IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen, kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden.
coating, stralen en refits. We hebben de passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan een keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder hand, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. We binnen weer op de Tjoekewaar. Het is die size van de IFKS 2024. Juster hien we net al te volle wien. Ik ben benieuwd hoe dat Juwet zit. Sjoerd, Mart, Sjoerd, welkom. We zullen het Juwet even nog eens omdoen. Mart, hoe komt het maar het waar? Nou, we kregen even maar Jan bellen, Jan Jonkman. De waarman van Omroep Friesland natuurlijk. Ja, die gaan dat het toch wel... tin is al, hè? Want ja, er is net heel volle wien. Zoals hij al zei, is er even een Rijnfront hier doorheen getrokken. En die slokt alle wien op. Er valt net heel veel Rijn. Zit vrij heeg, dus voordat het op groen is, dan verdampt het al. Maar ja, die neemt de wien al wel fut, helaas. Ja, dus misschien wil Krexendijers Juster dan? Of? Nou, hij hier alleen maar de wedstrijdleiding bellen. En ja, er komt wel wat wien. En ja, ze hopen eigenlijk wel om zo gauw mogelijk los te gaan met de C-klasse. En nou, we zeggen hier maar dan komt er ik wel een heel iets bietje, maar het houdt net door. Nee, en we zeggen inderdaad dat de C-klasse hier al wat on het invaren is. Hebben ze genoeg wien om nou te starten? Zou dit genoeg wezen? Nou, zoals we nou zeggen, komen ze net heel hut vooruit. Dus ja, ik zou zeggen, op dit moment net genoeg. En wat er dan nog bij komt, is dat hij ja, wel heel vol draait. Dus ja, hij skift het dan. En dan, ja, dan komt er uit alle hoeken. En dan is het voor de wedstrijdleiding wel heel moeilijk om er een goede baan in te lezen. Ja, daar ben ik nog net echt mooi waande. Als we nooit start, finish, skip, joggen, dan loopt het er al je nog wat stil, hè? Nee, ik denk dat ze gewoon wachten tot er een beetje een constant winstje is. En dan, dat ze dan snel gaan handelen. En dat we dan een baan en een start erin krijgen. Ja. Dus mogelijk misschien nog wel weer een uitstelstart. Ja, dat denk ik wel. Ja, we wachten het al. Sjoerd, we hebben juist er geen C-klasse hoorn. We beginnen al op die size. Hoeveel wedstrijden heeft de C-klasse nou zield uiteindelijk deze week?
Ja, we zitten op treien. Nou hebben we juist natuurlijk, we willen wel even starten, maar dat wie vrij gauw gebeurt, helaas. Wordt terecht trouwens een goede beslissing. Maar we zitten op treien, dus we hebben nog 3 dagen om 3 wedstrijden te zien. En we hebben minimaal nog eentje nodig. Maar ja, eigenlijk voor de leuk is het wel mooi als we er sowieso 4 hellen. Dat mensen die even een foutje maken in die 4 wedstrijden. En ik nog maar durf het klassement. Ja, dan kun je ze even in je oorloeken. En het is misschien ook wel eerlijker, omdat je zo vol mogelijk wedstrijden zult hebben. Dan heb je meer kansen om jezelf nog een beetje te herstellen. Of... Ja, zeker. Natuurlijk, het is net een mindere prestatie. Had je met minder wedstrijden kampioen worden. Zo is het net. Maar ik ben er altijd wel fan van om de reeks zo lang mogelijk te houden. Dus laten we hopen dat we nog 3 mooie wedstrijden krijgen. Het is goed vooral de wien die eigenlijk alle kanten opgiet. Dus ik al deze wien die er nou een beetje stiet op sommige plakken, dat zou misschien soms genoeg wezen. Maar ja, hij gaat eigenlijk helemaal om naar Rugsta. En dan wordt het wel heel lastig om er een baan in te lezen. Want naar Rugsta, dat budget? Dat er met de klok mij draait. Dus we gaan van het, hij is nou vrij noordelijk. Hij gaat een beetje meer naar het noordoosten. Ja. Ja, had je dan precies in de startprocedure zit en die wien gaat helemaal naar Rugs, dan is de wedstrijd ik al net met z'n eerlijk eigenlijk. Nee, want dan is misschien wel in één ruchtelijn naar de Boppenwiense tonnen daar zielen. Dat is wat je dan kan krijgen. Ja, nou, we wachten het al. We hopen natuurlijk wel dat we wel weer een wedstrijd zielen kunnen. Is het nog spannend in de C-klasse? Of is er nou die 3 wedstrijden wel al duidelijk in die het Boppen onsteert? En maakt ze de oren nog kans in deze dagen om het in te heljen? Het is Arne Heerskop die echt wel 4 op kop gaat. Maar dan jou ook even het woord aan Maat, die heeft het klassement bij de hand. Ja. Nou, ik ken nou de beden voor, maar dat maakt het niks uit. Ik ken hem een beetje wel. Nee, Arne Heerskamp die heeft inderdaad 3 eerste plakken. Daarachteraan zit de Lietse Lies met een tweede, een derde en een tweede plak. En mocht nou de wedstrijd van Joet er wel uitgaan en de Bimafjouwen wedstrijden en ja, dan als Arne Heerskamp dan 1 foutje maakt en de Lietse Lies maakt het die net, ja, dan kan het in één keer wel dat hij er voorbij gaat. Dus spannend is het zeker. Alleen maar eerste worden zei het niks. Alleen maar eerste worden zei het niks. Nee, zeker net. Het zou wel. Hoe bijzonder is het als hij dit volhoudt? Als er alleen nog maar eerste plakjes zielen zoeken in de hele week van de IFKS. Is dat ooit hebben gebeurd? Dat door ik zo net te zeggen. Maar dat zou natuurlijk heel erg knap wezen. Het is wel, hij wie van tevoren ik al een beetje bestempeld als titelkandidaat. En had je dat dan ik nog wie maatje en dan ik tot nauta alleen nog maar mijn eerste plakken. Ja, dat is toch wel heel erg knap. Ja, precies. Maar we hebben Jochem Tadema er dus best wel vlak achterom. Die hebben op het vinkertouw. Ja, precies. Dus er is nog niet duidelijk. We hebben nog een paar dagen te gaan. Dadelijk dus de C-klasse. Wat wist je nog meer naar uitjoert? Nou, waar wij dan nog wel een beetje naar uitzoeken, dat is ik wel de B en de Lietse A. Daar zit ik nog wel vrij dicht op mijn koor. En ja, ik daar 1 foutje maatje en dan kan het klassement zomaar hoe de kop gaan. Ja, want bijvoorbeeld de B-klasse, hoe spannend is het daar, Boppe? Nou, daar is het wel dat de Luc Elzinga, maar de Ut en Thuis en Bart Westerhof, maar de jonge Jan, die rennen er wel een beetje uit. Maar daarachter voor het tweede plakje, daar is het nog wel spannend. Er staat nou op dit moment de verwisseling van Bas Krom. Maar die wordt op de hielen zitten. Dus daar verwachten we nog wel. Daar is nog spannend. En in de Lietse A dus ik, zei dus? Ja, want we zeggen natuurlijk Juster woon Sander Meter, maar de vriendschap. En de dag ervoor wie Diana Visser met het scootje van Gautam. En die werden dan Juster, ik werd tweede, volgens mij. En dan hielden die wat een mindere start van dit kampioenschap. Maar dan komen die er toch wel bij in één keer. Ja, en deze week een soort verschillende eerste dag-winners, hè? Ja, daar hebben we voor mij iedere dag een orenwinnaar aan. Dus dat is hartstikke mooi. Ja, en dan de Grutte A nog. Ja, dan hebben we de Grutte A nog. Dan jou ik nou weer even het woord aan Sjoerd. Ja. Ja, daar is het eigenlijk lieke spannend. Want de Sterke Jerken en Dwarpje Esther Marstin volgens mij liek in het aantal punten, dacht ik. Zo, nou we kunnen er even bij pakken, hè? Dan, beide op nog een punt. Wauw. Dus, en de nummer 3 die staat er 10 punten achter. Dat is natuurlijk wel, dat is Markham. Die heeft als minste wedstrijd een halve. Dus als ze die oude loeken, dan ben ze direct weer helemaal bij. Maar daar is toch, ondanks dat het soms misschien in de wedstrijden, dat ze net direct het duel met elkaar in, is het in de strijd op het kampioenschap echt wel heel spannend. Heel spannend, ja. Want wat gebeurt er als er 2 scootjes dezelfde aantal punten hebben? Waar wordt er dan kampioen? Nou, het is
dan zie je eerst nou, wie de meeste eerste plakken heeft, wie de meeste tweede plakken heeft, wie de meeste derde plakken heeft. Nou ja, vaak is er dan wel uitsluitsel over wie bovenaan eindigt. Mocht dat ook al gelijk wezen, dan zie je naar het laatste resultaat. Wie het als laatste het beste resultaat het zult. Oké, nou, we zullen zien dat het saf hier komt, maar eerst nog maar even... meestal net. Zielen? Nee, meestal net, hè? Nee. Nou, dan zullen we het zien. Dan krijgen we Juwet dus hopelijk alle klassen weer gewoon op volgorde. Alweer wel prachtig mooi om te zien, juster, hè? Mooi de Grutte A en de Lietse A tegelijk. Alweer die finish voor de Lietse A wel heel sneu. Ja, dat wij zien niet maar nou ja, tenen krommend ontdekken maar te zien, want ja, dan luisteren en de zus die finish lezen en de wien is op, dus de komst er gewoon nooit meer en uiteindelijk, nou ja, het heeft volgens mij wel een yellow deur. Dus dat is. En toen kwamen we wien. Toen kwamen we in één keer weer wat wien, ja. Ja. Hoe zit u dan aan boord? Heeft u dat ze ooit zelf mooi maken? Nou, ik weet toevallig dat Maart dat een keer op een veen op het mij maken, dus misschien kan die er wat over vertellen. Ja, Maart, vertel. Nou, heel kwad even dan. Nee, dat is, ja, dat word je net. Dat word je net. We hadden toen met Lauwert, wij toen op een veenhoop. We hadden toen bij me volgens mij startnummer 1 die verleden we even aan Lemmer. Toen ben we weer Lemmer weer voorbij skarreld. Toen leiden we, nou ik denk een 500-600 meter leiden we eruit op waar naar de finish staan. Ja, en toen voel bij ons de wien in één keer helemaal fut. En dan, ja, we varen voor de wien. Ja, dan komt de wien van achter. Dus de skippen die achter je lezen, die krijgen hem als eerst. En die gaan dan vaak wel lieke hut als de wien. Ja, toen werden we toch iedereen voorbij gegaan en ben we uiteindelijk vierde worden. Dus dat wie wel... nou, kennen wel even zwaar. Oh. Sjoerd ging er onder andere voorbij, maar ja, dat wie wel heel spietig. Maar dan best wel heel zoer. Ja, dan probeer je alles en je ging gijpen en je doet dit en je doet dat. En ja, dan wil het net. Nee. Dan, ja, zeer frustrerend. Gisteren neer ontwaan, met gewoon stilzitten bleven, rustig bleven, maar ja, het gebeurt, alles gaat door die voorbij. Ja, want dan heb je natuurlijk ook nog een goed startnummer en dan komen de oren eraan en die hoeven dan een minder 4 en dan, dan ben je de Pisa. Helaas. Ja, gauw voor je te successen, maar du wist het nog heel goed. Ja, ik weet het nog heel goed, maar ik ben wel een beetje 14 jaar. Ja, oké, goed zo. Mooi. Nou, we wachten het al. Ik ben benieuwd of we gewoon starten kunnen. Dat zou hartstikke mooi wezen vanzelfs. Jim de Koopmans, skipper van de deviatie, die is er ook om mooi te zien. En dadelijk jaren van hem, hoe het met hem gaat en wat hij van de C-klasse vond. Nou, ik hoop dat we er alle jaren van genieten kunnen. Er komt weer wat wien. En ik hoop dat het steen bloot. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Ja, goeiemorgen. Alle vanuit uw commentaarpositie hier op Slettermar. Ik ben het Mart en Sjoerd weer, maar het commentaar van de C-klasse. We zitten een kwartier voor de start ongeveer, ietsje minder. Tolve minuten, half heel om precies te wezen. Ik begin maar 4 van Jan beginnen we met het 10 minuten schot. En dan gaan we zien of de organisatie dadelijks beziekt om de starter op 10 uur te knallen. Of dat ze toch zeggen van wij verwachten dat er aan zo'n wat een stabielere wien komt en daar willen we even op wachten. Ja, wils wil ik zeggen dat de wien hier heel plaatselijk is. Bij de scootjesvaren zien we nou wat meer rimpeling op het wetter. Maar ja, voor de rest van de mar die liep het vrij vlak. En dan is het op dit moment wat u betreft nog net een wedstrijd waardige
wien. Nee, het is hier inderdaad op de achtergrond, zullen we die wien wel wat lezen. Maar echt dichtbij ben ze nog net. Hier is de klassementsleider. De Engelsman. Ja, wat we krijgen ik al zeiden, van die had nou 3 keer een eerste plakje zield. Maar de Lietse Lies van Jochem Tadema, die stiet er maar vlak achter. Want 1 keer een slecht resultaat en ze hel hem in. Ja, en ik denk dat er... we zult nooit weten, maar ik denk dat de Juster net het eerste plakje hellen. Want Willem Kramer die hier echt wel een gatje, maar die lichte omstandigheden is het echt nog wat dreger om er voorbij te komen. Ja, want die nam we kregen even net in uw verslag, of uw praatje voorop. Maar, en dan krijgen we hier toch de vlag erin voor het 10 minuten shirt. Ja, nou is dat wel wat een standaardprocedure dat ze die sowieso op die erin zitten. Dat zit net automatisch dat we nou al echt de procedure van de 4 vinger inhazen. Maar het liep er inderdaad toch op dat ze het wel proberen wollen. En dat zult direct maar te krijgen, hè, dat, ja, omdat de voorspellingen van de rest van de dag ook net geweldig binnen. En ze staan toch, ik onder een, nou ja, ik wil het net druk nemen, maar de organisatie is wel gebrand om voor alle klassen er een wedstrijd in te zitten. En daarom zullen ze geen minuut verspillen willen deze dag. We net kreeg nog even naar de Ebenhezer, maar die ziet er ook wel kwad op nog, Sjoerd. Hè? Want die, nou ja, als die juist er een eerste plakje hier pakt, dan hier die ik dichtbij zitten. Ja, die zit er een 4 punten achter. Ja, dat klopt helemaal. Hier in het midden van de beeld Sjoerd startskip. De scootjes die zullen daar dichtbij in de buurt bloeien. Mocht er starten worden, dan is er net al te 4 fut. Want met deze mindere wien wil je er net te 4 van de startlijn houden. Al luidt hij er nou nog net in. We kunnen weer bakbord om. Als je onder de vlaren, volgens mij zie ik de rugs in beeld krijg de onderkant van een wietcilinder heen en weg in. Dus dat soepetje dat we toch weer de Olympische driehoeksbaan krijgen. Toch zeggen ze dat het nervus just en wel wat beter liep het mooi de wien op dit moment. Ja, want toen wie er helemaal niks. En toen wie het volgens mij zei dat nou de eerste trui wie om de tonnen heen, maar nou, toen had het toch ik moet 10 minuten durven voordat de nummer 4 erbij weer. Ja, zeker. Ja, dan kun je net spreken over een eerlijke wedstrijd. Dus we hier even op de track and trace juggen. Als je hier de ton ik nog lezen, die worden nou hing je achter de bootjes en weer uitline. Ja, dus in het wedstrijdveld. Boeien die laat de plak, boeit 2 die hingen toch achter de rubberboot. Die zullen daar boven in beeld vrij het verspringen van plak naar plak. Ja, was dat juist al even zei, dus de shoot. Als boeien er eerst maar in luidt, dan kan je in ieder geval starten. Ja, dan weten de skippers in ieder geval wet op mikken mutten. Ja, want zolang had je nog net in het rak zitten of nou ja, naar de tonnen mutten, wij en de tammutten, dan moet je die nog verslepen, hè? Ja, ja. Ja, dan had je een goede wedstrijdorganisatie hebben wat we hier hebben bij de IFK's, dan ben je er constant mee bezig en dan ben je constant stand-by bij die boeien om echt tot het laatste moment de opties te benutten om zo'n boeien er op de beste manier in te hebben. En nou liep het krek alsof vaart het startskip, maar het is net het startskip wat ontvaren is, maar wij binnen mijn cameraskip ik onderwijs naar de bovenste tonnen. We willen natuurlijk alles zo goed mogelijk uitzenden hier, hè? Je ziet het startskip in beeld inderdaad, maar links daarvan een heel liet reertonsje en daar links van de starttonnen. En het reertonsje is bedoeld als indringboei, daar moet je onderlangs en dan daar moet je net tussen terug tussen het startskip en het lietse tonsje. Nee, het is eigenlijk een beetje een bescherming voor het startskip, hè? Dat mensen net te deunen op het startskip richting de lijn komen.
weet toevallig dat ze het stadsskip van het winter weer helemaal van boven tot onder op de verf zetten. Dus zo zonde wijze had een paar te gretige skippers daar verdwempe krassen in varen. Ja, want vroeger wie dan ik nog wel eens een grapje dat je even de vlaggen van het startskip uitpakten. We hebben de twee gebroeders. Het lijkt erop daarvoor op het skipje die man maar de vlag in de hand kleerst in. Die zal maar een seconde als 20 die vlag er omheen loeken. De schutters die het kleren met het geweer. En dan lijkt het erop dat we je straks de 4 minuten krijgen. Ja. Nou, ik duidelijk in beeld de cilinder maar nummer 2. De Olympische baan. Er wordt online met het geweer. En op de seconde nauwkeurig op uw atoomklok niet de 4 minuten erin. Dan zullen we hier ook wel dat de scootjes wat meer gang hebben, hè? Ja. En ik dit vertekent, hè, omdat wij met het skip ontvaren binnen. Liep het erop alsof ik in die skippen dus minder hut, omdat we dezelfde kant uit varen. Maar ze komen wel degelijk vooruit. Ja, zeker. Het is een toch een mooi windje. Als je de rimpeling nou ik wat meer hoe de mar hinnen. Het vult wat meer, hè, in plaats van wat we een kwartiertje nog zeggen. Ja, dan is het zaak dat we straks in één keer fut binnen voordat de wien echt begint te skiften. Hier hebben we de Dokkumers rugs in beeld, de Ebenhezer. En dat witte scootje is de Vrije Vogel, die steen ik achter elkaar in het klassement. Ja, de nummers 3 en 4 hebben we het dan over. Daar komen de i-vlagen. Dus we starten weer met de puntenomregel. Juist bij de A-klasse hebben we natuurlijk gezien dat er 4 skippen te betierd werden. En op een gegeven moment kregen wij ergens de vraag van wanneer is het nou een individuele valse start en wanneer is het nou een algehele valse start. Nou, op het moment dat de wedstrijdleider en de meesten op het contra-startskip net meer schenken wie er te betierd binnen, dan is het algeheel. Maar juist dan konden ze dus die fjouwen die te betierd werden, konden ze prima uit herkennen. Dus daarom is het een individuele valse start en net een algehele valse start. Mocht het zo wezen dat er Sergio Hinnel is en daarvan kunnen ze de maar fjouwen identificeren, ja, dan wordt het een algehele valse start. Maar zolang dat ze de scootjes kunnen identificeren wie er te betierd is, zal het altijd een individuele terughoek wezen. Hier hebben we de takkomst van Sander Meter. Juist er op een mooi derde platje dacht ik toen ze de wedstrijd eruit zitten. Ja, mooie stuurbordstart. Stuurbordstart. Nou, hier de stoot krijg ik even hoe die individuele valse start, maar zouden ze stiekem een beetje marchen op onze droombeelden. Op het startskip, want dan kan je toch wel mooi zien wie er betiert binnen. Ja, ik denk net dat ze dat durven. Dat is, ondanks dat het zeer mooie beeld binnen, zien wij nooit helemaal rug op een lijn. Wat ze op het startskip wel zorgen. Dus dan, ondanks dat het prachtige beelden binnen en liedje, zie je het nooit zo goed als dat je rug op een lijn staat. Dus we zorgen dat het nog een liedje of iets meer dan 2 minuten is tot aan de start. Dan binnen scootjes nou druk bezig om positie te zieken. Hier hebben ze het geheel wien langs de lijn aan het zien. Ja, als je de reden startboei, dat is de pin-end, zoals we dat nemen, de linker startboei. Dus dit is de linkerkant van de lijn. Ja, deze luidt het vierstouw van het startskip. Dan is het de Breibek die daar toch een beetje opsluiten door de 3 haringen. Omdat ze daaronder zitten, kunnen ze nooit vrij op het moment indraaien richting de lijn. Dus we zorgen dat Dokkum al op bak wordt luid en ik de Lietse Lies. Ja, en dan hebben we nog een iets minder dan een minuut. En dan ben ik benijd wat de 3 haringen en de Breibek dwangen. Die zetten toch wel een eindje van de line ouw. En dan zeggen we dat de Lietse Lies wel aardig rond onder zich heeft. En dat die straks wel rond de het om gang te maken. Het lijkt erop dat er niemand onder de Lietse Lies draait. Dat wie hier minuut. Dus dan
dan kennen we als een Shen hoe de Lietselies daar bij die pinnen en het waai kon. Eventueel maar gang. Arne Heerskop die zit je wat minder. Die heeft toch een skip onder hem en een skip boven hem. Binnen de snitsers, maar de Lonneke die onder hem draaien. Al shit hij daar wel een beetje gevaarlijker van richting de lijn. Het is nog 30 seconden. De Ierts wel van Simon Wilson van der Velde. Die zit erboven. En wie komt daar tussen terug? De Gerrit Iensen maar een bultgang. En dan is het denk ik binnen de Hielpers, maar de Singelier hier als bovenste. Maar die bim betiertje, maar gong. Als het nog een 15 seconden is. En hoe komt het maar Jochem Tadema bij de pin-end? Misschien kennen we daar ook een shot van krijgen. Ik weet niet of dat er is. Van de beneden onderste startboei. Kijk, mooi hoe de line Shen. Ja, prachtig. Musty Shen op het schot. Sturen mooi omheen. Ja, dit is een goede start van de Lietselies. Ja, want die was zelfs wel correct als uit. Die hier een bult rond onder hen. Dus die konden mooi maar gang hoe die startline heen. Liggen nou eigenlijk al ten opzichte van de Ebenezer een skipslengte voor. En het is toch de wien die echt een beetje van links liekt. Dus dan zit Arne Heerskop daar bovenin toch net helemaal lekker. Het vol vrij de rondte, dat is Wolsa. Ja, hij likt je nou ook al een beetje afstand te maken van de Ierts wel. Ja, komt totdat wat we krijgen zijn dat hij die rondte onder hem heeft. Maar voorlopig is het de Lietselies maar de beste positie eronderin. Zwarte Wief, die klappert wat maar de vak. Die heeft een beeldlijst van het Breibek die boven hem leidt. Ja, dan is de Breibek toch nog wel aardig uit die stad komen, ik zeggen. Ja, want zij moesten, ze leiden op eurominuten, leiden zijn natuurlijk nog hoe stuurboord. Dus zij moesten nog een plakje vinden op de startline. Ja, onder de 3 haringen, lang ze wat op slot eigenlijk. Ik nog. Dus je heel mooi dat het de Lietselies is die daar mooi onder het groep vet groept. En dan ben we toch van start. Dan ben we toch van start bij een minimaal winstje, maar het kan kennen. En dat je we de vrije vogel hier van. Had hij een straf kregen van de umpire. We hebben net een individuele valse station, dus dat kan het net wezen. Geen toeter of niks yet, dus dan... En dan zijn dit kostbare meters voor de nummer 4 of het klassement. Dan zullen ze een straf krijgen van de umpire. Kan haast net missen. Ja, hier hebben we het mooi in beeld. Dit binnen beelden weer van oude skip. Maar het Friese ochtendgloren op de achtergrond. Ja, dan binnen dit toch wel de beelden die je graag zien willen. De wit zielt en het is prachtig mooi waar. Het is prachtig mooi waar. En volgens mij is het de Lietselies die daar nou oestar giet en dan mutsen de voordeel kennen. Dat kan het missen. En hoe vier gaan ze dan voor Arne Heerskop deel? Dat is even de vraag. De takkomst die loopt een stukje hoger dan de Ebenezer. Dus die zal geen last van de man. Hè? En dan hebben we het wel licht waar. En die dingen just er ook wel aardig met het lichte waar. Dus ik even naar skeren hoe die straks uitkomen. Echt wel de Lietselies die hier een flinke slag slaat, hè? Ja, we zeggen, kreeg ik al even in de track and trace, zeggen we dat al even, dat alle scootjes die op bakboord lezen wel aardig dezelfde koers hebben. Ja, de wien die wordt linkser en linkser ligt het, dus dat betekent dat de Lietselies alleen nog maar meer voordeel helpt uit deze slag. Want Musty Shen, we zien hier links in beeld Arne Heerskop, wat een afstand creëert hij al tot zijn directe concurrent het klassement. Ja, en dan als ze dat straks bij de eerste tonnen vol kunnen houden, dan maakt ze het klassement in één keer weer spannend. Hier hebben we al een Heerskop. Maar op de achtergrond dus de Lietselies. Als je in het groepje van de Engelsman, de Takkoms, de Breibek en de 2 gebroeders, die horen elkaar toch wat beter daar. De Ebenezer die wordt stag is gang en ik die zag voor het clubje deel gaan.
Zou die ik voor de Engelsman er ook in? Is misschien nog even Sjen, maar... Lijkt het erop dat de Engelsman zit ik de draai in, denk ik. Volgens mij is de Engelsman ook Maigong. En als je weer treinscootjes mooi in lijn lezen. Hier zien we de Engelsman links in beeld die Maigong is. Ik die binnen draait. Ja, en dat is net onverstandig geweest, hè, dat ze mij eruit binnen. Had ze ervoor gekozen hier om het bakboord verder te zielen tot de leelijn, dan kom je in, ja, wij nemen je dat altijd de buitenbocht. En dan ben je eigenlijk wat overleverd om de wiensat er komt. Terwijl nou positioneren zij zich samen met Lietse Lies en de Ster Dokkum wat meer in het midden van het veld. Mocht de wien dan in één keer naar rust staat draaien, dan hebben ze altijd nog de keuze om hoe start te gaan. En die hebben de mensen die op een leelijn zitten, dan heb meer. Ja, hier hebben we de hielpers. Die was ook rechtshouders die hier de heelste start. En daar met het zwarte 4 achter de L, stuurboord. Achter in beeldje heb ik de Lonneke. Die met ik achter de rest van het velddeel. Ja, dan ligt het van uw opzicht. We hebben ze hier even net in beeld, maar dat de Lietse Lies fut is. En misschien zeg ik dat de Ebenezer hier een stukje heger luidt dan de Engelsman. Ja, maar ik denk wel dat dat de eerste trui bij de bovenste boei wezen zullen. De Ebenezer. De Engelsman, de Ebenezer en de Lietse Lies. Omgekeerd chronologisch in deze volgorde. Ja, dan lijkt het er toch... En zou Jochem Tadema dan eindelijk revanche nemen? Ja, die hier nog een appeltje te skillen, maar de Engelsman. Nou ja, ja, dat klopt. Maar ik zie het voornamelijk hoe zijn eerste plak. Dat is natuurlijk een beetje wee van de Rema als debuterend skipper. En dat je er dan zat dichtbij bent geweest en het slag het krijgt net, ja, dan ben je alleen maar meer motiveerd om het slagje te letten. Maar dit is natuurlijk nog maar het eerste cruiserek. Maar als je fut eerste lezen, dan doe je een hele goede set. Dus hier zeggen de takomst en de Iertswel. Ben ik even benijd hoe de Engelsman leidt ten opzichte van de Ster Dokkum. Kan die nog een bedreiging vormen ten opzichte van de Ster Dokkum richting de eerste boei? Dat we dit zou sjurren, dan zal dat wat mooi vallen. De eerste ton in beeld en dan zet de Lietse Lies de draai in en dan zal die als eerste om de eerste ton gaan. En dan hij zei vanuit het leegste skip in zei. Ja. En dan zielen zij hier een eerste plakje. In beeld zien we de Engelsman en daarboven zal de Ebenezer nog lezen. Zien we hier in beeld. Ja, die komt. Die ligt dan toch nog vrij dichtbij, hè, de Lietse Lies. Ja, die heeft toch iets later de draai zetten. Die ben iets langer teruggang. Ja, misschien dat we wat gunstiger aan. En dan
Zitten de nummers 1 en 2 dicht op elkaar? Het verliezen is in ieder geval onderwijs naar de hele Wiesentonnen. Dat zijn Gijptonnen worden. Ja. Hier hebben we de Ebenhezer en Willem Kramer op een tweede plak. Hein Bind achterop. Mooi stuk hoe ze in de Louter Krant trouwens van de weekend. En nou ja, los van dat ze het prachtig mooi vinden om als hij en zoon samen met elkaar te varen, ben ze altijd dik tevreden door de resultaten. En nou ja, dat is ook wel terecht, denk ik. Ja, ze staan op dit moment op een derde plak in het kampioenschap. En ja, dan doe je het toch wel gewoon goed in een sterke klasse die de C-klasse dit hier is. En het is hier toch weer de takkomst van Sander Meter die hem ook weer meldt vlak bij het podium. Werd er juist er op een derde plak bij de eerste boeikamer. Misschien hem nou op de vierde plak. Die heeft de smaak wat te pakken. De Breibek op 4. En dan lijkt hem die net een al te goede start te hebben, maar dat heeft ze knap. die ziet hem toch knap naar voren. Knap oplost. Ja, je ziet toch een verschil zien in de grutte van de tuur, Sjoerd. Ja, ja, zeker. De takkomst is natuurlijk een liedskipke. En met lieds bedoelen we net per se lengte, maar vooral ook breedte en zie ik mooi hè, dat de Breibek echt een vollere kop heeft. Is ik wat platter, het skip. En dan noteren we daar op nummer 6 Sybren Gossen van der Velde, maar die eerst wel. Die had ik al 3 keer een 6 in het klassement. Ja. En ik zeer van een week ergens een interview met hem dat top size een beetje de doelstelling wie. Dus onthoud daar is er aardig op dreef. En dan komt er achteraan de 2 gebroeders van Jan Overwiek. Volgend door Johan van As met Zwarte Wief. Ja, dan zien we toch wel dat de meeste skippen nou straks hoe bak wordt op de ton komen. We zien hier alleen nog de Alen nog in beeld, hier in het midden van de beeld. Die komt nog een stuurboord. Ja, en de Singelier, helemaal die is hard bij de boei. Die vat ik nou een stuurboord. Dus ik ken die voor de 3 Haringendel. Die zetten nou de draai in. Het lijkt het al op dat ze daar verdeel komen. En dan noteren we die op plak nummer Jochen. Nou, hier van de weekend de hele tijd de strijd om het Hilper-kampioenschap. Maar hier lig je nou wel een beetje bij hun Dit is de Singelier goede zaak. stadsgenoten waait erin. Hier hebben we de 3 Haringen op nummer 10. Thomas de Boer. Hier week weer de Zwidderman laat je aan de lijkant. Zo weinig mogelijk gewicht aan de bovenkant van het skip. Stap nou rustig als je zwet zit aan. Maar... En dan hebben we nog net dus nummer 4 uit het klassement, Sjoen. Nee, de Vrije Vogel, maar die moesten een strafrondje maken, zoals wij al zeggen. Ja. Dan hebben we hier de Alen in beeld. Die komen daar op stuur wat aan. We zullen de bak wat skippen even net. Maar mocht je er alles goed gaan, dan noteren we
Hun op plakje nummer 11. En volgens mij... Syracuse radiocommentator daar weer op het achterdek staan. Die man is ook wel makkelijk te herkennen natuurlijk. En dan hebben we derde vrije vogel. Nou, door ik natuurlijk na het debakel, dus persoonsverwisseling met Allard Beverling en Jorge net meer maar stel en sprong te beweren dat het hem echt wie. Nee, we zullen straks even iets beter zien. Hier hebben we de vrije vogel. Plakje nummer 12. Bij de eerste ton. Zag we daar de Lonneke aankomen. Die zal op plak nummer 13 lezen. En dan binnen de voorste haast bij de Gijptonnen. Ja. Je ziet het mooi. Heel in de volgorde in dit raakt net zo volle verhoren wezen. Nee, heel wie naar in de skip hem haast al een lieke hut, hè? Ja, ja, en voordat je dan echt hoe zo'n skip, mocht je wel wat sneller rennen voordat je echt hoe zo'n skip heen rennen, dat is hartstikke wel. Dit is toch wel even een boeiend duelje, maar de Ebenezer en de Staddokker, want gaan ze toch beziekje om er heen te komen. Ja, ze kennen natuurlijk ook onderdeel gaan, want als ze dan gijpen moeten bij de tonnen, dan is het binst. Ja, en ik denk Arne Heerskop en Jorge een beetje inschattend, zal dat het plan wezen. Hier hebben we de Lonneke als nummer 13 en daarachteraan kwam de Tajefte op nummer 14. Hier zien we dat de skip hem is het wel eens hier ik naast elkaar. Dan hebben we toch ik nog even. Ja, ze hebben al gijpt natuurlijk. Ja, maar ze doen de loerte erin, maar de wimpel ligt er vrij heel op te staan. Nou kennen wij boei nummer 3 net zien. Nee, nee. En ik denk inderdaad, misschien kunnen we even wat naar dit duel daar, want het zal inderdaad de Engelsman wezen die hem hier tussen frommeld heeft. Is het even zien inderdaad dat ze ertussen liggen, maar... Ik denk het haast wel. Zie je wat Willem Kramer nou dwanken en is een iets rommere bochtmootje. Hij giet wat te snel, denk ik. Zie je, want het is nou de Engelsman die nog steeds hoe bak wordt luid. Hè? Dus mocht Orne Heerskop doet het net, maar mocht er beslissen om trot te varen, dan laat hij op bakboord en de Ebenezer op stuurboord. Dan is dit toch een knappe actie. En giet de Engelsman je de Ebenezer voorbij. Dan hebben we hier uw eerste verschoning. Maar ik deze man zal net samen op, Jan. Nee. Je ziet we dat mooi gebeuren, hè? Dat de tak komt verdedigd goed, de binnenkant boei. Die oren die pakken wel een beetje meer hichten, zul ik wat meer druk en misschien wat meer gang oer hem heen. Maar zij zeggen van wij willen het binnenst wezen. Dus ik ging hier maar omheen, dan bloeien wij mooi leeg. Ja, dan zul je wel wat meters om, wel maar iets meer gang. Dan lijkt het hier ik wel wat stiller op de Martenburn. Qua wien. Ja, ja. Aan de rechterkant lijkt het wel wat meer baantjes te staan, maar ja, daar hebben wij nog, want we zitten nou aan de linkerkant van de baan. Ja, we zien de scootjes steeds heger in shoot, hè? Steeds verder bij de tonnen aan. Ja. Ja, en hè, wat de reden daarachter kenwijze is dat ze teken van Sander Meter die draait zo strak om die tonnen
Wij proberen maar niets rommere bochten dan naar de boei weer boven hem uit te snijden. Dat is denk ik krijg wat ik gerut omdat het wan. Dus ik zou dat soort dingen beter werken op het moment dat de skip een beetje meer gong. Hè? Want dan draaien ze sowieso, dan binnen de draaien langer. Maar omdat ze nou zo weinig snelheid hebben, en ze vrij gemakkelijk zonder meters vooruit te mogen toch omheen sturen. Jochem Tadema met de Lietselie, die de loerte er weer uithellen. Dus dan vinden ze de wien toch een beetje te heel of te valk. En broeken ze nou een lietshouten boomke om de fok in een mooi profiel te drukken. Hier hebben we de breibek. Die live 4 en die bloed op 4. Draait nou om de tonnen heen. Hè? En dan gooi je Erik de iets wel natuurlijk naar de andere kant. Ja, en wat het zwarte wiefje doet, vind ik altijd vrij gevaarlijk. Want hij komt nou toch een behoorlijk aan onder Sieber van de Gossen van de Veld uit. Ja, en als Top en Twel nou denkt van, hé, wacht eens even. Jim zit er daar klem, wij sturen er mooi tussen. Maar het is Johan van As die nou goed even wat del stuurt, zodat er azen wat omheen sturen kan. Maar je moet constant opletten dat je jezelf net in een positie klem vaart. Dat je net verdedigen kan ten opzichte van een oor. Want je bent toch de top en 12ste die nou wel degelijk ertussen gaat sturen. Het zwarte wief houdt behoorlijk leeg aan. Ja, want er is nou wel een heel groot gat tussen haar en de tonnen. Zij zal er straks inderdaad weer iets meer omheen komen om iets gang te creëren. Zit hier een heel iets kotje tussen de nummers 1 en de 8. En ja, die skippen daarachter die liggen al wel vrij dicht op elkaar. Die zullen je straks al in lijn onder tonnen komen. En dan zal dus leider van de wedstrijd haast weer bij de onderste boei wezen. Hier zullen we de nummers 2 en 3. Hoe 4 zit de Lietselies daar nog voor? Ja, hier hebben ze in beeld en ze zijn inderdaad bij de tonnen. We hebben de scoorten weer aanlutsen. Alles weer even op zijn plak zet en dan zijn weer het kruisrek in. Just de man voorop ik wiezen, dichter naar de tonnen, dichter naar de tonnen. Je wil je gelijk zo vol mogelijk hichten pakken. En het is toch de vrije vogel die hem weer bij de halen aan de binnenkant tussen het rotten. Dus die winnen hier in potentie weer even een plak. Dan hebben we hier de 3 haringen op Jochen. Die ben dan de single hier voorbij scoot. Die luiden krijgt Jochen bij de bopperste tonnen. En zat je nou net zien. Dan noteren we inderdaad de vrije vogel op nummer 11. Dan heeft die de alen pakt.
Zullen we de Engelsman die ik om de tonnen geert? Ja, dat gat is minimaal naar de dokker maar staan. Nou hebben we de hele week gezien dat de Ebenhezer net helemaal de hicht erin kan, hè? Nee, dus dan zou een logische reactie wezen dat die futten dadelijk naar de wing in. Dat zou ik wel zeggen. Of ze moeten een dusdanige betere ronding hebben als een heerskop dat ze denken we hadden er wat boven. Maar We bezieken het, maar ze hebben volgens mij op zich ook nog een gatje naar de nummer 4, de takkomst. ja, dan zie je ik dat de Lonneke, die zal ik voorbij gaan aan de Alen. Ja, ik vind toch dat ze al die een vrij lege onhoren futten dadelijk naar die boei. Het is inderdaad, maar als je nou op je trek en trace dat het de Ebena Ezer is die inderdaad dadelijk tot de wingom is. Dus ik denk dat ze mij luisteren hier aan boord. Hebben wij er misschien toch nog een heel iets beetje kijk op? Yes, je het boven in beeld hè. Maar de witte tuur en de Engelsman die hoe stuurboord de Lietse Lies achterna gaat en krijg rust van de Ebena Ezer die de slag op bakboord maakt. En dan zitten de eerste trein weer in het cruiserak. Hier hebben we het Waldwief. Maar Willem Posma. Helaas op een laatste plakje. Of zullen we daar nog... Nee, ik zie een laatste plak, maar zij ben de Gerrit Inse voorbij ging. Zij luidt een krek op een laatste plak. En waar is dat dan gebeurd? Nog in het cruiserak? Bij het cruiserak noteren we ze nog op nummer 15. Of, nee, sorry, bij de, ja, daar noteren we ze nog op nummer 15. Dus dat is dan gebeurd in het hele Wieserak. En het is het Zwarte Wief die hier ik 2 plakken naar voren tascoot, want die zit krek onder de breibek. Dus die zal size daar rondkomen, dan is er Johan van As de Iertswel en de 2 broeders voorbij. Dat zal dan toch bij die guyboei wat zich ontvouwd hebben. Je net de takkomst, de Ton Charon, maar die zal op jou wel eens. En dan hier de breibek op nummer 4. Ja, de takkomst hier er al voorbij. En dan Johan van As met het Zwarte Wief, die gaat dan naar size. En zo pakt hij bij iedere ton een plakje. Dus hebben ze eigenlijk ook de hele week al dan. Hè? Komt in het eerste cruiserak net altijd helemaal uit de verf, maar ze karrelen toch elke wedstrijd naar voren. Ja, dan zie je dat dit gewoon een goed skip is. En natuurlijk een goede bemanning. Hier is een beeldje Willem Kramer met even naar Ezer. Die als eerste die slagen op bakboord maken. Hè? En dan zie je direct de Engelsman die inmiddels draait is naar bakboord. En wat het de Lietse Lies dan die? Die zien we daar. Die ben waarschijnlijk futtendaliks op het moment dat ze zeren dat Orne Heerske op de draaiing zetten en ze besluiten om uit te gaan. Het ligt er toch op dat zij daarboven een iets gunstiger windje hebben. Dus Ja, dat zie je terug omdat zij een beetje meer, een beetje heger varen. Hier hebben we de 2 gebroeders, Top en Twel. Zij gaan hier als 8 om de tonnen heen. Kijk, daar hebben we iemand voorop zitten van kom maar omheen, kom maar omheen.
scherp naar die tonnen toe. Ja, want dat kan een skipper soms moeilijk zijn, hè? Door alles wat er voor hem zit, het zwart. Ja, de skipper zit vaak ook nog aan de benedenkant. Dus dan heb je een hoop voor je. En misschien dat ze het goed ding hebben, want ze liggen hier een beetje hoger als de eerst wel. Die hielden misschien nog wat last van het zwarte wief die ik om het tonnen heen kwam. Hier hebben we de koploper, de Litselis. De reerde tonnen, dat is de starttonnen. Daar hoeven ze net omheen. Daar achter in beeld de skippen die nog goed stuurboord liggen en die zetten eerst eens een klap terug. Ja, de takkomst die giet dus net. Maar deze man mooi, maar die maakt die stuurboordslag nog wat langer. Ik denk haast net dat de Lietse Lisa's en de boeien in één keer onrennen kennen, maar die zal puur en alleen uit verdedigend oogpunt echt mooi eruit wezen. Het is nou wel de Breibeek die staat hier tegen, dus die maakt het de slag bewust minder lang als de takkomst. Lietse Lies wel wat heger te gaan, maar het lijkt er ook op dat Anne Heerskop om iets meer gang had. Ja. Stuart misschien bewust ik wat leger. Ja, het zoals Justrik al aan jouw terug is mede-commentators. Je wil maar dit waar net stilvallen. Je wil de gang erin houden. Dus we daar achter in beeld zeggen dat de single hier als het zien om de derde tonnen gaat. Volgend door de Vrije Vogel op nummer 11. Het is de takkomst die nou daarboven, helemaal linksboven in beeld, hoe startgong is. Is denk ik een meter als 100 verder troshield als de Lietse Lies. Dus hebben we de dokkers die hoe startgong binnen, maar die slag pakt dan nog net helemaal uit als wat ze betocht had, denk ik. Want die hebben wat meters verlengd hier ten opzichte van deze twee. Ja, ze krijgt toch aardig op de kont. Dan hebben we daar achter in beeld de Lonneke. Die gaat als nummer 12 eromheen. Volgend door de Aal op nummer 13. Dan is de Alen toch behoorlijk achteruit zakken. Ja, die starten op plakje nummer 11 en die liggen nou op tredje. Dan krijg ik wel een hele romme bocht daar. Oh, vrij leeg aan was, dan krijg ik ook al aan Jost. Dan zat de Thai efter daar als nummer 14 om de tonnen gaan. De Twaaldwief als nummer 15 en de Gerrit Iens op nummer 16. Hier de Lietse Lies. Kijk hier weer, ja, mooi alle bemanning aan de lijkkant, aan de lege kant van het skip. Alles ten behoeve van het gewicht. Dus ik tel er even 1, 2, 3, 4. Ja, misschien heb ik wel een paar bemanningsleden tussen, maar het ligt er waar. Want ik zou rap even tel. Het is toch weer de Engelsman die hier echt alles op alles zet om dicht bij de Lietse Lies in de buurt te komen.
Zullen we de Ebenhezer terug beeld komen? Ja, die liet je toch wel... Ja, die hebben beeldmeters van hier. Hier hebben ze. Ja, dan is het... zal dat wat mooi vallen, maar misschien dat er nummer 4 wat dicht in de buurt kan komen, maar daar lijkt het net op. Dat we dit shot zou schurren. En Arne Heerskop die krijthazen hoe de naar je boer, hoe zijn stuurbotskanten en wat rommelvlaagje, dan komt er wel heel dicht in de buurt bij Jochem Tadema. Dan laat hij nog wel hoe stuurboord, maar dan komt er inderdaad wel heel dichtbij. Jochem Tadema die zet nou de draai in. En Arne Heerskop ook, hartstikke gelijk. Heel stadig, je ziet je de vakkenist, de vakbakhoorn. Dat betekent dat je de vak naar de hege kant van het skip loeken, zodat de kop wat jeder naar beneden valt. Ja, dit is een soort van boegschroef. Een soort van boegschroef en dat is toch wel essentieel, maar dit ligt er waar. Je wil dus zo snel mogelijk weer aan de wiel lezen. Je moet hem ik net te lang aan de bak houden, want dan val je wat te vier terug. En we jaren daar al 2 schotten. Dus dan zullen ze de finish erin halen. En ondanks dat het een kwarte wedstrijd wordt dan, kan ik die keuze wel begrijpen. Want we hebben nog starten, maar in Pietje liep het er steeds wat uit te nemen. Maar dan wordt dit nog even een heel boeiend duel. We zullen de bovenboei, wat dus ik de finishboei is hier in beeld. Maar dan... Ja, dan wordt dat nog spannend. Wordt dat dan toch weer een deceptie voor Jochem Tadema 100 meter voor de finish? Of wordt het dan wel vast te houden? Hij zal hem nou zo 4 mogelijk trossielen, zodat er in één keer op bakboord erop aan kan. En dan laat de Ebenhezer krijgt wat onder Jochem Tadema. Die zal hem fut net voorbij gaan. Dit wordt nog wel even spannend, hè? En dan ben de man die nou krijgt en de vrouw die nou krijgt om de 100ste tonnen binnengang. En ik vind dat Arne Heerskop hem hier behoorlijk heeg gaat. Zult heeg onder wien. Maakt het meters goed ten opzichte van Jochem Tadema. Maar de druk is nou wel heel minimaal. Ja, ik denk verstandig besluit om hier de finish er al in te gooien. Zo Jochem Tadema slag op stuurboord wat langer tros zetten omdat er daar een wienveldje is, een shirt of. Als je hem hier in beeld. Dit is billen knijpen voor de man. Ja, dit wordt heel spannend en dan hoop je maar één ding en dat is dat je als eerste de win krijgt. Liek het er nou wat op alsof Arne Heerskop een beetje een chin draait, een vlaagje krijgt. Echt helemaal goed, Kevin de Chen. Ik denk dat de umpire ook wel weer paraat is. Die zult dit ook al leren ons kouwen. We zien nou Arne Heerskop die echt wel redelijk naar Del sturen met. Ja, we zien je dat de Lietse hier nou in één keer een stuk heger vaart als Arne Heerskop. Maar eigenlijk wil je nou als Lietse zijn dat die wien een beetje chin draait. Je wil wat een mindere vlaag hebben, zodat je hoe de oren boeg wanneer die straks draait in één keer, dat je hem dan in één keer heel goed hebt. Zie je ik ben een heel iets beetje op sturen. En ondanks dat het misschien net zo uitziet voor de meeste thuis, krijgen we hier toch wel een mooi stukje spektakel vlak voor de finish. Ja, want je zit nog wel wat spanning in de wedstrijd. Ja, ik heb het mooi zien. Ja, dan vertekent die beelden toch krijg een beetje, want dan
is het toch een heerskop die misschien net een hele minder vlaag heeft, maar misschien wel iets meer del stuurt en op gang de roer heen wil rennen. Zie je links in beeld de tonnenwezen naar Tamutten en daarnaast het finishcap. Ja, dus als de Lietse Lies hoe deze koers varen bloedt, dan moet er echt nog wel een stukje terug voordat er op een leelijn zit. En de tendens die we nou zien is dat elke meter die de via de tros hield, komt de Arne Heerskop een hele meter dichterbij. Op dit moment denk ik dat het een wolzij is dat Jochem Tadema, als de bakboord voluit, in ieder geval voor Delgiet of Arne Heerskop achter hem Delgiet en Littemut. Maar het ligt erop dat ze nou de draai zetten. Ja, Politie Lies. misschien het vakje klapperen inderdaad. Dan zullen zij nou naar bakboord draaien. Ja, dan is het even zien hoe ze straks bij elkaar uitkomen. Ja, dit kan Arne Heerskop ik nog wel eens wezen die je voorlangs karrelt. Ja, dat hing het er maar kerk van nou hoe de Lietse Lies nou dat windje oppakt en of net gang in het skip krijgt. Het is nou heel bepalend. Nou lijkt het. En dat gaat het dik. Heel langzaam te gaan, maar toch is het wel spannend. Ik denk dat we de umpire er al rugs in beeld voorzichtig dichterbij komen zien. Hier hebben we de Engelsman. Gaan we zo de Lietse Lies ook even in beeld krijgen, want hoe gaat dit komen? Hier hebben we ze beide in beeld. De Dokkemus op de achtergrond, die ken ik naar bakboord. En ik denk dat Arne Heerskop nou echt de draai in zet. Zou dat dan wezen omdat hij er net verdeel kan of omdat hij denkt dat hij de finish rennen kan? Ja, dat is wel even nieuwsgierig om te zien. En wat de Lietse Lies nou dwammen, die moeten gewoon vol gas vallen. Laat hem maar bovenop Arne Heerskop vallen. Ik zou zeggen, als je hem nog net helje kennen, zou ik nog net draaien met deze win. Het is gretig, maar als ik Jochem Tadema hier wist, hier ik nou vol gas naar beneden stuurt. Gangmaatje en Arne Heerskop opsluiten. Win niet de zeil pakken. En zien dat je er doorheen skarrel je. Hij komt wel steeds dichterbij, maar het gevaar is als Arne Heerskop nou eens nog vol een gangje krijgt, dat Jochem Tadema weer in zijn smarige win komt. Maar dit is wel weer het duel waar we op hoopten van tevoren. Ja, we zeggen nou dat er net meer heel veel verskoot. Dus de Engelsman krijgt weer wat gang. Wiezen achterop. Ik wil maar een stokje. Dit is een schaal, hè, wat Arne Heerskop hier dient heeft. Net of die de finish in één keer helpt. Ja, dan wordt het nog wel spannend. Ja, want we zien hier langzaam maar zeker het kopje van de Lietse Lies Verschini. Achter de Engelsman wel. Komt steeds wat meer in beeld, dus dat betekent dat ze iets meer gang hè. Dit betekent nog wel wat, hè? Dit wordt heel spannend op een finish. De Lietse Lies die iets meer rond heeft, die kan hem iets meer delen, Jan. Dus die kan wat meer gang creëren. Dit kan Arne Heerskop nog wel pakken, hè? Ja, had zij hij nou ook wel een stukje hoor, dus dan... Hij kan nog wat vallen, dus het is gewoon Arne Heerskop die weer maar het eerste plak vertrok heeft. Ja, dan doen zij dat toch wel heel knap. Of net, ik doe het eigenlijk net met de Cezar. Wij kennen net helemaal goed zien hier wel. Ze biedt het zelf net, wie jij er gejuich. Schot op schot weer het. Dus, ze dus zelf de handen omheen, ze biedt het net. En dan, dan is het even Sjen waar je woont het, Joet.
Ze staan nou even vrij aan het finish kip ik. Wie hier eerste? Ik weet het net. Ik doe het ik net te sissen. Fotofinish. En als je weer de handen omheen ging bij de Engelsman, dus dan liep het mij dat die woen ha. Ik door het er net maar zeker niet te zitten. Want ze kennen natuurlijk ik juichen omdat ze gewoon een tweede plakje hè. Dat is zeer terecht. Dan zullen we hier de Ebenhazer, maar Willem Kramer, die zei hier wederom een derde plakje pakken. En dat is weer knap. Maar nog steeds... het is wat een anticlimax. Zo. Dat je toch een beetje hoopt op... Ja, ik denk toch wel dat het de Engelsman is die won het. Ja, en dan hebben we toch weer dezelfde dijwinner. Maar Jochem Tadema komt steeds dichter bij zijn eerste plakje. Hij wie er nou nog maar 10 centimeter van nou. Ja, Wiels de eerste treien hier door de finish binnen. Zit de rest nog in het cruiseraak en we hebben de timer even aanzetten, want die man die moet er nog wel een heel eind hè. Die moet er nog wel een heel eind, ja. Het is... Dat wordt nog wel even spannend of die de tijdlimiet hellen. Het is net Wolsa dat we sinds juist geleerd hebben dat als ze in het laatste raak naar de finishtas zitten en ze hellen de limiet net, dan krijgen ze een positie die zich in bij de laatste onderboei. Dit wie krijgt het schot voor de Ebenhazer, die eindigt hier op het derde plak. Ja, weer zeer verdienstelijk op het derde plakje. Heel even tweede lijn, maar moest al gauw weer herkennen in de Engelsman. In de Engelsman. Maar ik Joert van Harden weer een knappe prestatie. Zeker. Dan hebben we hier het Zwarte Wierval. Het Zwarte Wierf. Die Leiden krijgt nog op 6 bij de vorige tonronding. En dan denk ik dat die naar jou ging. Dat zou dan ik weer een knappe prestatie wezen. Starten op een echte plak. En dan binnen die het de Breibek en de Takkoms voorbij ging. Ja, Jesje, die hier op de achtergrond de Takkoms en de Breibek. Dus deze man die ziel weer heel crazy naar vierde plak dan. En dan mag die ik tevreden wezen. Ja, en dan hebben we 4 wedstrijden aan en dan hebben we een kampioenschap. We weten in ieder geval zeker dat er iemand in Lemmer mijn blauwe wimpel om zijn nek is dit. En kan de Breibek draaien om de takkomst of kan Sander Meter hier het 5e plak verdedigen door de Breibek de finish voorbij te zielen. Het is hier nog even spannend. Wij zullen de finish goed voor jou in de gaten houden. Maar we gaan voor ons eerst even naar Maiketa. Die straks ik de skippen zal opnemen hoe zij door de finish komen. En dan komen we straks weer om de B-klasse. Maar Harmen en Sietse. Zonder Harmen. Zonder Harmen. Die is goed. En hier komt Maaike. Oh, Martin Sjoerd, wat een spannende finish. Maar de Engelsman weer correct eerste. Mooie Arne Heerskop en zijn bemanning. Op tweede plak de Lietse Lies. Waar de wedstrijd helemaal volgen het mooie is Jim de Koopman. Skipper van de deviatie in de Grutte A-klasse. Mooie wedstrijd, jongen. Ja, hartstikke leuk. Zeker. Op een gegeven moment, de wind die voelde er alle ambitie uit. Dus dat was wel hartstikke jammer. Maar ja, volgens mij, iedereen die kan volgens mij gewoon hoe de finish komen. Dus hartstikke best. Ja, hij hem daarom misschien al de finish erin line, omdat de wind er wat uit gaat? Ja, dat weet ik de voorspelling. Dus volgens mij, ja, ik denk dat ze dat goed aan durven. Ja. Ja. Het was spannend, hè, die finish? Ja, we zitten correct te zien. Dat is, we hebben dus de Engelsman wel op in. Dat, ja, super van die man. En van Jochem op het tweede plakje, dat is ik geweldig, zeker. Maar ja, die zal het wel een beetje zoeken natuurlijk. Had je de hele wedstrijd op het eerste plak lezen. Maar geweldig, dat is
Ja, super voor de jongens, hartstikke mooi. Ja, want inderdaad, de Lietse Lies die laat je aardig een kop krijgen, want dan nog inhellen. Wat voor ongeval of actie maken aan dat hij toch nog daarom voorbij gang? Ja, nou, volgens mij draaide Jochem ook gewoon boven hem, dat er tussen finish en Orne blode. Maar ja, Orne die kregen dat toch, kreeg even wat meer het winstje wat er nog stond. Het Orne kreeg even wat meer, kreeg wat vaarlijker hoe die finish kwam. Dus ja, dat is, daar kan je moeilijk wat verzinnen. Dat is gewoon heel knap, hartstikke best. Ja. Een oren die hij opvoel, Jerry die kreeg zezen, wie het Zwarte Wief. Die kwam namelijk net zo goed uit de start, maar is alsnog als vierde finished. Ja, hartstikke knap, want uit de start was de lijn eronder en het liep, die lijn gewoon verdeerde eigenlijk. Dus die ben verder uit hoe je bot en die komen ook gewoon als vierde om hoe de finish. Dus echt heel knap. Ja. Dus, redden ze het nog op de laatste, want we hebben 20 minuten, we hebben juist de jongen bij de Lietse A. Ja. Wil dit Brutsie nog finishen? Ik hoop dat er nog een liedskoeltje van zijn bloed staat. Het zou wel mooi wezen. Ze zijn nog redelijk in de buurt hier, maar het moet er mee uitvallen. Nee. Nou, volgens de C-klasse natuurlijk ook, want de IFK's dat beleven we wel mooi in de hand. Dat kennen we natuurlijk mooi, maar die livestream die we hebben. Wat is daar vooral opvallend in deze C-klasse? Ja, er zijn draaien die er echt uitrennen. Dat Orne Heerskop, Willem Kramer en Jochem Tadema natuurlijk. Die rennen eruit. Die hebben hele mooie skippen en dat gaat ik hartstikke goed. En ja, dat is altijd eigenlijk wel een beetje in de C-klasse, zie je dat vaak. No? Dat er een peer uitrennen. En voor de rest is het wel, het gaat wel op een del. Want de Lonneke, die jongens, die heb ik al een keer wel leuk mooi voor in zitten. En het Zwarte Wief is nou ook weer vierde, maar dat giet ik wel eens op een del. Dus het kan eigenlijk alle kanten op. Boeten de top 3, giet het eigenlijk elke wedstrijd alle kanten op. Ja. Dat is ik het mooie. Dat, leuk. Ja, dat ben zelf natuurlijk. Ik ooit in de zee begonnen. Ja. Hoe heb je dat ervaren? Dat is eerste hier. Het eerste hier is tot nota vind ik dat nog het mooiste hier. Dat alles weer naai en hartstikke leuk. En we zijn toen 2 keer tweede geworden. Een keer hier op Ignebregen ben we tweede geweest en op Heeg. Dus dat was super. En ja, dan zielden wij vrij voor in mei elke keer. Dus ja, dan is het altijd leuk. Ja, dan is het altijd leuk natuurlijk, ja. En zo Tronno de B-gang en nou in de Grutte A, is dat heel oorzielen? Ja, dat verschil tussen de B en de A, dat is enorm. Daar heb ik me wel, hoe verbaasd, weet ik. Het is gewoon in de start, in de A-klasse, alles lighter. En in de B eerder nog wel een gat of de binnen nog eens een peertel let. En in de A-klasse is dat eigenlijk nagenoeg net. Ja, en je komt net meer van achteren naar voren. Dat kon in de B nog wel eens een keer. Maar in de A-klasse, je moet erbij wezen en dan vrij weer inhouden. En dan kan je nog wel wat mooi komen. Maar anders is het heel lastig. Dan wist meteen een uitstraft eens. Ja, merk je dat nou zelf dus ik wil dat in de A zielst. Hoe gaat het? Ben je een beetje tevreden met die resultaten? Ja, eigenlijk wel. We hebben juist echt een prachtige dag gehad bij Zanden. Dus dat helemaal te gek. En eigenlijk, we hebben net een hege verwachting. Want we zijn nu, als zegde, ben we uit de B-wijk komen. Dus ja, dan promoveer je toch dat er een paar stappen binnen. Ja, dan hoef ik net wat van je te verwachten en hoeven we zelf ik net het van. Dat durf ik net echt. Dus dan kan je eigenlijk wel vrij zielen. Maar je wil natuurlijk altijd het beste. Dus je hebt er zelf wel wat druk op. Maar ik ben hartstikke tevreden. Het gaat super. We staan nu op 13e plek, dus dikke prima. Wat dacht je toen in de B zit en als seks terug mocht naar de Grutte A? Dacht je, ik weet net dat dit wel goed komt, of dacht je, ik geef me voor? Oh, we zijn eigenlijk, we zijn al emotioneel. We gaan al hier in die B en dan knallen en dan echt het podium op. En dan kan ik maar een beetje mijn verhaal in aankomen. Maar toen in één keer iedereen die stapte. En, dan vol vuur, machinaal onderachter en we gaan ervoor. Ja, zeker. Wat is het doel? Handhaven. Ja, handhaven. En we willen nog een keer echt een wedstrijd echt mooi maar voorin. Maar als we handhaven is alles al klaar, maar we komen er nog een keer bij voorin, 100%. Ja, een podiumplakje zo helemaal mooi wijzen.
dan gaat het wel. Ja. Hoe gaat dat dan? Ja, dan zal de koelkast wel leeg wezen aan het van de dag. Ja, mooi. Ja, nou, handhaven dus. Net bij die laatste treien komen. Er was gewoon vol in de A-zielen blijven. Ja. Wat is daar zo mooi aan die strijd vooral? Ja, het is het heegste podium wat je zielen kan in IFK's. En dat is wat je wil. Als je begint, dan word je daarheen. Dus dan, ja, dat word je. Daar word je inbloeien. Ja, dat is wel mooi om te winnen. Ja, zeker. We kinderen, mijn peer hier, hoop ik dat we er bovenin maken van. En krijgt het team daar een beetje mee? Hij stoot zo'n de C-klasse hetzelfde team wat behoren kan? Of binnen er ik wel wat wisselingen? Ja, er binnen 2-3 neffens het begin ophouden. De eentje die zit nog in Australië, ja, daar hebben we niks aan dan. En eentje die moest vanwege het werk. Die is er nou wel bij de hele week. Die begint gewoon mooi, Volkert en Hiltsie. Die is nou ook naar Canada gegaan. En die is nou deze week ook weer omkomen. Dus dat is hartstikke leuk. Dus dat zie je wel weer hoe beleving had je in het team hebt. Dat die gewoon uit Canada wel weer omkomt. Dat is super. Ja, dan doe je het wel echt mooi snel inderdaad. Ja, en mooi snel dus handhaven. Heeft ik nog wat aan het skip? Wat voor skip heeft je? Ja, de deviatie, de boeten verlater. Ik vind het prachtig, hartstikke mooi skipje. Dat is alles is wel van elkaar eigenlijk. We hebben het natuurlijk van zeker gekocht. Wietse heeft er altijd op ziel, toen de woeste aan. Dan is het ook wel van elkaar. Die man die heeft het wel van elkaar natuurlijk. En we hebben dit hier investeerd in een nieuwe grutcel en een nieuwe met waarvak. Ja, dat kunnen wij wel merken, neffens wat wij erop hier, dat het dan, dat krijg even wat meer kennen. Ja. En dat is super. Ja, super inderdaad. Doe zielst vanuit Oregeer, dat is die thuishaven, die thuiswetter. Ja. Daar is ook een hele mooie wedstrijd in het voorseizoen, de Ja, Tuka zeker. Yuki. Ja. Kun je wat vertellen, hoor? Wat voor wedstrijd is dat? Ja, dat is een wedstrijd. Daar is maar een bepaald clubje skippen. Gaan we er elke keer heen. En het is nou mijn hart vernomen, de wedstrijd. Die had dat vroeger georganiseerd. Die doet het nou net meer. En nou een groep uit Aardige die dat doen. En dat is hartstikke leuk. Dan ben we met 10 skippen. Dan is de markt wel vol. Dus het wetter is net heel groot. Maar het is na de tijd altijd dik feest en gezellig zielig, geen gezeik. En na de tijd groot feest, de Red Band erbij, hartstikke gezellig. Ja, mooi. Want die skippen, hoe binnen die bepaald waar kinderen de mooi van? Want ja, nu moest misschien dan wel een nevenkeertje aan scootjes die te krijgen. Ja, de Bingeranskippen, die wilden er graag bij wezen. Maar dat is wat een ploegje, dat is ontstiend in de loop der jaren. En ja, die binnen er, zei dat wat giert eigenlijk. Ja, en welke skippen hebben we het dan? Hoe die erbij binnen bijvoorbeeld? De Streetbread er altijd bij. En wie hebben we er meer? Anne en Wietse Heerskop die er dan bij. Ja, zeker van Hinnen dan. Ja. De Lietse Lies kwam er altijd. Jeroen de Vos wie er altijd bij met de Eelkje. En dit hier, wie Blauwhuis erbij. En de Ora uit Labora. Sterke Jerken natuurlijk. Dus hartstikke leuk. Ja, maar ik wil uit verschillende klassen wat dus. Ja, eigenlijk wel wat. Ja. Meest misschien A, maar... A en de B vooral. Ja. En die namen, Tuka Yuki. Ja. Dat is wel een hele bijzondere naam. Hoe ben je hem daarbij kwam? Ja, nou, dat is wel voor mijn tijd. Dat is denk ik al 30 geleend. Dus hij die had dat toen wat opzetten, de zielerij op Aardige. En nevens mij komt die naam dat al het Siepen dat betacht hier. Dat Tuka Yuki. Dus machtig, hartstikke leuk. Yuki is die height. Dat is die height, ja. Tuka is natuurlijk slim. Tuka en die height zat Tuka. Ja, vind ik wel. Ja, zeker. Ja. Dat is een mooi soort van leertek in het ziel. Ja, nou, ik ben net super vol maar mijn height echt ontzield wist. Maar trom mijn height ben je er wel mee opgegroeid. Die wie er altijd bij. Ik was bemanning in de SKS en zei, dan groei je er mee op. En super. Hartstikke leuk. Ja. Ik wens je die een heel soort succes nog in de Grutte A-klasse. Ik hoop dat je met handhaven kunnen en nog een mooi podiumplakje krijgen. En heel soort succes. Dankjewel en leuk hartstikke dat je hier is. Super. Jim de Koopmans, skipper van de deviage uit Aardegeer, zielt in de Grutte A-klasse van de middag. Dit weer de C-klasse, die hebben nou weer een mooie wedstrijd zielekind op de Tjoekemar hier bij Ichtenbregen. Mooi op nummer 1, de Engelsman.
Ja.
IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van stijgers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders.
Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roenrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Scootje, de Engelsman, die het niet krijgt. De C-klasse woon hier op het Tjoekemaar. Maar ja, die hele finish die kan net helemaal voor alle scootjes op. Want de laatsten die konden het krek net helje. Naast mij zit Mart Huisman, dat is de commentaarleverer van de C-klasse. Wat gebeurde er in de eind van de klasse? Ja, we zagen toch wel een hele spannende finish. Maar ja, toen we om de ene laatste tonnen gingen, toen zagen we nog dat de Lietse Lies voorop lag. En ja, die werden toch in het laatst nog voorbij gegaan terug de Engelsman. Ja, en dat gebeurde hier echt vlak voor is hier op de finish. En ja, dat was toch wel heel spannend. Ja, het wie echt op het nipperke, hè? Ja, het wie scot op scot. Dus de MP-meter tussen zitten. En ze wisten het zelf ook niet helemaal. Ze zeggen ze echt nooit finishcapje van wie is er nou eerst te worden. En ja, toen ging de hand omheen bij de Engelsman. Dus toen wisten wij nog dat zij het weten. En ja, hoe zou Jochem Tadema van de Lietse Lies onderwijzen? Ja, ik denk dat hij wel een heel beetje baalt natuurlijk. Maar ja, het was wel heel close. En het is een mooie strijd. En deze man had de hele week al een hele mooie strijd met zijn twaan. Dus ik denk dat hij er ik wel weer een... Ja, achteraf kan hij misschien ik wel genieten van die mooie strijd. Maar het is nou heel zoer voor hem dat hij zo op de finish nog voorbij streeft is. Ja. We hebben weinig wien, dus dit gelukkig genoeg om een wedstrijd te kennen. Maar we zeggen ook bij Krekkels Juster een finish waarbij het de eerste dat startschot komt, dan heeft nog 20 minuten om te finishen. En dat slaggen we net elke niet in. Nee, we zeggen ze krijgt nog even in beeld sinds ze naar binnenkomen, de Gerrit Injensen. En ja, die wint toch nog 24 minuten later dan de nummer 1. En ja, spietig genoeg ben die dan net uitsketten. Ze worden dan wel noteerd en dan ben ze zegje in de worden. En ja, helaas voor hun. Maar ja, dat ben nou eenmaal de regels. En, ja, gelukkig dan misschien voor hun net zo'n volle verhoring, want dat zoals laatst door de finishgang weer in 16 punten. Zij leiden al op een laatste plak, inderdaad. Ja. Dan is het, ja, het is net heel leuk, Zielen, als je zou finishen matten. Maar dat is wel gewoon hoe het gaat, hoe het jet. Dit is hoe de regels er binnen en ja, die worden handhaafd. Dus dan is dit de manier. Ja. En Juster zeggen we toch wel wat beteuterde kopjes in de Lietse A. Ja, binnen zei het er wel maar injes alle jaren, als we dan nog zielen.
Ja, ik denk het wel, want je dit binnen de regels en je weet had je aan de wedstrijd beginnen hoe de regels binnen, dus dan is dat zo. Ja. Net dat erbij. Ja, is het genoeg wel voor een heel protte. Ja, en dan zie ik nog wie om wat strijden te kennen. Dus zoals het al, de Engelsman die dan toch nog de Lietse Lies voorbij gaat. Maar achter in het veld, of in het midden van het veld, is er wel wat gebeurd. Ja. Wat binnen bijvoorbeeld scootjes die het mooi vooruit zielt binnen. Nou, we zeggen ik weer het Zwarte Wief, die heeft wat een mindere start. De hele week eigenlijk wel. En dan zien we toch, ik krijg zoals de rest van de week Juwet ik weer, dat zij dan toch wel weer wat naar voren te komen. En die finishen dan weer op een knap vierde plak. Wiels zij bij de eerste tonnen op het achtste plak nog leiden. Ja. Is dit goed waar voor het Zwarte Wief? Ik weet net per se of dit goed waar voor ze is. Dat door ik zo net te zeggen. Alleen nog, we zitten eigenlijk de hele week wel dat zij wat naar voren komen in de wedstrijd, gedurende de wedstrijd, ja. Ja, is ik een scootje wat wel in de Grutte A-klasse zielt het. Nou, dus een nieuwe skipper, Johan van As. Hoe doet hij het over het algemeen? Ja, hij zit nog wat in de middenmoot. Maar ik denk wanneer zij van de week eens een keer een goede start hebben, dan kan zij zeker wel eens een keer voor een winning misschien ik nog wel gaan. Ja, nou, genoeg wedstrijden zielt voor een klassement. Ze kunnen in elk geval een kampioenstitel uitdelen. Dat is al heel, heel belangrijk en mooi voor deze klasse, hè? Ja, we hebben nu inderdaad 4 wedstrijden zielt. We hopen Mon en Oermond ik nog in te dwan. Maar na 4 dan hebben we een kampioenschap. Dus wat shoot krijg ik al zo. We krijgen je maar een blauwe wimpel om je nek in de tent in Lemmer. Nou, super mooi is dat. En zat het nou liek het iedere nog om dadelijk te starten in de B. Ja, daar hiest ik al in Jan Jonkman sprutsen. Bloedt het windje een beetje zat hij nou is? Of is het nog wel even spannend voor de middag? Nou, het is nog wel even spannend, want de wind die draait constant. En dat betekent dat er uit verschillende richtingen kan komen. Dus als hij helemaal steen bloedt, waarschijnlijk bloedt er wel een iets windje, maar is hij constant uit dezelfde richting, dat wie net helemaal zeker. Nee. Hij draait ik nog wat gedurende de dag. Dus dat heeft wel invloed. Ja, nou, we wachten het. Dat is het enige wat we dwaan kennen. De B-klasse, waar moeten we dadelijk in de gaten houden? Nou, daar hebben we 2 man die er wel een beetje uit rennen. En dat dat ben de Ut en Thuis en de jonge Jan. Het favoriete skip van Sietse. Harmen is hier net. Maar die renden er toch wel een beetje uit. We zeggen juster wel ik maar die mindere win. Dat zei ik een beetje meer in de middenmoot zitten. Dus we hebben ik wat minder win. Mocht de wedstrijd terug gaan en zij zitten wel wat meer in de middenmoot. Ja, dan kan misschien nog een periode nog wat de aansluiting vinden. Nou, we wachten het al. Het wordt weer spannend. Het commentaar komt dadelijk dus van Sietse Brouwer en Sjoerd Hofland. Ja, ik ben heel benieuwd. Looit er al een baan in? Hier, Super. Stra en Van der Wal. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
bij de IFKS in Ichtenbregen, waar wij de B-klasse weer verslaan. Joet is mijn broer Harmen, met zijn gezin op Ameland, die hier orenverplichtingen. Hij kon er net onderuit, hij had zijn best dienen, maar het is hem net slagen. En daarom zit door Sjoerd en ik, Sjoerd Hofland en ikzelf, het Joet te jaren. Ja, je kent Sjoerd natuurlijk al hier voor de C-klasse en voor mij dat is toch van alles Sjoerd, of net? IFKS dating, onder oren. IFKS dating, ja. Hier en daar al aardig wat aanmeldingen. Dus ja, de vrouw moet ik snel bijwijzen wat dat betreft. Maar we gaan nou het ziel. Hartstikke best. Later al een baan in Sjoerd? Ja, volgens mij hebben we dezelfde baan als ze pas bij de C-klasse. De Olympische Trijenhoeksbaan. Bakbord om. We zullen op het startskip zul dan waarschijnlijk bij de rode vlaren hing je en de witte cilinder met de twa erop. En deze beelden sjurren komt er toch wat een windje. En we kent Fut wel even hoe onze klassementsleider, de Uten Thuis, die we hier minder wilt zielen. Want ja, die ging juist wat een mindere dag, hè, ziet je? Ja, dat klopt. Die ging juist wat een mindere dag. Die wie net lekker uit de start. Die lijn wat onder het hele spul. Wielstuk dat is, komt het klassement van de B-klasse er voor bij ons. Ik heb wel even tron nemen. Op 1 de Uten Thuis. Terwijl de jonge Jan, maar 4 komen Jochen. Op 3 de verwisseling. Er zit wat een lietsgatje tussen. De verwisseling die trouwens juist ik goed zield had. Voor de 3 gebroeders. Ik juist best man, tweede plakje. 4 de Skekel. 6 strijdwerpen, die is er iets minder dag hier op het thuiswetter, maar ze maakt Joet weer een keer precies. Dus hopelijk voor die man dat ze het goed doorgaan. Zo aan de westenwind. Die zich ik weer wat refuseerd heeft voor de laatste 2 dagen. 8 de vrije Fresena. Ik geef even naar de orensheet. Jochen, de hoop op zegen van Mark de Koe. Het zien in de Galamadam. 11 Gerrit de Vries. 12 Ilkje 2, met Gerrit Stienstra. Hoop dat voor die man dat ze de Joet ik nog even wat naar voren zielen kennen. Ja, het zou wel mooi wezen voor ze. 3 in de Frunskip, Dennis Landman, 4 in de eenvoud, Remy de Boer. 5 geweldig zielt Juster, de lege Walden, Walter van der Vecht. Die binnen een plakje op schoot. En 6 in de dageraad, maar Ryan wie Beleenstra. Ja, we gingen het krek inderdaad alleen hoe de Uten thuis. En die ging Juster wat een mindere start. En dan is toch ik dat het zei ik lastig om er bij te komen. Maar dat geldt eigenlijk voor de concurrent, Sjoerd. Ja, die jonge Jan die kan ook net helemaal lekker op de start. Ja, en dan zie je dat ze dan zeker maar de drege omstandigheden van Juster, dat ze echt wel moeite hebben om er doorheen te komen. En ja, dat is op zich voor het klassement hartstikke leuk dat het even zo gebeurd is. Want daardoor is de spanning een beetje weer waarom. Het is natuurlijk wel zo dat bij deze klasse die zielen hun 5e wedstrijd. Dus na deze wedstrijd krijgen we een ouwloeken. Ja, en dan zal alles wel weer een beetje verschoven. Hing het natuurlijk echt een beetje van de uitslag van Joet. Maar het is toch echt Bas Krom inderdaad. Die gewoon maar toch constant zielen. Hoe langer het klassement duurt, hoe meer stabiliteit beloond wordt. Ja. Dus die meldt hem toch echt weer even op derde plak in het klassement. Ja, we daar hebben een Sjurre, die hebben een 4 zield, een 8, een 4 en een 4. We hebben nou 8 als minste wedstrijd en krijg wat Sjoerd zei, we zeiden, op het moment dat je constant goed zielen in het kampioenschap, dan wordt het belenen aan het einde van de rit. En het is, je moet weer even nou wat zien hoe ze dat doen. Toch wel even benijd hoe het komt, maar de start, want het lijkt erop dat we wel op die het starten gaan om 11 uur. Dus dan hebben we 4 minuten met 4 minuten, of het 10 minuten schot. Maar het lijkt het nou toch in tegenstelling tot waar we bij de C eindigen binnen dat er weer een beetje wien is. Ja, is de Wienik wat omgang nog, Sjoerd? Ja, hij is een beetje wat Jan Jonkman van de Woning al voorspelde. Een beetje meer naar het noordeerste dag in, dus hij is een beetje naar rugstag om. En dat wie eigenlijk in de wedstrijd van de C is het eigenlijk een beetje baat, hè? Ja, zeker de laatste skippen van de C die kon bijna niet naar de tonnet afvaren. Ja. Volgens mij wat minder wien als wat er nou is, maar de wien die het mooi een beetje opbouwt en dit lijken wel weer mooie zielbare omstandigheden. De mar is mooi veld. De mar is mooi veld. Dat betreft. Ja, net zo mooi als juist een veld maar scootjes op het einde van de dag, maar
Nee, dat is een prachtig gezicht, hè. Jongen, 75% van die hele vloot laat er op de maar en dan zien ze zo mooi in beeld hier, hè. Ja, dat is dan indrukwekkend op de shin. Ja, dat is zelfs voor u indrukwekkend. Ja. Wel, zo volle mooi maken. Nee, dat is altijd een prachtje. Ik bedoel, bij Lemmera hoor je daar... de hest natuurlijk altijd al een bultskip tegelijk op het wetter. Maar ja, om dat nou weg zat te zien onder prachtige simmerske omstandigheden is natuurlijk helemaal geweldig. We zitten nog een beetje minder dan 12 minuten voor het 10 minuten scoort. En verwachten stel je het weer een beetje hetzelfde daar als juster, dat we misschien wat meer wisseling in het klassement krijgen, of denk dat de man onder kop van het klassement wel leert hebben juster en grimieter binnen om die hebben, ja, binnen net echt foutjes, want heel slecht binnen de uitslagen ik net, maar ja, het ben wel dure punten. Nou, ik denk het ben wel de snellere skippen die op kop zijn in het klassement, hè. Dus ik denk op het moment dat ze vrij starten kunnen, en dan maakt het dan dat het eerst, als die lijn er goed in laat, maakt het dan het eerst heel goed uit Westo dan zist met die skip. Maar op het moment dat ze vrij starten kunnen, en dus met vrije wien, dat zij daarvan al een stukje voordeel hebben. Dat zal gauw in de kop zitten kunnen wat dat betreft. Maar ja, als ze onder de oren skippen lezen, het krijgt even net juist timen bij de start. Ja, dan kan ik samen wijzen dat ze wel les hebben van heel soort oren. En we hebben de laatste 2 wedstrijden zien dat ze aardig gretig binnen bij de start. En juist erheen weet ik een valse start. Op Sleet ik 2 keer een valse start. Dus ja, ze zitten al je wel op een linie bij het startschot. En ja, dat is me krek even als je goed positioneert binnen ja of nee. Maar want als je eronder leest, hè, zat we juist zeggen bij de U tussen en ik een iets beetje bij de jonge Jan, dan heb je toch wel wat een probleempje. En dan is het toch wel frappant dat het eigenlijk hartstikke maar bij de B-klasse is. We hebben algemene valse start een hand hebben ontnauwd. Bij de A hebben we een keer een individuele hand. Bij de C hebben we een keer een individuele terugroephand. Maar algemene eigenlijk alleen maar bij de B-klasse. Ja, en als ik heel eerlijk... Dat we de 10 minuten. Dat we wat de jaren deze serie meneer. Jezus. Oh. Nee, maar wat ik juist zei, Stuart, in commentaar. Ik vind het net negatief dat ze zo scherp binnen op de start. Want ik vind je moet er altijd bij wezen. En tuurlijk, vals start is net oké. Ja, we zien wielstek nog even de baan in beeld. We varen de Olympische driehoeksbaan, bakbord om. We hebben zo pas ik bij de C-klasse maar begon binnen, dus we gaan vanuit de start naar de bovenboei, linksom naar de geiboei, dan weer naar de onderboei. En dan varen we naar de bovenboei en dan weer direct plat voor de wien, weer om naar de onderboei. En dat herhalen we zo een paar keer totdat de wedstrijd, zeg maar een uur, misschien krijg ik wat langer doorgaat. We zitten nu een jonge minuten voor de start. De meesten zullen nou wel een beetje nog in de discussie zitten van waar willen we wijzen op een start. Er is nou nog een beetje keuze om een plantenmaatje en die positie daar nou om te passen. Maar het is zeker weer zoiets dat nooit te petiet is altijd te laat. Precies. En op een gegeven moment is het, ik zei, in zo'n start als hier boven die hest die misschien te petiet is, ja dan kerst wel wasje. Maar dan heeft sowieso een slechte start. Dus soms dan ik al weet je haast wel van misschien ben ik wel te petiet. Je zult al mij moeten, want als ze maar meer gaan hoe die heen varen, dan is het sowieso de bok. Dan is het bokje inderdaad. En dat is dan ook vaak wat er gebeurt. En we toch dan een algeheel valse start krijgen. De jonge Jan op stielboord achter het field Del varen. Voorgrond de Fria Fresena, de Skekel en de 3 gebroeders. Hier is er ook een goede dag, de 3 gebroeders. Het tweede plakje. Ja, de 3 gebroeders hier een prachtige dag. Het is echt een vrij licht schipje. Het schipje is ik echt wel goed wezen, maar dit koels. Dus ik verwacht ze echt dat ze er goed bij zitten. Want ja, die heb ik alles goed voor elkaar aan boord, wat dat betreft. Ja, die binnen
nadat ze van de Emanuel Aubingong en de Oors Kipper kregen, toch echt al vrij lang bij me komen met een constante ploeg. Dus dan zou je voorzichtig wel eens kennen denken richting een A-klasse. Die stap, denk ik dat ze daar wel klaar voor binnen. Dat denk ik wel. En ze zitten er goed in. Ze staan op een 4e plekje met 24 punten. Ze hebben 8 fjouwer, een 10 en een 2. Nou ja, ze moeten voor het mooie met ze gewoon weer erbij zitten. Dan kan het samen wezen dat ze een leuke week hebben, wat dat betreft. Ja, want ze staan dus nog maar 2 puntjes achter de nummer 3. Dus, ben ik jongens die er altijd een soort voor doggen? Nou ja, dat is ook wel eens mooi om te benemen. Hè? Dat, voor u is even trainen natuurlijk altijd vrij gemakkelijk, want wij zijn niet in de buurt. Maar op dit skip zit een soort beesten die wat minder uit de buurt komen. Maar toch een soort tijd en moeite erin steken om altijd weer richting het Friese wetter te komen. Dat klopt. En Cecile voor de Gediek, voor het dorp de Gediek. En ze doen echt een stjonkende best om het dorp er wat bij te beloeken en alles. Maar ja, dat is misschien ietsje moeilijker en begrijp me net verkeerd. Als je net helemaal uit deze regio komt, als je dan echt van het dorp zielen, want dat is het misschien wel een beetje mijn binding, gevoel te maken. Maar begrijp me net verkeerd, die jongens die doen er een heel soort voor om dat wel te creëren. En dat is gewoon hartstikke positief. En dat wordt ook waardeerd vanuit de Mierskip daar. Ja, absoluut, absoluut. Nou, eens even zien hoe het zich hier wat settling gaat. We zitten een hele minuut voor de start. Ja, het spel begint nou al wat, hè, maar ik heb niet hele wien achter de lijn delvaren. Ja, wat we juist zijn, maar dat lichte koeltje is het belangrijk. Ja, we zien dat het best wel wat trof uit, alleen nog maar, en dan, het is dan nog wel vrij tin, maar dat lichte koeltje is belangrijk, dat je die skip goed op gang houdt voor zijn start. Dat is toch gewoon leading best is, maar ten opzichte van die skip om goed manoeuvreren te kunnen. Om uiteindelijk te zien dat je goed positioneren kist. En dat wie het scoort. Dat wie beter als de toeter, hè? Wie beter, ja. Ik heb nog les van meneer. We zitten nu binnen de 4 minuten. Dus we krijgen 44 seconden weer het 4 minuten scot. Ik verwacht je dat weer gewoon de I-vlagen wordt. Dus de buitenomregel. Daar zullen ze wel mee beginnen. En dan gaan we zien hoe het zich ontwikkelt. Van de morgen bij de C-klasse zien we dat de linkerkant van de lijn wel degelijk behoorlijk verdedigen wie. De slag de Lietse Lies een gatje. De wien is nou natuurlijk een beetje naar rugstagong. Ze zullen de startlijn direct wat op onpast. Hè. Het is voor u wat moeilijk in te schatten vanuit uw commentaar ook welke kant van de lijn nou echt voordeliger is. Dat hebben teams op de scootjes die hebben volle beter zicht op. En die zullen daar een keuze in maken met. Het is denk ik de Utentuus die we wat meer aan de bovenkant van de lijn verwachten kennen. Is het ik zo dat ze de onderkant van de startlijn er vaak wat gunstiger in lezen, Sjoerd? Vaak wel, een beetje gunstiger. Hè, want in de regels zou je oorzeggen van als een lijn echt heeks in het kruisrak leidt, dan is de bovenste positie altijd voordeliger. Zeker omdat wij hier in de scootjeszielerij maar relatief grutte skippen op lietse banen varen. Ja. Dus dan is de bovenste positie altijd voordeliger. Maar vaak om die spreiding wat meer hoe de lijn te creëren, leidt een wedstrijdleider de onderste startboei altijd 1 of 2 keer aan voordeliger. Soms wel een beetje meer. En dat de wien daar dan ook nog een beetje in mij helpt door wat verder naar links te draaien, dan kan het helemaal zo wezen dat die onderste boei volle verdediger leidt. Nou, we zeggen het juist natuurlijk, dat die staat echt wel beneden, aan de benedenkant van de startlijnlijn. En zo'n de Ut en Thuis en de jonge Jan daar dan ook een beetje de Pieterbult op gewoon binnen, daar juster, dat ze daar beslist onderin wijzen wonen. Maar ja, daar zijn natuurlijk meer kapers op de kust. Ja. En toch die drokt, vaak, ik zeg er is één die fut giet, maar de pot maar goud. Ja. En de rest vist achter het net. Ja, en als je, ik heb net meer helemaal scherp wat die man ziet. Voor mij ziet die jonge Jan wat meer bovenin. Maar wie die er riekelijk aan de letterkant, ik het 6 is, u ziet van me wat in de midden. Maar er zit toch wel een beetje een patroon in dat ze
Dat vooral uit en thuis ik vaak wel wat voor de bovenkant van de startlinie kiest. Ja, dat is een reden voor haar. En was het ook, ze pas zou dus misschien een beetje meer op safe spelen, omdat ze een soort vertrouwen in skip hebben. Ja, nou als je, dat klopt wat ik net zei met het vrije starten en met skippen. Ze hebben voor hunzelf al wat macht, dat zien we de hele week al wat. Dus op het moment dat je wat vrije start te kennen, dan is het voor zulke skippen, ik denk voordelig, absoluut. Als je nou, we zitten op 12 minuten voor de start, dat de skekel en de verwisseling wat meer de onderkant van de lijn op zie je. Volgens mij hebben we de jonge Jan daar midden boven in beeld. En daar verwachten we de U2 wat. Dus de 2 klassementsleiders die zullen wat bovenin zitten. Het is de nummer 3, de verwisseling die bewust voor een start onderin kiest. Ja, en ik denk dat de jonge Jan echt bij het skip starten wel. Dat is zeg. Oh, en volgens mij gaan we de OW-wimpel, de rattenstut, dus uitstel. Dan zal er wat gebeurd wezen met de wien. Dan zal er een draaiing plak hebben, werd dat de wedstrijdorganisatie vindt dat er net een eerlijke start wezen kan. En dat Sateshen komt dat, dat de pinend versleept wordt omheen, dus de onderste startboei, dan zal de wien wat meer naar rust draait wezen. Dus dan denk ik dat de man die daar bovenin zit een beetje balen zullen, want die ziet hem op de goede plak. Die ziet hem goed, ja, inderdaad. Had in dat we nog weer even watje met en dat we weer even opnieuw beginnen met de procedure. Ja, want mocht de uitstel er nou uitgaan, dan zitten we vaak in, dan is het nog 6 minuten tot de start. Ja. Maar nou is het schakelen voor iedereen om weer je nou alweer eigenlijk bezig te houden met de volgende start, ondanks dat de uitstel erin hangt. Ja, dat is heel belangrijk. En wat we juist zijn, dat is gewoon echt, ik nou bijvoorbeeld een valske start, dan wist dat dit elk moment waar de procedure beginnen kan. Dan moest gewoon de kappen bij net ouwe hoeren, gewoon weer in het ritme komen om te zien, hey, waar we ook heen. En goed de kappen bij opletten. Ja, en eigenlijk omdat ze nou die onderste startboei wat versleept hebben, wil je toch eigenlijk ook weer even opnieuw een zicht door die lijn heen werpen van wat is er nou precies gebeurd, de omstandigheden binnen wat verhoren. En dan opnieuw die tactische plan erop onpassen. Het zal net heel lang duren, denk ik, voordat de uitstel er weer uitgaat. Vrij gauw maar het verslepen van de tonhek. Dus het is mooi om te zien dat de wedstrijdcomité zo scherp handelt op de verhoorde omstandigheden. Nou, dat vind ik echt wel een verademing hier. Dat is echt, dat bedoel ik hartstikke positief. Want men handelt gewoon, we hebben van de week al een paar keer zien. Op het moment dat ze iets zeggen waarvan ze denken van hey, je moet wat maaien, dan is het voor het handelen en dat is gewoon hartstikke mooi om te zien. En dat is echt een beetje, dat is een mensen net zo volle keuze. Hè? Want vertraging kan ze eigenlijk net broeken omdat ze, omdat je haast 20 skippen varen laten moeten, ja, dan moet je de druk er op houden. Dan moet de druk er op, ja. Het is de mensen die zitten de hele dag op het water om de scootjes vaart te letten en de meesten thuis en op een wal genieten te letten van dit mooie schouwspel. Want als we nou de beelden ik weer even zeggen, is toch prachtig om te zien wat we hier nou weer zeggen. En alleen op vrijwillige basis, hè? Dat is even goed om te benemen. Ben ik al die vrijwilligers. Ja. Dat is super dat al deze mensen hun saai inzetten willen. Hier op de achtergrond gedeeltes van de volgvloot van de IFK's lezen. Heel soort select aan de orenkant nog van de breren van de Assan lezen. Skip maar Hegemerst, die ken je net komen. Nee, die bleef dan aan de orenkant van de Assan inderdaad. De uitstel gaat er nou weer uit. Dus dat zal betekenen dat we waarschijnlijk maar een minuut weer de 4 minuten... Sowieso die man de vlagen al losknopen, het hem in de hand, dus we gaan vrij gauw weer verder.
vat nog een Fries jachtje door het beeld. Tja. Of een chartercar, wat dan ik. Zielboot. Stokboord. Maar Sjoerd, dat hier de tacht en dat wij eens zitten zo'n jongen, het is echt bijzonder. Dat is een mooie gelegenheidsduo. Ja, zeg ik het zelf. Perfect, dat gaat ik heel best. Vinden de meesten thuis, ik lees, ik woon in de reacties. En dan hebben we de 4 minuten zijn. Ja, dus dan zullen we om 8 minuten hoe half zult startklok klinken. Mocht de procedure nou makken worden. Wien bloedt nog steeds mooi stabiel wat steen. Sasils op dat startskip direct echt toe denken. Die hebben natuurlijk ook de voorspellingen bij de hand en hij goed contact met Waarman van zo gauw wat de Wien is en hij is een beetje stabiel, dan moeten we gang zetten, want het kan samen roos. Ja, zeker. Ja, en dus de jonge Jan die kiet er weer heel veel langs de lijn hoe stuurboord. Dus als ik even naar de tiertje, dan denk ik dat hij weer voor een start bovenin gaan zullen. Ja, er zitten nu 4 minuten. En op hoeveel minuten was dan ongeveer op een aanwinste koers op die plak liggen? Ziet ze op een lijn? Nou, dat hangt ook wel een beetje af van wat er om die heen gebeurt, hè, natuurlijk. Maar ik zelf stel ik het les het altijd zo lang mogelijk uit. Ik hou er net van om 2-3 minuten van tevoren of 3 minuten van tevoren op zijn lijn te lezen, te blabberen. Het hangt er een beetje af van als echt bovenin staat, dan moest er vaak wel wat jadden zitten. Want het gaat wat vaak wel vrij snel dicht zielt, zeg maar. Tenminste, dat is mijn ervaring. Maar over een minuut, 2 minuten voor de start, wil je er toch wel onder die lijn lezen om uiteindelijk op je positie aan te komen. Ja, want dat je de jadder al is, dan heeft de kans dat ze opsluiten wust of skippen die van onder die draaien of die van achter. Die van achter voorbij varen en die een beetje omheen drukken, de gangen wat uit heli. Precies. En dat is volgens mij echt de Uten waar die voor een start helemaal bovenin de lijn giet. En het ben toch weer de verwisseling en de schakel. Die krijgen ze pas weer onderin. Onderin zitten, die hebben het toch jongen. Als die denken van hij laat de hele tijd onderin, dan doen we dat maar gewoon weer. Zil er vast een goede reden voor hebben. Ja, zit er een goede reden voor. En het is de winnaar van Juster, de lege woorden, die zal wat meer in het midden van de lijn uitkomen. En het is denk ik Gerrit de Vries helemaal rugs in beeld. Die zal beziek als alle onderste voor te komen. Het is nou mooi dat het de meeste skippen al hoe bak wordt ontdraaien binnen, maar dan vind ik ze al heel vrij betierd. Ik vind ze vrij betierd. En als je daar volgens mij Egen van de Hoef, maar het scootje van de Gedik, die er al een beetje boven de rest uitstekt. Ja, en ze liggen nou op een hele winstse koers onder lijn en dan maken ze wat gang. Nou ja, dan komt toch weer wat op die groepjes die voor die liggen, daar komt dan hutte bouwen, want dan kiest weer omheen sturen om de gangen wat uit te hellen, komt nog dichter op een lijn. Ja. De Uten thuis die had hem hier mooi positioneerd, hè? Maar ja, dat klopt. Die had mooi positioneerd. Die shield het gat mooi dicht naar die bovenste startboeit daar. Het ik eigenlijk net zo volle bedriering als dit zoals juist. Nee, en je ziet de jonge Jan Jerik in beeld. Die kiest ik voor een start bovenin, maar had de Uten thuis hem daar wat harder in, dan zal het 2 lijn worden. Maar dat is even een oude wachtje. Ja, we shirk net helemaal. Ja, er is misschien een leads gatje azen. Zie je mooi hè, dat zo'n remje binnen, de man bij het zwart, die trapt het zwart de groen in. Het is hier net heel diep, dus ze kennen mooi die zwart nog de groen krijgen. Ja, en onderin zie ik hier op track and trace, ik kan het in het beeld net heel goed zien, maar onderin zit ze heel dicht op een lijn, hè. Dus zit ze er eigenlijk al wat doorheen, hè. De skekel Bagalieks. Ja, dat is weer inderdaad heel mooi. Ja. Shit, die skekel die is er al wat doorheen, hè. En die heeft toch wel een probleem nou, hè. Want, we zitten nog op een 44 seconden hè. En ik denk volgens mij is het hier bovenin de hoop op zegen. Ja, shit, deze man met 40. Dit is de skekel. En wie zit je boven? Ik heb het even net.
Dat is de eenvoud. De eenvoud, ja, die ben 4 interpreteerd. We zitten al op 30 seconden, maar de Skekel die is sowieso interpreteerd. De Gallemedam. En we hebben de eenvoud ook al een protestvlagen. Ja, ik denk dat dit sowieso een algeheel valse start werd. Ja, want het is ook de hoop op zegen erbovenin die al 4 interpreteerd is. Ja. Dan ben we benijd wat ze op het startschip, of ze deze identificeren kennen en individueel van matchen, maar het liep er wel een heel soort te wezen. Het liep het wel dat ze een minuut in de waar binnen. En maar onderin is er al heen. Nou is het even afwachten wat er gebeurt. Nou, ik kan me haast net voorstellen, ja. Nee, dat is al heel vals. Maar het is toch hè, de jonge Jan die dit vrij goed uitviert heeft. Ja, die heeft het er echt goed in. En dan zie je toch van dat ze het erg goed in het snotje hebben. Hier prachtig mooi voor het weest. Mooi vrij. Krijg wat beter als de dus die ik een prima start heeft, maar dan komt het altijd gotje, hè. Je ziet dan ik te betiert eigenlijk daar op die lijnen. Maar voor wat het werk is. Want we kunnen de boel hebben, maar in je zin, want ze moeten nog een keer. ja, en dan zullen we nou denk ik wel onder de sowieso de U en misschien wel onder de zwarte vlag starten. Ik denk het ik. Ze zeggen het juist ik bij de B-klasse dat ze onder de zwarte vlag staat. En ik denk dat het goed is, want dan zie je toch dat ze een stik 7 binnen. Ze binnen al je volle voorzichtiger. Op het moment dat je daar door de lijn binnen, ja, dan krijg je. Ja, dan mag je binnen de minuut net bij hoe de lijn. Nee, Hè? maar als ze dat dan wel binnen krijgen, dan een DSQ of een dit naar staart. Ja, een BFD. Dat. Oh, dat is wel wat anders. Black Flag Disqualification. Ja. Ze shoot die witte soort van die wedstrijdbepalingen, volle beter als mij. En ja, dat is gewoon hartstikke mooi, want ik ben een heel soort van shoot. En ja, ik denk een topteam, hè, shoot. Alderaast. Super. Misschien kunnen we een podcast beginnen. Nou, dat hebben we sowieso dan, want we hebben bij Omroep Friesland een podcast, maar dat is een waardeloze podcast. Maar wie is dat? Ja, kijk ik niet, dat is die man niet. De Scootje podcast daarin zien, met Gjalt en... ja, die is goed, hè? En Maaike, vooral Maaike natuurlijk, hè, die onze verste reporter is hier aan boord van de shoot en in de vloot. Ja, dat is natuurlijk wel hartstikke mooi. De crème de la crème, van de scootje journalist gilde. Sjoenaille. Nou, prachtig. Het is wel even goed om te vermelden dat wij via dus compleet objectief binnen. Over alles wat er gebeurt. Absoluut. Nou, dus voor mensen die krek inschakelen. Algeheel valse start bij de B-klasse. Daarvoor al uitstel gewoon. Dat de wien wat draaide. Nou, dus we gaan weer op voor een nieuwe procedure. Ja, maar secondes 20 denk ik zal de algeheel valse vlag naar beneden gaan. En een minuut later zullen ze de procedure wel opstarten, maar de 4 minuten. Ja. Dit is dan weer een vrij laf toetertje, hè? Ja, zijn nou eens luisteren, denk ik. Maar dat maakt het niks uit. Hoe een liedse minuut, dan zal het 4 minuten zijn. Daar wij wijzen. En dan ben we even benijd of we weer precies hetzelfde gaan. Maar de Utentuus en de jonge Jan weer bovenin en de Skekel en de verwisseling weer helemaal onderin. Nou ja, als je nou in ieder geval dat de jonge Jan in ieder geval bovenin zit op dit moment. Hè? Ja, dus die zal daar weer voor gaan. De Utentuus zit daar nou ik. De Eelkje zit daar, daar. Zoals ze pas zegt, die ziet kijk onder de Utentuus ervoor staat. Ja. Maar het koerde wil eens er ook worden, want er kom ik nog wat skip meer in, deze kant uit. Maar dat is alweer Covidiction nog. 4 minuten. Ja, 4 minuten precies hoe het zich ontwikkelt. En het zou natuurlijk voor de man van de Trijdwapen heel mooi wezen. Ze staan natuurlijk prachtig bij, de debutanten in de B-klasse in het klassement. Ze staan volgens mij hebben 5 of 6 plak. Ja. Dat is natuurlijk al super. Maar die binnen
zeer fanatiek om Jude even Chantelit Ja. voor thuiswetten. Ja, klopt. Juster hien ze ik wat een mindere start. En nou ja, moesten haast achterom het veld ontsluiten. Ze hebben toch nog wel wat naar voren geskarreld. Nou ja, op je thuiswetter wil je altijd gage aan. En ja, die man die hebben ik in kwartskof kwartier, relatief kwartskof kwartier, hebben ze hier een hele groep mensen erachter kregen in Isenbregen om het scootje te stiepjen. Dus een fanatieke ploeg mensen die het oude scootje van Walter de Vries van Sleert toen het die kocht. We gaan trouwens weer onder de IFLAR starten. Ja, oh ja, ja. En we hebben bij de Engelsman van Orne Heerskop een Spaanse adviseur. Hè? Hebben we bij de man van het Rijtwapen een Engelse adviseur. Henk the Ocean. Henk, hoe? The Ocean. Henk the Ocean? Ja. Henk de Zee. Oh yes. Wel. De Zee. Ja, het gaat gewoon internationaal, hè, JFK's. En dat is ook mooi, want het is voor iedereen. Internationale sterren. Ja. Want niemand is groter als het scootje zielen. Nee, precies. Hoe lang hebben we nog voor de start? Volgens mij zitten we nou op 3 minuten. 3 minuten voor de start. Ja, en we zeggen toch de jonge Jan, de Eeltje en de Uten thuis. Ik de verwisseling die er nog wel indraaien komt. En de skekel. En de skekel die nou echt voor de bovenkant van de linie kiest. En we zitten op 12:44 ongeveer. En dat wordt mooi druk daar. Ja, zeker. We zien op het track and trace dan dat het echt daarboven die shit hier links in beeld ik heb. Prachtig. Hoe volle skip Martijn al op een kluitje bij elkaar zitten. Ja. En zoals deze pas ik al zei, dus mijn voorkeur het nou echt om het green skip wat we hier midden in beeld zien. Ik denk dat dat de dageraad is. Ja, die kan straks hoe stuurboord zonder met wel vrijbloeien, maar die kan daar mooi onder die man draaien. En staat gat eventueel wat teruggooien. Ja, het mooie is van onderuit komen kun je het hele groepje opsluiten, want je bent in de lead wat dat betreft. Ja, het groepje opsluiten kunnen, echt het groepje maximaal opsluiten kunnen, dan kun je dan bist ook gewoon, dan kist ook zelf waar was het worst. Maar we zijn nu op 2 minuten en we zien nou toch al dat het groepje daarbovenin al vrij betierd weer al daar liggen. Vooral de skekel en de lege worm die liggen al vrij dicht op een lijn. Hè? Ja, dat klopt. Nog een minuut ongeveer. Ja, wat de krijg ik al zei, dus iedereen wil er bovenin zitten, maar er is bijna altijd maar 1 of 2 die er echt goed vet komen. Ja, dus ja, positionering is echt verrekte belangrijk wat dat betreft. Ja, want het is ook de westenwind van Daan van der Meer die daar bovenin maestreert voor het mooiste plak. De Utentuus die zit boven de hoop op zegen. Dus het is haast nou 1 minuut. Tuus die heeft al een gangje wil ik leeuwen. Ja. Nou ja, en als zo'n skip dan binnen de minuut nog ouder en je must en daarna weer op gang traapje, dat is eigenlijk wat te kwartiert al. Ja. Het is hier de Trijdwarp die onderin zien gelok zie ik het. Ja, maar er zit al een peers, de Galamadam en de lege wal, die zit er echt weer tegen op je. En ja, die binnen al hoe hinnen, dat je weer ja. op de droombeelden. En het is ik jelle los met de skekel die op de rand van de kant zit. Die het wel rond onder hem, dat is zijn voordeel. Kan niet wat vallen. Die kan wat vallen. De Utentuus die zit daar op zich keurig, maar ja, die het geen gang. En het binnen Eeltje en de jonge Jan die van achterin komen wat meer gang. 15 seconden nog. De Trijdwarp die ken je bij de pin. Ik vrees haast dat dit weer een algemene valse start wordt. Ja, want de skekel er ik al doorheen. De westenwind is er al haast doorheen en dat groepje onderin, dat zit er heel deun op. Maar er zitten er sowieso al 4 of 4 doorheen. Ja. Ik ben even benieuwd wat er gebeurt. Ja. Nee, het is de individuele terugroep. En dan ben we even benieuwd welke noemers dat zo omheen hadden. Ik zeg een trekje, een alve, een tolve en een zaan. Dus even zien. Dan gaan we eens even zien wie dat binnen. Trekje,
Alve, Tolve en Saun. Nou, En Viertje. Alweer Simon van der Lingen van de Gala, die is te betierd. Welke hier nog meer? Tolve, Ryan Beleenstra van de Dageraad is te betierd. Dat is Tolve. Dan hebben we nummer Tretjen. Tretjen Dennis Landman van de Vreunskip, die is te betierd. Blauwhuis. Nummer Saun hebben we nog. Daan van der Meer, Westerwind. Was toch ik al zei dus. Westerwind. En nummer 14. En nummer 14, Remy de Boer van de Eenvoud. Die ben al je te betierd. En dat is dan toch het groep wat er onderin zit. Maar dan het Jelle Los. Ik Jelle Los we hebben we omging hier midden in beeld. Dat doen we dan even mist. Nummer Wevensjen. Dat is Saun. Ja, die gingen we direct bij. Saun. Dus dat is net de Westerwind dan. Nee, dat is Jelle Los. Dat is Keerkamp. Zoek ik steeds. Als je de Westerwind je Trossielen, die heeft dan beste start. En dat is toch echt weer de Uten thuis die we hier goed... Wacht even, met even een correctie, want ik heb de verkeerde nummers oplezen. Ja. Dat heeft het klassement al Ja, sorry. Mijn fout, sorry. We gaan nog wennen. Walter van der Vecht lege woorden, die is te betierd. Dat is welk nummer? Dat is nummer Tretjen. Nummer Tretjen is dus de lege woorden. Ja. Welke hebben we dan nog meer? Nummer Alve. Nummer Alve, dat is Simon van Lingen en Galemadammen. De Galemadammen. Nummer 12, wie denk ik? Rijn Beleenstra. Ik zal even zien. Nummer 12, Rijn Beleenstra, die hebben het wel goed. Ja, nummer Saun. De Skekel. Ja, en nummer 14 de eenvoud. Ja, dat... Ja, dat klopt. Eger van der Hoef. Oeh, dat is Eger van der Hoef, maar drie gebroeders. Ja, dus de eenvoud net, maar Eger van der Hoef. Sorry hè, voor het foutje, maar kan gebeuren. En dat is wel jammer dat iemand te betierd binnen. Maar ja, maar volgens mij zullen we die hier Trossielen. Die zitten daarboven helemaal rechts in beeld. De onderste is de Treid Wapen en daarboven is het Eger van der Hoef. Ja, klopt. En dat klopt ook wel, want we zien op het startskip nog steeds de X-vlaren, zat die zullen we nog steeds hingen. Dus het deze mannen dan net in de gaten of ben ze het er net in jes? Dat zou ik nog kennen. Ja, ik zou dan wel altijd weer omgaan. Want een discussie, ik al meer dat je gelijk hebt, je moet eigenlijk altijd weer om en dan letter een verzoek om verhalingje in bij het protestcomité. Maar ken ik wijzen dat ze het net in de gaten hebben. Het is natuurlijk een behoorlijke afstand die ze het tot ons startskip wat je onderin zitten. Dus die noemen ze wel goed schoon. Nou, en we zien hier de Gerrit de Vries en de jonge Jan en de verwisseling die kiezen al voor een stuurbootslag de Marine. Om straks op bakboord weer op de boei te komen. Ja, en hier bij de onderste skip zien we de Vria Versena van Hagen Bandstra die nou echt de oren slag kiest door stuurboord. En hoe lang varen Eger van der Hoef en Enne de Vries van de Treidwapen nog terug? Ja, en we hebben hier, het ziet er hartstikke geinig uit, moet ik zeggen, want we hebben echt drie groepjes. We hebben een groepje die op stuurboord voetgang is, we hebben een groepje die de klap bakboord tros zet en we hebben een groepje echt in de midden. Dus interessant hoe het aanstuurt komt. Ja, dat budget, het twee ding dat we een constante wien hebben en dat de banen wel erin leidt. Ja. Als je de fok hier bij de Eelkja wat invallen, dus die zal ik de draai inzetten. Dit is het middelste groepje, hè, waar we toe hebben. Ja, klopt. Dit is het middelste groepje. Ja, die hebben toch wel mooie, zoals de Utentuus en de Eelkje, die hebben toch mooi de vrijheid. Tretjen, Alve, Tolve, Saun en Viertje. En Viertje in de Gadiek, dat is het laatste noemen wat erbij komt, maar ik denk gewoon dat zij dat nooit zien hebben vanuit die onderste positie, want ze gaan nog steeds net weer om. Thuis en de Thuis die rent ik mooi, hè? Ja. Dus dat is juist ten opzichte van de westenwind. En daar komt de Vria Versena op een stuurboord. Je hebt hem de goed zetten zien. Nou, die hebben mooie drukte en ik denk dat het de thuisploeg, om het even zo te nemen, die zoen wel eens van Delskarrelen kennen op stuurboord. Liet je wat meer drukte hè dan het midden van het veld. Ja, dat zien we hier hartstikke mooi in beeld. Misschien wat prachtig, het heel veld laat mooi uit elkaar, wat dat betreft. De westenwind die daar in het midden ook weer besluit om uit te draaien weer waarom. Maar ik denk dat we Eger van der Hoef en de Treidwarp als 1 en 2 opschreeuwen kennen, maar ja. Ja, dan hebben we Eger van der Hoef die toch wel een probleem heeft. Ja, want wij witte dingen die zijn aan boord denk ik net witten. Nee.
Ja, je ziet het toch echt hier op deze beelden heel mooi dat ze er echt goede druk hebben. Ja, Ze hebben prachtig, hè? de gang in het skip en nou ja, als dit zo wat teruggiet, dan hebben ze al een mooi gatje voor dadelijk bij de bovenmoei, denk ik. Ja, schitterend. En wat we krijgen al zijn, wat Sjoerd nou krijg ik al zei, het is toch geweldig dat zulke man op een thuiswetter nou dit dan even zien laten kennen. Ze moeten het natuurlijk wel vasthouden, hè, maar dit hebben ze maar weg. Ik lees van de weekend een artikel in de Louter Courant hoe de draait warpen en de Stoemek en de Vries de skipper die bekende eerlijk dat de verleden week een bultspanning viel, dus daar zal de adrenaline op dit moment ik trouw het lief in de gieren. Ja. Want het zag goed van op je eigen wetter dat het natuurlijk wat je wilde. En als je bovenin in beeld, die jongens die helemaal naar de rug daar bingen, die ja, je dat toch onthoudt daar nog net geweldig voor te komen. Het is wel Erik van der Hoef die een beetje leger begint te sturen, dus hij draait een beetje chin. Het zou betekenen dat de mannen bovenin een paar graden beter krijgen. Maar als dit shot, de afstand van deze man tot de drie gebroeders en de strijdwapen, die is al vrij groot. Ja, klopt. En de Utentus die zet hem toch echt nog wel even terug. Sjoerd, dat we dat ze zeggen. Dan moet ik even op het track and trace spieken. Die gaat nog achter de trein, de Warpendel. Ja. Maar die zal misschien wel net draaien kunnen, omdat er oors misschien onder de skip ligt, onder de oren skip ligt. En dan kies je er toch voor om. Hij zet de draai nou wel in. Maar het van nou zeggen dat die strijdwapen toch al echt al best wel dicht op een leelijn zit. Ja. Maar ik denk dat het net onverstandig is, hè, wat u doet. Die ken je wel eens ontsluiting vinden bij deze twa en hem op een keurig tredde plakje melden. Ja, normaal is het natuurlijk, is het mooiste als het nog even een klap goed bak wordt warm. Dus zodat de rondte heeft om ertussen te draaien. Nou, als het hem echt op een leelijn draait, dan heeft het eigenlijk maar in je kans. En dat is op het moment dat je voorrang onder de skip moet bakken, wordt om er achterlangs, omdat ze het god vaak dicht zielen. Dus het is altijd wel een beetje een risicootje. Alleen ik denk dat dit voor hem wel goed komt. Ja, en het is de verwisseling die jonge Jan en de hoop op zegen die helemaal onder de rechterkant van het cruiserak zitten. Dus wat dat betreft is het wel leuk dat we de noemers, de nummer 1 aan de linkerkant hebben en de nummer 2 en 3 aan de rechterkant. Nummer 3 is de verwisseling. Het lijkt dat de Utentus wel wat onder de trein waar het beleid. Ja, we zien op deze beelden wel trouwens dat de verwisseling die daar als onder zit van het bovenste groepje nou echt wel een romme vlaag in krijgt en die hechte hard. Ja. En dan is het even de vraag, hoe komt de strijdwapen daar? Die zullen we hier nou rechts in beeld verschijnen, die zullen er wel voor deel in. Maar het komt wel dicht bij elkaar, denk ik. Het komt dicht bij elkaar. En dan was het ook ik al zo, dus dan had die start er hartstikke goed in lijn. Ja, want dit wie de Utentus helemaal boven, de strijdwapen helemaal beneden. En als het een beetje treft, komen die 1 en 2 boven. Ja. Als ze die Utentus wat ontsluiten kan en krijgt voor Eger van der Hoef maar de strijdwapen draaien kan op het moment dat hij op bakboord leidt. Klopt. Maar we zien nou onder verwisseling, dat is het skip wat er op bakboord het gevaarlijkst vaart, dat hij echt wel behoorlijk heeg varen kan al. En de boeit toch wel een behoorlijk hoesield hel. Maar nou is het even nieuwsgierig. Hoe komt het maar de Utentus en... De Utentus je krijgt het beeld ik in. Die hebben toch draait onder de trein het warpen. Ik zit er wel een reden voor aan, maar ik zou er dan altijd een beetje trots zetten. Ik weet niet hoe het is, Sjoerd, maar... Ja, dat gebied van Smargewien, dat is vrij groot, hè? Ja, en daar is gewoon een beeld les van met die scootjes. Het is vrij extreem is dat. Nou, we zitten hem prachtig in beeld. Eger van der Hoef die nou door de wind gaat, die echt genoeg rond te hebben om mooi vrij te draaien. Er zit de trein daar en ik en die zit als in bij de bovenboei komen. Ja, en dan is het de vraag, hoe komt het maar de Utentus, want er zit achter Eger van der Hoef en de drie gebroeders, daar komt die hele bakboordtrein hoor. Maar ongeveer door de verwisseling en de westenwind. Wat giet Luc Elzinga van? Doort er het on en neemt er het risico om ertussen te draaien. Als hij het maar uitstelt. Want als de nood draait, heeft hij denk ik een probleem. Maar op het laatste moment... moment... er wel zeker van wezen om er op die onder te draaien. Nou, ik denk wel dat dit goed komt. Zet nou de draai in. Het natuurlijk
crackers hoe ze pas draaien. Het nou wel eens van maar als je de trein wat hier al mijn beste knik in de schoot varen. Hè. Die heb ik echt wel wat oer naar de tonnen daar. Hij krijgt de winnaars van wat voor de langs en dan komt het kleed, denk ik. En ja, hoe... Ja, we zien hier de trein wat nog mooi is nummer 1. Zullen we even voor de administratie opschroeven? Schreeuwen maar even voor de boekhouding. Dat is in de treidwarpen. 2, de gediek. Ja. Nou, treien uit en thuis. En de verwisseling, die zit er ook wel mooi bij, Stuart. We zijn het al even niet voor. In de verwisseling die echt constant zielt. En nou zit ze er weer mooi bij op een vijfde plakje. Geen veldje aan de lucht voor Bas Kromme en consorten. Wat dat betreft. En eigenlijk Luc Elzinga, die dus virtueel, hadden we even op een zaken voor u erin, eigenlijk dus op de 2e plak zielt. Ja. Dat Eder van der Hoef daar tussenuit zakken. Ja. Is toch zonde, Krekel was thuis zoals misschien best in hem is en gies het zien in. Ja, we wel even een slag om de arm nemen dat die boeren die toond worden. Ja, daar kerst eigenlijk geen recht aan ontlenen. Dat, ik zeg net dat het gebeurd is, maar het kan ik een foutje wezen. Dat ze per ongeluk in alle hectiek het verkeerde boer pakt hebben. Ja. Dus het gaat er echt om wat het, de wedstrijdleidster en het team zelf constateert en opschrijven. En vaak heb ik voice recorders erbij. Dat ze in zijn start gewoon in een dictafoon zitten te praten. Dat ze precies vertellen wat ze gebeuren. Ze voor hun eigen welke skip hem dicht bij de lijn lezen. Nou, dat zullen ze letter naast het papierwerk lezen en zo definitief concluderen wie had er betierd wie. Check bij de westenwind vandaan van de meer een protestplagen. En nou geven we de heel wien naar Boetois. Nee, Sjoerd, daar zie ik een hoop in. Nou ja, we nemen het aan de Lietse boordjes. Beste snits wie ik zie. Zeker. Hoe is dat gong? Dat is best gong eigenlijk. Ja, ik wie bemanning bij Arjen Kort en de Pampers. En dat gong verrassend goed eigenlijk. Die hebben we, dus daar ben je hartstikke blij mee. Ja, mooi. En dat zie ik een hoop in de fin. Ja, zeker. Het is een iemandsboot. En oké, en we krijgen terug van onze sidekick Matt Huisman dat er bij de 3 gebroeders een protestvlaag hezen wordt. En als dat net in een bepaalde situatie gebeurt is mijn oorskip, dan zal dat betekenen dat ze nou misschien in de gaten krijgen dat ze als de petier het opschrijven binnen. Dus er stiet wat te gebeuren. Maar nog even waarom naar dat andere verhaal van dat zie je een hoop in de Lietse boordjes. Zie je vooral een hoop in de fin, hè? Ja, iemandsboot. Dus ja, we heel oors als we bij mijn ouders zitten te zien. Ja. Dus hier ken je als bemanning en als skipper record wat de schuld, Jan. Dat ken ik net, dat ik Nee, alleen nog zie. nee, klopt. Ik verdedig dan zielen, bloedzielen. Krijg als zielen in een fin of maar een scootje. In principe is het qua regels en de basis is eigenlijk hetzelfde, of net? Ja, de basis is eigenlijk hetzelfde. Hè, en het speeltje bedoel ik wel hetzelfde. Alleen nou ja, bij scootzielen heeft gewoon volle meer te krijgen met de factor meens. Ik bedoel, het is toch mijn hele ploeg dwammen, hè, mijn man als 14, 15. Ja. Ja, dat is wel iets wat het uitdagend maakt, maar dat is hartstikke leuk. Ja. En een Maimecore winnen is natuurlijk... Maimecore winnen is leuker dan alleen maar winnen. Daar ben ik wel wist van. Ja, mooi man.
Maar we hebben het nou even over mij, maar Doop is natuurlijk inmiddels ook benaderd, zegt die kwadraatzieler. Ja, klopt. Goed is hem even ingooien, kiem ik verwachten. Jaap had dan een hele mooie boord. Trein 24, sectie kwadraat. Ik heb eerst de simmerwedstrijd in die snitsmeidingen. Ja, en... Mijn moeder de vrouw, loop. Ja, klopt, ja, mijn moeder de vrouw. En dus we even beginnen, dat is Jim Hennel verkering. Ja, dat klopt. Dat gaat best. Alleen nog... Dan is de eerste winst al bij Helle eigenlijk. Ja, dat klopt. Alleen nog, je gooit jezelf redelijk voor de leeuwen wat dat betreft. En je komt voor een koude kermis thuis. Want dan denk je dat je wel wat zielen kennen, maar dan kun je er helemaal niks van. En, maar ja, dat had ik een heel soort met boothandeling te krijgen, want het waaide hut en ja, dat bij dingen... ja, dat moet je gewoon trainen. Krekkers met scootjes, je moet gewoon trainen om het even perfect voor elkaar te hebben. En ja, dit was eigenlijk mijn eerste keer dat ik in zijn sectie kwadraat hield met mijn vriendin. En ja, dat moet je gewoon trainen. Maar we hebben een heel soort lol en een heel leuk weekend. Dus daar gaat het dik om. Dat is zeer belangrijk. Ja. Dus nou sure dat de Treijdorp bij de Geiboei is. En volgens mij is het de Uten Thuis die erachter zich... ja, dit lissen ze boord aan boord. Dat is even de vraag. Maar die Utentuus hier de binnenkant boei pakken ten opzichte van de Treijdorp. Maar had ik dit ja, we hebben net zien hoe het zich voor de boei ontwikkeld heeft. Maar het lijkt het me toch dat de Utentuus hier... nee, ze doet net. Ze struut keurig gewoon achter Egen van de Hoef en de Treijdorp. Ze zullen het risico net nemen willen dat ze een straf krijgen. Dus had je net wist binnen van dat het echt duidelijk is, dan moet ik nooit het risico nemen in die 9. Nee, klopt. Want de trui is volle mooier als trui is en een penalty krijgen. Of 12 is een penalty krijgen en nou in dit geval denk ik haast wel op het achtste plak uitkomen. Het is wel die jonge Jan die wel dat gat indoekt. En de Utentuus zal daarop reageren door wat agressief omheen te sturen. Ja. Om de voordeel te komen. Maar ja, en hierachter wordt het helemaal spannend bij de verwisseling en de Fria Fresena. Er is net een heel soort ronde. Die jonge Jan die doet het keurig. En hoe komt de Utentuus uit deze situatie? Kan die er nog voordeel komen of moeten ze die jonge Jan maar nemen in een loefduel? Hij zit er krijgt dan net tussen volgens mij. Ja, we hebben een onderbeeldje van de Jim en dan zie je dat dan toch. Ja, als je hem echt wel even een goed loefduel, ja. goed de kop omheen gooien. Een loefduel kan je het nog net nemen, want ik denk dat die jonge Jan het wel heilig vindt en mooi op een kont stuurt onsluiten. En ging ouwe hoer, zien dat we bij die onderboei komen en dan veertje in het kruisraak veertje er luid. Maar toch goed dat de Utentuus even zien liet van er komt er net tussen. Hè? Dus soms moet je het wel eens even in de wand. En dan stuur je een beetje extreem omheen en dan, ja, dan let je even zien van er komt er net tussen. Even de twijfel bij de tegenstander voor het nemen van zulke het beziekje of... Ja, precies. Als je de westenwind ik krijg om een boeien in. En hier hebben we Gerrit de Vries. Ja, en ik meen dus pas dat de westenwind een protest hier, maar het zou echt nog wel eens Gerrit de Vries wezen die de rede vlag in het wand heeft. Ik heb het eigenlijk net heel goed zien. Nou, misschien dat we het daar nog even zien kennen. En daarachter is het de Eelkje. Juster nog helemaal een van de mannen praten van de Eelkje. Wie nog net helemaal tevreden hoe de duifje Juster. Ah, Joet. Ze ziet wat aan de rechterkant. Of ze zien het middelste groepje. Nou ja, en dat je dan zou wat toch nog de ontsluiting vinden bij de subtop en toch 6 keer achter je, dan moet je net heel ontevreden wezen. Maar goed, je wil altijd meer. Ja, mooi dat ze net gauw tevreden binnen. Nee, want natuurlijk van debutant in de C-klasse is het helemaal net raar dat je net van dadelijks in de top marchielen. En nou, wielst, als wij hier aan het commentaliseren binnen, van wie hebben we uw beelden kwijt. En dan, maar gelukkig hebben ze weer waarom, want anders moeten we wel op een tas gaan commentaliseren. Dan wordt het wel heel ingewikkeld. Ja, op zich lullen we aardig in de ronde, ja, dat ging prima. Maar
Dat me net wel. Dat is wel een heel wordt verhaal. wordt het heel rommelig. Ja, precies. We zien toch dat... Ja, we zien je rug in beeld trouwens dat de verwisseling die stuurt er even helemaal agressief omheen. Dus er wordt toch wat loeft nou. De Utentuus en Egen van der Hoef die reageren erop. En wat doet Enne de Vries maar de strijd warm. Nou ja, op het track and trace liep het dat ze ertussen zitten. En dan had dat zo is, dan heeft hij net snel genoeg gereageerd. Maar ze moeten nog een beetje afvallen en misschien dat... Ja, het is vooral de verwisseling en de Fria Fresena. Hè? Dus die nemen elkaar echt mooi. Ja, dat klopt, ja. Ja, klopt. Maar ja, de drie gebroeders die zit ik... Hier stoot toch even omheen, Sjoerd, dat Enne de Vries is weg van de strijd warm? Nou, misschien wel. Ja, ja, we jullie jipten natuurlijk wat slecht. Maar... Ja. Nou, ik zie toch een beetje het maaigong omheen. Want ja, als ze het vlaagje krijgen ze erin hoe die hinnen, dat is toch wat leger vast. Dan, ja, dat was natuurlijk net, want dat was die plakje wel verdedigen. Maar we zien nou ik al dat hij al wat omheen komt. En volgens mij zie ik al, ja, hij verdedigt zijn plakje alleen wat hier Sjoerd in beeld is. Ja. Ze met nog een stukje vallen, dus dat heeft er goed in. Maar het ben wel de... Ja, we zien je op het droombeeldenbuizen op het scherm dat ze echt al weer vallen richting de koers naar de boei. Maar dan binnen toch de verwisseling en de Fria Fresena die daar een beeld extra meters maatje. Want ze zijn nog steeds, en Gerrit de Vries zit erbij, ze zijn nog steeds bezig. Misschien wel eens even... nou ja. Even een ijskohel hier te breren. Bijvoorbeeld, een visje. Lekker. Dit is de Eelke die daar maar Gerrit de Vries in dezelfde strijd wat verwikkeld is rakken. Ja, het is natuurlijk leuk je plakje verdedigen en ik snap het, ik wil er doorgaan, maar eigenlijk moet je gewoon zien als je fut komt en het cruiseraket uitvechten, want al die meters die ben ik gewoon kwijt. Ik weet net hoe Sto dat ervaart, maar ik word er altijd heel wurg van. Ja, ik heb er altijd heel wurg van, ja. Ja. Dat weet ze inmiddels ik wel, ja, dat kan wat zenuwachtig altijd. Maar moet ik wel, daarbij moet ik wel even zeggen, want het is net altijd onomkoombaar. Soms dan, ja, had je maar meer gang achterin omvaren en ja, dan moet je er soms boven sturen om vrij te varen en dan reageert de oren er automatisch op erom heen te sturen. Dan wil wel eens gebeuren dat je onbedoeld in een loefduel bedarren. Dus ja, het kan eens een keer gebeuren, maar ik denk dat uw advies toch wel is van dan zie je het net op. Nee, dat. Begin er net aan. Nou. Ik weet net, maar... Niet slordigheidje hier op het voordek, die vak nog een beetje klappert. Ja, zo. Van mij kan die boeironding al wel iets scherper. Ja, nee. Alleen toch echt een paar meter lezen hier. Dan gaan we eens even zien hoe is klassementsleider dat doet. Hier als nummer 3 en het is trouwens daarna wordt het helemaal een interessante boeironding. Maar de nummers 4, 6, 7 en 8, want die komen hier fjouwen dik om een boei. Het is de Fria Fresena daar als onderste. Dan kennen we Luc Elzinga voorzichtig een complimentje aan voor deze tonronding. Ja zeker, dit gaat hartstikke best. Nou, dan zie ik dat die krekken en wat heger al uitkomt. En dat moet ik wel, want dat was 16e vuile wien van die voorganger en dat was net. Maar het is hierachter zeker de Fria Fresena, die giet net zo'n vrije tonronding. Dat kunnen we wel concluderen. Nee, en dat begreep ik dan net helemaal, want hij heeft alle rug wat dat betreft. En dan moet je en kun je ik je rond te opeisen. En dan vind ik dat je dat gewoon dwam moet. Nou ja, want het is juist nou ook wel dat de verwisseling echt al een stuk leger aanhoudt. Dus ja, dit is een vrij heekse draai. Dat kost en een beeld snelheid en de lijst net op een onderwinse koers bij de boei waarschijnlijk. Even zien hoe gauw het ze draaien, maar het is de verwisseling die de volle mooie draai kan. En ja, dit is inderdaad, dit kost gewoon weer een paar meter. Dit is Mark de Koe die daar achterom komt volgens mij met een hoop op zegen en daarachter de westenwind. Ja, zeg maar de koelluid er al onder. Ja, die kan er net boven komen. En dat wil je echt net. Nee. Dan lig je in een zogenoemde zinkpositie. Je kan er net een kant op. Het enige wat je nou dwang kennen is misschien delhouden en gangzielen. Want die
De westenwind komt er ook al aan. En Ja, als het zit opsluiten. als dit zaak giet, dan kachelt iedereen gewoon makkelijk hoe heen. Hè? Ah, ze hebben een gelokje, want de westenwind die gaat door de wind. Ja. Dus zo gauw het zij vrij binnen van de verwisseling. Dan kiezen weer Ja, draaien. dat En zou dat ook is wel nou gebeuren. Hè? Ja, dat is nou ook. Het is een leuke strijd tot nou daar. Ja, leuk. Nou, we zeggen dat niet dat de trein dwarpen. Ja, betrekkend Stuurboord race zien we dat inderdaad dat die eerste treien die kiezen dezelfde koers en de stuurboord klap. Ja, ze gaan nou trouwens door de wien. Dan is het nieuwsgierig om te zien dat de trein dwarpen ik mag giet en ja, op betrekkend race zetten zien giet die ik mij. Ik zou wel even zien hoe dat eruit ziet daar. Ja, en dan dus dat, en dit wordt echt weer net zo'n vrije tonronding. Ja. En de Rijn Wiebeleenstra die is nou om de ton en daarna komt de lege waan, maar wie zou dat wijzen eronder? De Blauwhuizers? De Blauwhuis, ja. Ja, en daarna, dat ding hier lekkere boeironding, hè. Ze zat op mijn zat dicht op een kont zitten. Dan beperk je jezelf wat in de keuzes die je maatje kennen naar de boei. Het is Remy de Boer die hem ertussen zet. En dan is het even de vraag of de umpire daar nog een mening over heeft. Want het is echt de lege waan die daar al daar is. Ja. Voor in beeld Daan van der Meer met de westenwind. Dus, want dit is wat je net wilde. Dit is wat je net wilde. En we jaren direct een fluitje bij de umpire. En ik denk dat hij richting Remy de Boer vaart. Nou, wat dat is, kan hij weer een rondje draaien, want dat had die krijg ik al dingen. Dus ik kan niet weer achterom aansluiten. Ja, maar en het is Jelle los maar de skekel die er helemaal achterom vaart. Ik weet het net zeker hè, of het zou wie, maar we zullen zien hoe de raas gereageerd wordt. Ken ik zou wijzen dat de umpire het zijn van ik vond net een overtreding. Zijn umpire op het wetter, Sjoerd, wat vies je daarvan? Op zich, voor een, ja, ik steen er wat dubbel in. Aan de ene kant het is heel mooi, want er is een heel soort situaties waar direct duidelijk hierdoor is. Aan de andere kant, we zullen maar 16 skippen en er is maar één umpire. En hij kan dus net hoe alle situaties oordelen. En daar toch kerst, en dat hebben we snel bij Arne Heerskop Sjoen. Die het op dat moment, omdat hij wist dat de umpire in de buurt wie, heel goed gebruik maken van het feit dat de umpire er wie. Maar er binnen zeker een heel soort situaties waar de umpire net bij is. En ja, dat vind ik altijd een beetje dubbel, want hij shut het soort, maar hij kan net bij alle situaties wijzen. Dat is onmogelijk. Ja, als het eigenlijk zo is dat er eigenlijk nog niet op het wetter wijzen moet. Nou, eigenlijk moeten er 8 wijzen, want dan heb je altijd bij elke keer als 2 skippen bij kort inkomen, een umpire erbij. Ja. En dan wordt er altijd direct oordeeld over een situatie. Nou is dat iets wat we bij het matchrace en een teamzeilen zullen we dat wel. Maar in een fleetrace zouden we dit nemen, gewoon een wedstrijd met meerdere skippen, dan is dat eigenlijk heel ongebroekelijk. Maar op zich neemt er een heel soort werk van de jury uit handen, denk ik. Ja, precies. Nou, we zien dat de jonge Jan waar het door de wind gaat, de stuurboord klap in. Ja, en ik lijkt het wel dat er een beetje meer wind komt. Ja, prachtig. Want de skipjes die hebben wat meer helling. Een heel mooi beeld in dit. Dus en het is denk ik de Thuis die mij draait, hè, maar de jonge Jan. Ja, klopt. Ja, dus wist ik dat die trein warp, maar ik denk dat hij hem iets meer herinneren liet. Die kwamen wat voor die beide skippen uit, voor de drie gebroeders en de Utentuus. En het is de drie gebroeders die nou op dusdanige manier draait dat de Utentuus daar een heel bot les van gaat krijgen. Ja.
En ja, had die orenskip me echt in de gaten had dat Erik van der Hoef te betierd starten is, dan viel het helemaal vervelend als ze botlijst van hem krijgt. Want misschien in hun eigen hier hij er helemaal net jaren te zitten op dit moment. Nee, precies. En uit het thuis. Ja, Maar ik heb het idee dat die wedstrijd wint zo, maar dat zullen we het kennen. Dan ben ik benieuwd of die jonge Jan ervan profiteren kan. Dat hij wel een stukje skinnen wien had. En dus die wordt er toch Erik van der Hoef wat de hoek indrukt. Kan hij er dan zich ertussen verrotten? Nou, wat u tussen dwang kan is hem dat er een beetje vallen laten zodat de krek even iets meer de wind er voor langs krijgt. Ik denk dat de jonge Jan met Bart Westerhof ik wel wat les heeft van die skippen. En waar is Bas Krombleun in dit verhaal? Maar de verwisseling. Het scheelt nog op bakboord, maar dan heeft de jonge Jan toch meters goed maken. Ja. Want je ziet, de jonge Jan is het blauwe skip op het track and trace. En die zit achter de drie gebroeders, het Peerse skip en tussen het witte skip. Nou, we zeiden kop, kijk al even kijken, want ik zeg het hier in het scherm wat je thuis net zegt, zeg ik het al even, want die komt echt dichtbij. En dan is het denk ik en de Vries, maar de Treid Warp die wat de lachende derde is. Want die denkt, laat die man maar elkaar stoeien. Dan, ik ga naar huis. En hij is al haast thuis. Ja, je wacht je maar even verder met elkaar hoor. Maar we zien telkens het windje wat opbouwen. Dat is toch prachtig mooi naar die tinnen windje wat we al 2 dagen hebben. Helemaal super. Ja, zoals je weer op een leelijn zitten, waarschijnlijk een beetje erboven, net een volle risico nemen. En dat is ook Egier van der Hoef nou die de draai in zet. En wat doet u dus nou? Zou die draaien kennen of met die wasje op de jonge Jan? Nou, ik denk dat hij wel draaien kan. Ja, hij draait ik. Maar het is jonge Jan die kan er net onderdraaien, want dan heeft hij les van uw maat uit Amsterdam. Maar dat doet hij al. Misschien zit hij er nog correct tussen. Wauw, of hij het inschat bent dusdanig hoe de leelijn in een shield dat die bietjes maar gewien, daar overleef ik wel in. Ja, dat zou kunnen, ja. Maar wat er wel gebeurt is denk ik dat de Uten tussen doorheen traint en dan krijgt hij er wel wat meer les van. Maar ja, we zullen even zien hoe het zich ontwikkelt. Ja, je ziet wel dat ze hem aardig rom oppakken hoe bakboord. Maar wat een wienen is. Ja, leuk. Actie, zie je het? Dus de Suver zelf eens in krijgen. Ja, door mij. Ik denk van, ik heb wel even hand bij die... Nee, prima waar dit. Ja, nee, mooi. Maar ik denk dat ik wel mooi verliest. Zeker, zeker. Ik heb lauwst horizontale golven en verticale regen. Ja. Ja, is goed, zal uit Suver hoe zien, zij het wetter in de gang worden. Ja, je zit hier even links in mijn e-hoeken dat de golfjes zich echt opbouwen. Dus, en wat gebeurt er aan boord van een schip? Ziet ze dat de wien echt beduidend aanneemt? Nee, dat moest ten opzichte als het echt aanneemt, dan moet je de trim even aanpassen. Tuig misschien per bal leger erop, zodat je iets minder. Want vaak altijd wat lichter waren, zit turen wat hoger op, zodat je wat druk krijgen. Maar ja, als het dan wat hele waan gaat, was het er weer wat leger op. Hè? Nou, misschien doe je nog wat met de onderste strapjes om de boel een beetje vlakker te loeken. En want je hebt er vaak dan wel op als er licht waarstand. Je zet het er al even wat comfortabeler op, zeg maar, wat betreft onderhand van de wind die er dan op dat moment is. En dan is het de verwisseling die ik nog belies jammer op de westenwind is dat denk ik. Ja.
wel jammer voor die man, want het ziet er mooi bij. Net dat ze er nog net mooi bij zitten, maar ja. Het viel dan nooit lekker, hè? Had je wat achteruit zakken. Nee, wat dat betreft is het zeker gelijk. Misschien nou dat de wien nog meer naar rechtsgang is, want als we dan zeggen hoe vier dat is, dit groepje hier op links, die Lela en hoe Sielt het. En we zullen alle skippen haast voor de wien fundamenteel grijpen, dat betekent gewoon dat die wien nog meer naar het eerste tagong is. Je ziet de elke keer nog hoe is die op het omkomen, hoe komen die uit, maar de hoop op zegen is dat denk ik in Gerrit de Vries. Door is hem daaronder te draaien. Ik denk zelf dat ze erachter langs gaan. Sowieso bij de hoop op zegen. Ja. En ik ben Gerrit de Vries ook dit seizoen. Als je ervoor op de man Onjan werd je skipper Hinnemut. Je wil nooit een volle fut Jan wat dat betreft. Dan ben we even benieuwd, is er een skip wat voor de wien keer net een beetje naar de rechterkant van het voor de wien raakt in. Ik kan het me haast net voorstellen, maar we zullen en de Vries die dat ik weer vertreffelijk doet. Is wel voor het geit, maar hard leeg gewoon. Ik weet net wat de verwisseling doet, die lieken wel iets beetje de rechterkant op de ziekje. Maar misschien komt het ook omdat er nog wat skip kwam. Ja, dat hij nou ook vet gijpt. De Gallemendam kwam dan nog gewoon op stuurboord. Dus ik denk dat hij wil profiteren van zijn koers op bakboord. Ja, precies. Nou, we zien op uw beeld ik dat de verwisseling nou ook gijpt is. Man van de Eelkje. Dit is op een ziende plakje. Zul ik ook graag naar voren willen. Nou, er zit misschien nog wat in. En als je dit beeld ik dat Treidwarpen echt een mooi gotje heeft. Dus inmiddels steeds meer reden vlagjes ontstaan achter de naam van de skippen. Dus dat wordt, als dat zo wat tros heeft, dan wordt het drokjoen in Zwithok. Ja, we hebben natuurlijk net alle situaties in beeld wat dat onbelangrijk. Dus, nee, wat gebeurt er nou ziet op het moment dat zij besluiten om te gaan protesteren? Hoe gaat succes in werk? Als ze besluiten om te protesteren, dan moeten ze hun protest inzien bij de protestcommissie, wie er verondersteld is. En ik weet net hoe dat hier is. Bij ons hebben we 90 minuten de tijd om het in te zien. Wist ook hoe dat? Ik denk dat het een uur is, maar dat zullen ze even. Nou ja, in ieder geval heeft het een bepaalde tijd om die protest in te zien en onderhand daarvan wordt die protest behandelen. Ja, dus ze moest eerst op papier de situatie omschrijven, hoe wat er... Ja, klopt. Op papier de situatie omschrijven en letter de mondeling taal achter bij de commissie. Ik lees je, het is 74 minuten, dus een uur en een kwartier. Ja. Na de finish om schriftelijk aan het protestcomité kenbaar te maken wat de situatie wie als protesteert. En eventuele getuigen. Wat die er is. Had hij er binnen of eventuele camerabeelden, hè? Dus je bij een soort skip achter op het helm de liet GoPro'tjes zitten. Ja. Ik die beelden mooi ze meenemen om de jury te laten zien van eens even, dit is de situatie en dit is de beelden die we ervan maken. Hè? Ja, dat is toch echt wel een groot verschil met de SKS. Hè? We hebben zelf nog fossielen. En wij maken op zich wij beelden broeken, maar die komen er pas vaak als les bij. Ja, en dit mooie alleen nog beelden wijzen die
door de televisie maken we. Ja, klopt. Dus wij varen net maar GoPro's, want dan hebben we een probleem. Maar jawel, want dat mag gewoon. En wat dat onbelangrijk is, het wel een mooie extra bewierstik wat je onderdragen kan op het moment dat je echt in je rug staat en het tinken in je rug te staan. Nou, want dat is ook een factor die we mooi spelen, natuurlijk ons aan GoPro. Je kan eens een situatie beleven en menen dat je in je rug steert. En ook al komt er helemaal net een protest uit, dan kun je later altijd nog eens een keer die beelden weer omzien. En dan weet ik zeker dat het bij een soort skippers is dat ze dan denken van hé. Ja, klopt. En je wilt al in wat zeggen, ja, want je liet ze echt weer 20 meter lezen ongeveer. En je hebt alle rond. En dan vind ik toch dat je echt die boeien gewoon onderwien bij de boeien lezen moet. En net die dingetjes. Het is wat slordig. Het is wat slordig. Je leest natuurlijk hartstikke mooi voor de en dan heb je misschien het gevoel, maar ik vind elke meter is erin. En hup, gewoon aan de wien bij die boei. En zag het water nog niet om die scoort nou aan te krijgen, denk ik. Ik weet net of ze hier een feesttent hebben, de man juist de West binnen. Maar... nou, ze vastperen gewoon, hè, maar dat is ik prima. En nou de 3 gebroeders, Ege van der Hoef, Scootje van de Gediek, die mooie stwadden om een benedenboei gaat. Zien hoe die het doggen. Gaat al iets beter. 4 en heel. Een studententeam, nemen ze dat. Nou, we zijn zelf net heiliger als de pauze wat dat betreft. Hè. Maar je moet er altijd wel kritisch op wezen. Als het beter kunnen, maakt het beter. En dat is prima. En dat is voor u zich lekker makkelijk lullen, inderdaad. Ja, precies. Maar ja, we zitten hier om dingen te becommentariëren die we zeggen. En dan ben dat wel dingetjes... als je bijvoorbeeld 10 keer nou zo'n boeironding hebt, dan verlies je gewoon 100 meter. Dat is een hoop. Ja. En die keer op de finish wel goed broeken soms. Samen moet je mee bezig wezen, denk ik. Dus dan kennen we weer Luc Elzinga wel weer een complimentje aan, denk ik. Ja, die Luc die werd echt bestrooid met complimenten. En dat is maar goed. Hij zei het, ik heb bedankt voor alle complimenten. Je krijgt een fles bier van mij. Nou, ik zei, doe er maar 2, want ik zit vanavond met Stuart en die heb ik ook even geïnstrueerd. Dus hartstikke best. En omdat Luc Elzinga een goede boerroedingen heeft, zien we dat de jonge Jan Bart Westerhof daar even een beetje de hichte pakt. Ja, dus die pakt dan de hichte omwille van dat ik in lijst krijg van Luc Elzinga. Maar dat hij hem heeft stuurt, zullen we zien Fok wat invallen. Ja. Dat kost hem weer snelheid. Dus op zich positioneert hem prima. Ja. Alleen nog dit levert Luc Elzinga, omdat hij een goede boeironding hier wel weer even een paar meters in lengte op. Ja, en daarom is het gewoon zo belangrijk dat je die boeironding een goede doet. Want hier zie je, ik weet niet, die zit er echt dicht op, terwijl die gewoon in alle ruggen zit, die king gewoon hier om te pakken. Ja, dat is gewoon zonde. Maar doe maar. Krijg ik nog een straalverbinding bij Ameland of net? Ja, ik heb de man moeten horen. Hij zei ziet je hem maar op elk moment kun je mij inbellen of verbinden mij. Maar ja, ik heb hem nog net jet. Kan wezen dat hij bellen maar. Het kan wezen dat hij net mooi vindt zijn vrouw, want het is nogal een leuk wief. Maar ja, aan de andere kant. Doorst wel. Ja, maar ik ken Lieke goedje, dus dat is prima. Lieke snapt dat ik wel. Lieke is een Brabantse, Harmensien wederhelft. Fantastische, lieve vrouw. Komt uit Brabant. De betere helft, hè, sinds ik. Ja, zeker. Zeker. Ja, ik vind het echt mooi, Sjoerd, dat we nou even een lekker windje hebben. Ja, dit is prachtig. Ik vind het echt top. Dat hier ik net tocht van hem hoor. Nou, we zeggen ik dat net in echt het avontuur omgiet, hè. Ze zien al hier in één lijn achter elkaar om. Ja, het is nou toch dat je weer midden in beeld gebeuren dat er één is die... Ja. En dat is Bas Krom, denk ik, maar de verwisseling. Bas Krom die denkt van zoek het maar uit, ik wil naar voren. Dus die gaat in de aanval. En het is de Eelkje die daar het gatje probeert te ziekje boven Gerrit de Vries.
Maar dat slaagt het net. Dus die moet hem er toch weer onderstuwen. Man, wie krijgt wat ik gretig. Ja. En zo'n samenwerking tussen zo'n skipper en die uitkijkt voorop. Kun je er nog wat meer over vertellen? Is dat zelf beleefd? Ja, nou ja. Wat doel ze erop? Ja, ik word al even serieus. Nee. Ik zit er helemaal net op in. Nee, maar zijn samenwerking is natuurlijk heel belangrijk. Hè? Want als skipper zie je natuurlijk net altijd wat er 20 meter voor je gebeurt. En nou, in dit geval is dat Jens, met het scootje van Heerenveen, die voorop zit en die daar leidend is. Ja, die samenwerking moet gewoon heel goed wezen. Je moet er ook volledig op vertrouwen kennen. Want op het moment dat je, nou ja, bijvoorbeeld als crackers even maar een boeironding dicht op in je zitten, dat die de crack boven kennen. Dat kennen soms op centimeters is maar geen. Ja, dan moet je echt wel weten dat je ervan op onkennen. En ja, dat zijn dingen die zijn verrekte belangrijk. En dat is, ik zei in het cruiserak, hè, dat je elkaar bakboord, stuurboord inkomen en de worst achter je del, dan is het eigenlijk zo, dan is dat skip is eigenlijk ook een soort van boei, want er was op het moment dat het hem voorbij vaart, onderwien zit lezen. Weer onderwien lezen. 8 seconden. En ja, als je dat presteert, dan weet je altijd bijna 80% zeker dat je moet hoe bakboord datzelfde schip wel weer het chin komt en dat je er dan wel voor langs kennen. Als je dat goed doet, dat is echt heel belangrijk. Dus ja, daar kun je gewoon goed op trainen. Ja, dat is gewoon zo mooi van het scooterseizoen. Dus zei het crack al van, nou ja, dus zie je een hoop in, dan neem je dan lietse boordjes, in die geval de Finn. En ja, dan is het alleen nog, maar dus zei ik van, ja, maar een team winnen is gewoon echt heel mooi. En ja, dat samenspel is gewoon een orkest wat eigenlijk, zeg maar, heel goed mogelijk accaderen moet. En ja, als dat dan wat lukt en je weet in elke situatie het maximaal eruit te halen, dat is ik, en dat bedoel ik maar van bij een boeironding of wat Stuart zei, de stierwacht er langs, onder wie wel lezen op het moment dat je stuurboot lezen. Op het moment dat je erachter langs gaat en dan weer onder wie lezen. Ja, dat zijn dingen, dat is echt een kick jou dat al je goed accadeert. Ja, dat is gewoon heel belangrijk. Nou, de trein warpen, op een thuiswedstrijd is het natuurlijk prachtig. Dat wel een PK's zijn, maar ja, thuis wil je gewoon winnen. En dat het dan lukt, nou ja, ik ben er net klaar, maar met rare dingen gebeuren als het voor die man misrent. Controleren aardig de wedstrijd, dat we dat op het track and trace shirren. Ja. Hartstikke mooi boven het veld. Super. Je show ze, hè. En, dan is het even de vraag hoe vier zitten ze even in die leelijn. Nou, ik denk dat ze er haast op koersboei lezen. Ja, ik zie van mij lezen ze er aardig boven. Ja, en als je dat de Fria Frasena en de westenwind die begint te jaren, maar de verwisseling toch wat meer weer richting de linkerkant van het veld. De Elkitwa die zit daarachter, denk ik. Die lijkt wat die kant uit. En Jusje wel aan boord bij de man van de Trijdwarp. Helmhout is mooi in de midden, mooi rustig. Skip is in balans. Ja, belangrijk, hè? Ja, want als Toos is te sturen, dan als Toos naar de wedstrijd spierpinen heeft, dan gaat er wat mis, hè? Ja, klopt. Klopt. Eigenlijk moest de skipper gewoon zo min mogelijk sturen hoeven, dat het skip hem zelf lekker in de vlaag naar de wind brengt. Ja, ik net te bot, want dan is hij weer te breed. Maar het mooiste is dat elk lietsvlaagje wat je krijgt, dat hij hem dan oppikt en hij het liefst iets breder, iets loefgieriger. Want dan pak je elk vlaagje op, dan hoef ik niet altijd te sturen wat dat betreft. Dus dan hoef je alleen nog maar een beetje chin te sturen, om van een wien te houden. Ja, en het zijn echt fracties. Tenminste, wat ik gewend ben. En dat is het allermooiste. En dan is het echt een genot om mooi zo'n scootje te zien. En we krijgen nog een rondje van de wedstrijdorganisatie. Ja, je ziet hier dus de scoort net helemaal in de midden. De vak hij is vrij los. Dus die boei aardig hoe zielt wat dat betreft.
denk ik omdat ze wachten het tot de jonge Jan op startgong is. Maar dan is het wel even nijd, dat groepje wat eronder, dat is de jonge Jan. De duizenden drie gebroeders die binnen op lijn van de Strijdwarpen draait. Maar die jonge Jan die volle leger draait is, kan die in één keer de boei beschouwen en samen bultmeters pakken ten opzichte van de drie gebroeders en de Utentuus. Ja, nou, dit is mooi, maar wat erachter gebeurt is misschien nog wel mooier. Dat zou hier gebeuren. Ja, ze hebben wel een bultdrukje. Misschien dat de jonge Jan of hij krijgt hem. Ah, hij gaat er de wind. Ja, dan zullen ze de boei net in één keer onrennen kennen. En dan zullen ze waarschijnlijk gewoon achter de Utentuus ontsluiten. Maar dan hebben ze het toch geprobeerd en dat is mooi. Ze proberen het maximale eruit te hellen en dat is ze te prijzen. En voor hun eigenlijk een veldje aan de lucht, want ze varen mooi achter Luc Elzinga. Natuurlijk wilden ze lauwen een punt op een goed match als een punt op een verliezen. Maar ja, het God is al iets dat, ja, dat dit gewoon prima is van nou. Nou, dit is even een prachtige beeld. Hier de camera ook mooi positioneerd bij de boei. Dus ja, complimenten daarvoor. Ja. Ja, dan zie ik dat het shield wel wat op elkaar loopt en short op het moment. Ja, nou worden de gaten toch wel steeds groter. Ja. Ja, als het ware werd dus de drie gebroeders nog steeds maar een protest. En wij denken, omdat hij vals starten is, hij is net weer omgang voor de meesten die krekking schakelen. En zij zullen pas vrij let achterkaan wezen dat ze die het staat binnen. Want ik hier persoonlijk op het moment dat ik erachter hier kwam, dat ik vals hier was, ik weer omgang. Ja. En dan daarna een verzoek om verhaal in Ginny bij het protestcomité. En uitlezen van ze hebben mij als te betiert opschreun. Ik meen dat ik dat net weer. En ja, ik wil of een gemiddeld aantal punten. Of desnoods zou ik kennis onvieren van wij hier in de beste staat. Dus we lijn virtueel eerste. Dus ik wil een eerste plak hebben. Maar omdat ze tros hield binnen, ja, dan wordt je verhaal toch een beetje minder sterk. Maar Liz, dat is uit. Kun je dat al onvoeren op het moment dat je een verzoek van verhaal inzien? Want ja, om nou te zeggen van nou, ik laat het beste positie en nou, ik wil gewoon 0,9 of een 1 hè. Had zij bijvoorbeeld in dit geval wie het net zei, hè, want ze lijn net op de beste plak. Maar stel nou dat zij op plak van de Strijdwarpen hier lijn. Ja. Dan hier zij sinds ik ken van wij lijn virtueel eerste. De kans is vrij aannemelijk dat we dat volhouden hier. Ik denk net dat de jury daar in mijn gang hier, want zo aannemelijk is het net dat de hele wedstrijd naar voor je zit. Maar een gemiddeld aantal punten hier ze dan zeker creëren. Mits ze bewijzen kennen dat ze net de betierd winnen. Ja? Want dat het alleen nog maar het woord van de wedstrijdorganisatie in het woord van de skipper is, dan heeft het net zo volle kans. Nee, oké, zo. Oh, interessant. Nieuwsgierig. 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 Westenwind. Een degradant uit de A-klasse. Volgt hier op Lemmerk een hectische slotdive voor deze ploeg. Waar het eerst voor de stad al ongeveer. Het toen tussen die stad die water uitknalt, wie een algemene valse stad. En ze het skip toch, volgens mij wie de Zwurtali brutsen. En ze dat toch alweer repareren kan, mooi starten. En helaas alsnog wie ze ex-zijdelings wat belutsen bij de omvaring tussen de Grote Pier en het Dwarp Jestermar. Met ze, nou ja, wat skavonden oerhouden hebben om het zo te zeggen. En helaas alsnog degradeert. Ja, misschien dat de Strijdwarp een mooi gatje heeft ten opzichte van de drie gebroeders.
En dat zou het leuk wezen had die strijd tussen de 3 gebroeders, de Utentus en de jonge Jan hem nog even voortzetten, vond ik Kruisrak. Ja, dat zou mooi wezen. Dan zie je boven in beeld ik de lege woorden die juist echt hier een prachtwedstrijd ziet. Ik goed ziet, goed verdedigd op met het vooroplijn, mooie start. Eigenlijk alles dienen ze goed. En hier hebben we de dageraad trouwens van Rijnwie Beleestra. Die is aardig naar voren taskarreld. Wat wie dat? Ja, ik weet het net. Hoe nog ging het binnen Muppets. De Muppets. De Muppets hebben hier voor de raam. De hoofdact. De hoofdact komt je Jaap en Jens Jongsma komen correct ben. Of die komen net binnen, maar die staan hier voor het raam. Die zitten eens even te begroeten. En ja, natuurlijk machtig. Die hebben ik wel bultend zin in. Want ja, man ben altijd enthousiast. En hier voor een geintje. En net zie je het. Ik ben daar nog een lang weekend maar eens op een wennaar zitten. Wens me succes. Dat doe zelf. Ja. Denk je mee al in mij. Ik kan niet gewoon je vertellen dat het een gezellig weekend is. Ja. Misschien kom ik wel even puur voor de gezelligheid dan. Ik weet wat je belang je, maar doe maar. Nee, mooi. De kerst die nog inschreeuwen, hè? Ja, klopt, ja. Nou ja, ik krijg even naar de lege waan. Die just er echt heel best dingen die nou weer een beetje achterin zit. Ja, maar ik, ja. die in de laatste klassement staan, dan is een halve plak. Prima. Ja, het is natuurlijk wel zo, je met een bultpunt een goed maatje om degradatie te voorkomen. Maar die 0,9 punt, die Soeze Samar eens redden kan dit hier. Ja. Een eenvoud van Remy de Boer. En dan is het, denk ik, de Skeerkel. Die toch ik weer wat pakt, het. Ja, en als je de Galmedam daar nou ik in beeld kom en ik zie juist er even een liedje rectificatie. Die man die er aan boord zit en vrouw die komen net uit Amsterdam en die komen eigenlijk overal wij. Maar ik kreeg juist er even daar een liedje opmerking over. Een reprimande. Nou ja, zo viel ik dat net gewoon even onkunde, zeg maar, van mezelf. Maar ja, die sluiten nou achteraan aan de blauwe huis nou een opzitter. En dan jij dat tuurklapperen. Ja, nee. Ik zie nou even net wat die boei is, maar ik heb het idee dat hij nou wel een handje vet is en dit is misschien iets te betierd was. Nou, dit wordt, denk ik iets te betierd was, maar de opzitter. Maar dat de wien in de turen komt, dan verlaait het skip wat. Gigi het nou ook al uit, die mag absoluut net door de boei heen, maar ik denk, Ik denk dat ze maar iets Sjoerd. En nou ben ik even vergeten wat, het is me wel verteld, wat dus maat Gjalt de Jong dan altijd zei. Die had daar een bepaalde quote voor. Oké. Ja, dat jaren wij natuurlijk normaal nooit. Nee, dat jaren wij nooit. Gelukkig net. Dat die man de hele dag jongen met een keer batteries jongen. Nee, Gjalt is een goede vriend van de show, ja, dat is helemaal prima. Maar ja, ik weet dat hij het verslag doet voor de Grutte A. Ja, dan denk ik toch wel dat er nou meer harkers winnen dan bij de Grutte A. Of net? Harkers, ja, met toch een beetje Fries blue, of net? Ja, maar we winnen dan net shockers? Nee, harkers. Oh. Ja, nou ja, ze harken in een huis en ze sjoggen naar de beeld. Dat is het. Dus het is eigenlijk beide wel wat. Maar hartstikke mooi. Hij is een opzitterik, we zien je blauw, wij zien op beeld blauw huis en rondje, maar zijn opzitterik. Ja, maar dit waren eigenlijk altijd tot Hudder White, dan is het altijd wat makkelijker opzitten te maken. Dus ik vind eigenlijk dat ze hem gewoon iets te betierd inzetten. Hier denk ik net hoeft. Ja, maar dan juist hem even de bek vol onder de boei en dan vol gas is maar omheen. Ja, dan moest hem normaal liter, maar dit windje wel heel kennen. Nou, dat is de kunst, hè, om vooral net te betierd die opzetter in te zetten. Dat is ik weer. Juist vanuit jaren dat de finish erin leidt. De trein dwarpen is al mooi aan de baai in het laatste kruisrak. En die had dan zeker in dit rak
Ben je wat meters uit doen? Ja, zeker, zeker. Shit, want moest eens even zien wat voor gat dat is. Een serieus gat inderdaad. Een heel serieus gat. Ja. En we zien nou ik dat jonge Jan om een boei giet. Ah, vlak achter tussen de 3 gebroeders. Dus hier gaan we nog even van genieten, dit speeltje tussen deze draaien. Dit is leuk en ik ben benieuwd. En we zien hier ik weer dat uit en thuis de boei ik weer goed rond net. Want we hebben een fusje bier. We hebben een fusje bier. Dat is 3. En nee, dat gaat hartstikke mooi. En nu is het mooi om te zien straks. Want ik denk dat de uit en thuis wel wat op de uit en thuis maar Luca Elzinga wel wat op Bart Westerhof, maar de jonge Jan letten gaat. Ja, maar dit gaat om een knikkers natuurlijk. Dit gaat, want ik weet zeker dat ze al wat naar het klassement zeggen. Je kunt zeggen van de net dogen, maar dat is gelul. Ze doen dat echt wel. Dus ik denk dat de UTT's op alles reageren gaat van wat Bart Westerhof maar de jonge Jan dwang gaat. Nou, de Fria Fresena op de 5e plak die derde ton omgiet. Zit er toch wat verder achter, dus dat jouwt de jonge Jan maar Bart Westerhof een beetje meer mogelijkheden om... Ja, we zien op ons scherm, dat zien we hier links in beeld, hè? Ja, dat Bart Westerhof maar de jonge Jan die gaat naar de wien en dan verwacht ik dat de UTT's maar gaat. Maar ze gaan er nog net. Het zou mooi zijn dat er niks gebeurt, want dat betekent dat er wat spanning in komt. Nou, hoe zou dat dan, Stuart? Want zelf zoek ze van ga maar mee. Zeker, want... Klassement technisch, jongen, hè? Nou ja, en maar dat je mij gaat, ben je dus onder het verdedigen op een jonge Jan en om te omvallen op de 3 gebroeders. Ja. Maar ja, goed, die zal in dat geval echt wel weer mij gaan. Maar ik hier altijd mij gaan, inderdaad. Ja. Of ze zullen ergens voor hun wienvlaag lezen, hè, die wij net zien van u jaren. Nee, dat ken ik natuurlijk. Maar dan nog. Onder track en trace te zien, liep het er net op dat de wien heel bot verhoren voor hun. Onder koers van de truitwaar te zien, maar goed. Ja, want je wil eigenlijk altijd in de lead binnen tussen je concurrent en de boeibloers, zodat je altijd in de lead binnen om je tegenstander daarin op te vangen. En nu liet je hem eigenlijk een beetje los. En dat hoeft net. Zie je deze man, ik deun op elkaar zit er nog. En ik denk dat hier iets, het lijkt wat die vak al iets beetje naar binnen komt. Of ik moet het mis hebben, ik lijkt het zo. Maar dat hij een beetje les had misschien van Eger van der Hoef. Ja, die lijkt het een beetje heger te sturen had we dit Sabbat-shirt. Ja, en daarachter in beeld, links in beeld, zeggen we krijgen de jonge Jan, die hier daar ik heel mooi op bakboord. Het is nou Eelkje die daar op een boei komt achter de dageraad. En dan op de track en trace dat onze kopper naar de trein warp, maar hoe startgong is. Dan zal die in het laatste slagje naar de finish daar zitten. En dan kunnen we die wel voorzichtig opschreeuwen als daar weer aan. En dat is natuurlijk wel Krekkels hartstikke mooi voor die man die het hele dorp hier achter staan heeft. Het Imperiet die het echt een hele grote skare met fans en bedrijvigheid wat erachter zit. Opbouwt, hè. Maar een groep enthousiaste man, vrouwen. Ja. Dat is gewoon hartstikke mooi. En volgt hier best nog kampioen in de C-klasse. Ik nog, ja. Dus ze binnen... Ik heb me nog een interview herinneren op de laatste dag waar de skipper even vertellen moest hoe dat al hier beleefd hier. Maar dat kon eigenlijk zuiver al haast niet meer. Want er wie weinig stem meer hoe ja. Dus ze hadden wel even goed van genoten. Ja, maar dat moet ik met elke overwinning vieren.
dat is ook wat sport om gaat. En dat maakt het natuurlijk mooi. Het is hier toch, het vorige beeld, de Gediek die krijgt wat meer hicht erin, hè. En we zien hier, hè, Cecile, de Gediek die draait al op lijn van de strijdwapen. We zullen de U een beetje verder terug zetten. Nou, dan ben ik straks echt wel benijd, hè. Ben ik straks echt wel benijd hoe dat uitkomt. Maar die jonge Jan, zeker. Die de orenboei heeft gekozen, of de orenslag van de kruisrak. Misschien is er nog net helemaal in beeld. Trekken Treeslint dus ook dat in de steek, dat is even jammer. Dus het wordt nou echt spannend. Het wordt aan werken. Tenminste, bij mij is het nou gewoon echt spannend. Ja. De Utentuus die shirtje draaien achter de 3 gebroeders. En ik denk eigenlijk dat de strijdwapen de finish een beetje oesield heeft. Dus wat de Utentuus hier uithelt, zal net wat opleveren, denk ik. Maar prachtige beelden dit. Ja. Echt mooi. Ja, en als we eens even naar het klassementje ziet, kruipt de strijdwapen nou ook wat richting de eerste 4? Nou, dan moet ik even een klassement erbij pakken. Dat hebben we hier. Hè. Dat hebben we op het 12e scherm. Ja, en de Vries zit nu op een 6e plakje en die klimt zeker naar de top 5, top 4 zelfs. Want Jelle Los die zit achterin, die zit op 5e plakje met 27 punten en de Vries strijdt waar met 28 punten momenteel. En Egert van der Hoeven, van we nog net weten als die wil reglementair starten is. Ja, die ziet nog een tweede plakje, wat natuurlijk best genoeg is voor hem. Maar ja, zoals het nou liep, het valt hij er tussenuit. En dan heeft er Sinauwloeken te pakken. Het is Sinauwloeken te pakken en krijgt hij niet sec veel punten bij. Dus en de Vries die doet je de hele beste zaken en die komt met stip de top 4 binnen. En dat is gewoon wel mooi voor die man. En zelfs een 4e plakje denk ik al wel. En dan ben ik even heel benieuwd de reactie aan boord bij de man. Er is heel wel een stukje emotie bij zitten. Nou, de mannen staan hier al wat op het dek. Jij gaat al wat op dek slaan, ja? Nou, fantastisch. 50 meter voor de finish. Als er met een walvis boven de ruwen komen, dat zoek kennen. Maar ze gaan het hier pakken. De strijdwapen. Henkie Ocean. Henkie Ocean achterop. Man in Engeland. Ja, en we zien hier. Ik denk. En ik denk dat. Mooi dat ze winnen, maar ik denk dat de jonge Jan de Utentuusje pakt. Nou, we kunnen het nou niet meer mooi nemen, maar we gaan nou rustig terug naar onze vrolijke vriendin Maaike van der Hoek. Dicht bij de mond of... Scootje de Treiendwarpen wint Juwet op het thuiswetter. Mooi skipper Enne de Vries. Een machtig mooie oewinning. Ze roen aardig mooi uit. En naast mij zit Niek de Jong, skipper van de Lonneke in de C-klasse. Leuk dat je er bent. Ja, dankjewel. Wie het een mooie wedstrijd om te zien? Ja, zeker. Zeker. De wind stak nog wat op, dus een hele mooie wedstrijd om te kijken. Ja, wie het nog spannend voor de Treiendwarpen? Want de 3 gebroeders kwamen misschien wat dichtbij, maar... Nou, ik denk het niet. Ik denk dat ze aardig van voren zaten en dat ze vrij onbedreigd naar de finish konden zeilen. Ja. Nou, heeft zelf je voor nog nooit op een scootje zielt, nog nooit wedstrijd zielt. En nou skipper op het scootje de Lonneke. Hoe bist je bij kwam bij het scootje zielen? Ja, via mijn schoonfamilie, familie Venema, is het een beetje gaan dagen. En toen, mijn voorkanist John Swering, die kwam met het idee eigenlijk. Die zei, nu moeten we doorpakken. Veel over gehad, maar nu moeten we doorpakken. En toen stond het scootje van Jillis te koop. Ja, die konden we gelukkig huren voor een jaar eerst. Dus hartstikke blij mee. En toen zijn we het een beetje gaan ondervinden. Ja, want die zei ze, kom we gaan een scootje-team opzetten. En toen dachten ze, nou, dat doen we. Ja, nou, eigenlijk wel. Ja. En hoe is dat team bij elkaar gezocht? Nou, de kern, dat is wel een beetje een vriendengroep. En vanuit daar zijn we gewoon een beetje gaan zoeken. En iedereen kent wel iemand die het wellicht interessant vindt.
Nou, het kost een boel tijd, dus niet iedereen die bleef hangen. Maar nu hebben we echt een fantastisch mooi team. En onervaren, maar we leren elke dag. Dus hartstikke leuk. En we zien er net achterom. Nou, je het wel. Ja, je het wel. Maar voor de rest gaat het toch wel redelijk als nou die zelf Schermijst als je dit voor het eerst doet. Ja, nou, het gaat aardig. En dat maakt het ook wel voor een deel heel leuk. Maar ja, het moet de hele week een beetje goed gaan. En we maken heel veel situaties mee die we nog niet eerder hebben gehad. En daar leren we weer van. Dat moeten we meenemen naar de volgende dag. Ja, voelt het net een hele grote uitdaging om hier rond te beginnen? Nou ja, het houdt meer in dan dat je van tevoren kan bedenken. Het is niet alleen de wedstrijd varen, maar het is ook de organisatie eromheen. Gelukkig dat doen we met z'n allen en iedereen draagt zijn steentje daaraan bij. Dat helpt enorm. En ja, alles is nieuw voor ons, dus we gaan er gewoon open in en dan zien we wel waar het schip strandt. Ja, hoe heeft het leerd in deze kwartiert toch wel dat je met opzetten hebben, wat wedstrijdzielen is, wat het inhoudt? Ja, ik heb een goede adviseur die veel ervaring heeft met wedstrijdzeilen en die de regels goed kent. Zelf in de boeken gedoken om die regels ook te leren kennen en met de oude bemanning van de SN die heeft ons goed geholpen. Arnold heeft ons heel goed geholpen. Uten Thuis heeft ons heel goed geholpen. Ab aan boord geweest, wedstrijden trainingsweekend met hun meegevaren. Ja, zo stukje voor stukje wordt het wel wat beter en daarnaast de oude wedstrijden terugkijken. Ja, heel veel waarom en waarom Harkje, ja? Ja. Wat heeft hij bijvoorbeeld van leerd? Nou, de ene wedstrijd leer je wat meer van dan de andere, maar je kan alles terugkijken en terugspoelen. Dus protestsituaties en dan achteraf de uitslag erbij pakken, kijken of dat protest ook gewonnen is. Ja of nee, dat heeft ons veel geleerd en er komen veel ervaren schippers voorbij. Nou, af en toe zeggen die wel eens wat waar ik denk dat we wat aan kunnen hebben en dat proberen we mee te nemen. Ja, en dat neemt ik al mee in de wedstrijden. Heeft dat alles mij maken? Dus toch, nou weet ik wat ik dwam had, want dit heb ik ergens jet of zien. Ja, nou, niet zo heel specifiek, maar ik denk als wij gewoon laten zien dat we willen leren en dat wij zijn zeker niet van mening dat wij alles weten, dan we gaan er open in dat we een heleboel kunnen leren. En onze eerste protest was op Lemmer met Bas Krom. En nou, die heeft ons laten zien hoe dat in zijn werk gaat. Want hij zei, ja, misschien heb je wel gelijk, maar laten we het doorzetten. Dan kijken we waar het schip strandt. En toen bleek dat wij er dan ook uit zouden gaan. Nou, dat had ik van tevoren nooit bedacht. En daardoor wist ik dat dan ook weer. Ja, dus daar heeft ik wel direct wat verleerd. U heeft Lemmer Ahoy mooi zield en de Slag omheeg als vastseizoenwedstrijden. Zo traint ik. Hoe gang die vastseizoenwedstrijden? Nou, moeilijk. Heel erg leuk, maar Lemmer Ahoy gelijk met veel schepen in de baan. Is de dag ook wel aardig wat wind. Ja, alles is nieuw, dus open erin, maar toen ging het wel tot realisatie gekomen dat het niet zomaar wat is. En alles moet goed lopen en het hele team moet meedoen. Dan kunnen we wat naar voren komen. Maar als dat er ergens niet zo is, dan wordt het gelijk heel lastig. Ja, nou best serieus, nou best leergierig. Is het ook nog spannend dan om boord te stappen elke morgen als dan starten mast? Ja, het blijft spannend. En zeker als dat eerste sein gaat, dan komt de start dichterbij. En dan wordt het elke keer weer spannend. De echte spanning van het scootje zelf, die hebben we, ja, die is gewoon gezond. Maar we hebben het gevoel dat we het redelijk onder controle hebben en dat we mooi, de boothandeling prima is. Dus de wedstrijdspanning die is er altijd. Ja, precies. En nou ja, die starten Gindi tot nota? Nou, vandaag wat minder. Hielpen zaten we er mooi bij. Dus daarvoor weer iets minder. Sloten was prima. Ja, en daar konden we redelijk naar voren toe zeilen. Dus dan is het gevoel gewoon goed. En dat is hartstikke lekker. En die start, ja, dat is elke keer weer opnieuw uitvinden hoe het weer gaat die dag. Ja. En we proberen zoveel mogelijk goed te zitten, maar dat is zo lastig met die schepen. Ja, nou, Siston het helmhout. Hoe is dat? Die rol, daar hiest het al een beetje over. Een soort verantwoordelijkheid, een soort wat erbij komt, Sjen. Maar de just ik het ze volle daarachterop. Heeft een adviseur, was helemaal op vertrouwd. En ja, hoe is dat voor jou om achter dat helmhout te zitten? Ja, hartstikke leuk. En wel moeilijk.
Maar we doen het samen en ik heb goede jongens voorop zitten. Die begrijpen wat ik wil en wat we met z'n allen willen. Dus daar proberen we elkaar in te helpen. En wel de rust aan boord te bewaren. Dus niet constant iedereen aan het woord. Maar Alfred zit voorop bij ons. En dat is een binnenvaartschip. Die heeft goed inzicht. Of iets wel of niet kan. Dus die probeert mij zo goed mogelijk te helpen. En dan Jesse achterop, die helpt mij ook fantastisch. En dan samen proberen we het beste van te maken. Ja. Wat is die doel van dit jaar eigenlijk? Ja, lekker zeilen. Mooie wedstrijden varen. En ik hoop dat we wat naar voren kunnen. En gewoon lekker de concurrentie aangaan met de anderen. En dat is al enorm mooi. En als wij over de finish komen met een gevoel van een lekkere wedstrijd gevaren te hebben, dan zijn we al tevreden. Ja, voor het eerste jaar is dat misschien wel een hele fijne instelling. Ik doe best een behoorlijke goede C-klasse instapt vanzelfs. Ja. Mooi debutant, debutant skippers. Hoeveel binnen het er? Ja, volgens mij wel zoiets. Ja, is er daar nog iets van, dit maakt het ik nog wel spannend. Ik zal voor de meesten zien komen die het mooi goede skippen hier in deze klasse zielen. Ja, kijk, of dat wel zo was of niet zo was, het was voor ons altijd nieuw geweest. Dus wij moeten gewoon op onszelf focussen en daar het beste van maken. En dan, achteraf kijk ik een wedstrijd terug, dan let ik ook wel op een ander. Maar we proberen de wedstrijd zelf zoveel mogelijk op onszelf te letten. En natuurlijk weet je wel van een aantal schepen dat als die voor je zit of als ze je een beetje proberen te knijpen, dat je niet te veel het gevecht op moet zoeken. Nee. Omdat ze gewoon enorm hard lopen. En, hier is het wel al affiniteit met de watersport? Ja, zeker. Altijd wel gezeild, met het gezin vroeger zeilkamp geweest, dat soort dingen. Altijd op het water. Maar wedstrijdzeilen met een scootje is nog wel even wat anders. En daar proberen we elke dag wat beter in te worden. Nou, ik wens jullie heel veel succes en geniet er vooral van. En we zien jullie vast nog weer. Hartstikke bedankt. Ja, succes. Niek de Jong weer dat, skipper van de Lonneke dus. Debutant in de C-klasse. En we zeggen niet correct de B-klasse finishen. En dat betekent dat we dadelijk naar de Lietse A gaan. En daar komt het commentaar van Sietse Brouwer en Johan van der Meulen. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemer scootje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds,
and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van stijgers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Nou, goeiemiddag alweer. Daar zijn we van de tweede dag op regen op het Tjoekelmar bij Ignebregen van de Lietse A, de A-klein. En we gaan het 4 minuten Scotjet. Nice, we zitten Jens Jongsma, net Sietse Brouwer. Nee, ik kan de lach wel even niet van, maar ik denk dat we mogelijk weer een tegen hebben. Dat denk ik wel. We zullen even naar het startskip hier. We hebben de Oppendelbaan erin, de nummer 1, stuurboordronde. En we maken dus op voor de start. We zullen straks het 4 minuten zijn wel krijgen. Er zit een mooie wien, die haal ik behoorlijk om van hem tijdens de B-klasse. Ze hangen de betiden best in en dat budget voor de Lietse scootjes prachtige zielerij. En het is heel spannend bovenin. De eerste treien in het klassement die staan maar in het ziende punt van elkaar uit. Dus het spant er om. Ja, dat wordt nieuwsgierig. Even voor de joggers thuis, de op- en delbaan. Even terwijl we nou hier de I-vlag recht bij joggen, de buitenomregel met 4 minuten. De op- en delbaan betekent dus dat je onderin een gate hebben. Dus wat meer tactische keuzes. We beginnen net in Trijhoek. We hebben gewoon continu van boven naar beneden. We hebben eerst de bovenboei, stuurboordom. Dan gaan we naar de spreader, Liets, heel wien stikje. Die leidt om een stuurbordkant ervan. En dan gaan we dus voor de wien door de gate onderin. En dat jou toch altijd wel weer wat meer keuzes en mogelijkheden. En altijd goed is ook wel wat meer spanning in de wedstrijd, jongen. Hè? Ja, en we zagen de dagen bij de Lietse A toch wat dat de lijn wat leeg weer. Ondanks dat er een jongetje scootjes mij doggen. Misschien bij deze windkracht 3 of jou dat ze toch wat dichter bij de lijn is. Dat 12 toch wel graag zien.
Ja, de aanlooproute is denk ik iets makkelijker, hè, want je hebt wat meer gang in het schip. Dus je moment kiezen van wanneer je op gang komen kennen. De timing ten opzichte van de line, als het nou schoten aan loest best. Maar dit windje, ik denk dat is mij een seconde of 10 heel goed vijfje. Dat ik wel redelijk op die startsnelheid zit. Dus dat gaat al even wat rapper. En daarmee wordt het in principe wat makkelijker. Aan de andere kant is het een ritme van weinig wind. Dus dat kan ik wel wel eens even wat verrievelen uiteindelijk. Maar goed, dat gaan we haast een mooi even zien hoe dat hem pakt. Ja, het is nog 2,5 minuut voor de start. En ik denk dat de meeste skippen een plakje nog het opziekje. Binnen de 2,5 minuut kun je dan misschien nog een guide van een stagmeidje, maar dat wordt wel penibel, want dat kost een soort tijd te snel niet. Dan zie je de Friesland in beeld. Sebastian Miltner, die de skipper van. Hij had het ziel in Limburg leerd, tussen de bergen dus. Misschien kunnen er in de eigen vragen wat betekenen. Het is Waar zal het zijn? hartstikke internationaal, je daarbij komt. Ja. Nou, inderdaad. Lietse Famke daarachterom. Misschien, Bosma. nog even leuk om nog even heel iets en kwaad even op Juster waarom te blikken. Daar hebben we dan even misschien een minuutje de tijd voor. En de finish, we hebben Juster ook al even door Hanningen. We hebben nog even wat vraag naar dien. Maar in principe binnen alle skippen die net finish binnen. Die krijgen gewoon de volgorde van de laatste ondertonnen. Dus er komt niemand met een gigantische sec voor punten uiteindelijk uit. Ja, dan ga ik de laatste lijn. Maar dat ja, maar die laai ik al lijst. Hè? Dus, ja. Goed om even te vermelden, denk ik. Nou, daar zullen ze nou van mooi van bovenaf. Ze scharrelen hele wien bij de lijndel. Die linkse skip in beeld is over bakboord. Er zit hij een... Die draait daaronder, dat ligt bij de Lutger in de smeltkop. Die draait onder het gouden mascoetje, de secretaris in plakje. En dan zit daar toch wel een grut gat onder. Dus je kunt de boel wat opkeren. En dan in die laatste minuut gongmeidje. De laatste minuut die nevens mij nou krijg ingang is. Nog een minuutje van de start. Dan schierig zullen we midden in beeld hier kan een green scootje die nog in komt draaien. Dus die moet nog van stuurboord naar bakboord. Dat is de welvaart, denk ik, als ik het zo zag. En hier is een mooi shot. Zo je het Lietse Famke al redelijk op de line. Die het ik net voor de rug niet meer, want de vriendschap die dwingt hun omheen. Want die het de rug als onderste skip. Ja, en ze komen ik wel dicht op een lijn met z'n allen. En zo het Lietse Famke die zit nou omhoog. Ja. Nou, dan hebben we haast wel vanuit dat hij te betiert is. Schroei die maar op. Ja, absoluut. En dan is het de vriendschap die hem omheen dwong. Ja, en het lastige van het Lietse Famke nou is natuurlijk dat die buitenomregel hield. Dus ja. Die kan net dippen, die had eigenlijk geen kans. Dus die moest afjeren bij de tonnen bij het schip waarom. Of die moet helemaal naar de pinhand waarom. Ja, en je zit in de midden, dus dat wordt een heel asiel. Ja, die komt er aardig bescheiden uit. Terwijl we hier een gelukje voor hun joggen. Nou. Maar het is al geheel vals. En daar is ze net klein, denk ik. Dan wie toch ik de onderste helft aan de betierde kant. Nou, dan spreken we van een gelukje, dan is dit er Wollingen. Maar dat is, daar hebben ze echt geluk mee gehad. Ja, we beginnen weer opnieuw starten met de Lietse A. Al geheel vals, iedereen weer om. Nieuwe ronde, nieuwe kansen, zeggen we dan maar. Hier de vlag in beeld, de gele vlag met blauwe omleiding betekent de algehele valse start. Dat zullen ze Aasten redelijk gauw in de gaten hebben. En dan is het wel wertiert, omdat je Aasten, wat die vlag eruit gaat, is het nog 6 minuten. Dus je moet redelijk snel weer opnieuw positioneren. Dat is weer belangrijk richting een volgende start. Want die moet je wel weer op scherpte en op energie weer opnieuw pakken. Ja, en die focus houden, hè? Ja, dat is op zich de kunst van het zielen. Zowel in je wedstrijd een heel tijd lang, maar ook in dit soort situaties. Al zou het daar nog 2-3 keer gebeuren. Ja, dat is dan wat het is. En daar moet je toch mee dealen. Dus daar moet je gewoon scherp op wijzen als je nam. Zorg ik langzaam. We zijn nou helemaal achter in beeld. Daar ik het allereerste schuitje die je er... denk ik net trouwens om als nummer 2 in het klassement dat deze start eruit gaat. Want die liep ik net... Liep ik net heel deftig fut eronderin. Dan is het toch langzaam al even wat in de graden krijgen dat ze in ieder geval weer omgaan. Ja, maar dat lijkt het wel als dat ze met z'n allen onder 5 keer naar de tonnen. Hè? Ja, ja. er zijn wel steeds wat meer die het nou in de gaten krijgen. Politie aan de waard die leidt voorop. Ja. Maar goed.
We gaan weer opnieuw beginnen. Een algehele valse start bij de Lietse A-klasse. Iedereen moet weer om. En de algeheel valse startvlaggen die gaan we krek uitzeggen weer. Dus we beginnen een kleermaatje voor de nieuwe startprocedure. En dan is het wel weer even van belang, en dan hier krijg ik alleen maar de tiert daarvan, dat ik bij die skippen die nou nog steeds, we zullen Jelle Talsma met het witte skip vooraan in beeld, ik nou goed bakbord heen de Wien varen. Ik ga nou door de Wien, maar je moet daar wel op zitten, want je wil op die het weer onder de line wijzen, zonder enige druk en enige spanning. Op die het weer je plak vinden, op die het weer je positie pakken. Op na je plan, maar je misschien in de Wien ik wel wat draait. Ik bedoel, het kan best wel variëren ik werd tot een oren keuze leiden hier, dus daar... Nou, dat is wel interessant wat zei. Dat is natuurlijk in dat ritme van die 4 minuten is het een soort opbouwende spanning, hè, naar die start daar. Ja, absoluut. En dat is de adrenaline vind ik altijd waar ik persoonlijk wel lekker op ga. Je pompt ergens weer even net uit en dan mij dat weer even gebeuren. En dat is wel zeker in het specifielen van deze tiert. En vroeger wie het misschien ook wel, maar de verschillen die misschien wat oorzaak. Maar de start bepaalt, zeker de helft van je wedstrijd. Als je daar goed vindt binnen dan, en het schip rint en je komt er voorin en je kan daar bloeien. Ja, dan heb je de grootste slag in principe slijm voor een goede klassering. Dus het is gewoon van heel groot belang. Ja, nou, we hebben de klokjes weer resetten. Ik heb de tijd pakt, 4 minuten is correct best. Dus ze kennen hun plakje maar weer ziekje. Ja. Nou ja, en ik vreeg dat ik nog van hoe zou dat gaan, hè? Dat ze wat meer wien gaan even juisten. Nou ja, het antwoord is helder, denk ik. Bij deze gegeven. Ja. Nou ja, wat ik zei, het skip giet ik wat sneller op gang. Dus je hebt daar ook wel wat een omschakeling in mindset in, denk ik. Je bent natuurlijk continu aan het timen van wat heb je schip nodig om op die op snelheid bij een leader te komen. Ja, en dat ritme van die oude dagen, en zeker Juster, ik maar weinig wien, let op de dij. Ja, dat is toch even een omschakeling. En dan een aantal hebben geluk dat het al geheel vals weer, terwijl we hier zorgen dat... 12 minuten, hè? De I-vlag zit erin. Ja. Oftewel, zelfde procedure, we buiten om. Dus ik weet net dat ook bijvoorbeeld een Lietse Famke daar aasten in zijn strategie een orenkeuze in meidje giet. Omdat we krek zeggen dat er in de midden van de line er wel vrij rap omheen gedrukt was. En daarmee al binnen een minuut hoe de line kwam. Ja, en misschien toch wat meer een vrij plakje ziekje. Want hij zet hem zelf in die positie natuurlijk. Dat er boven een lijnwaarts schip hemzelf zet. Dus daar kun je misschien nog iets meer aandacht aan besteden. Ja, absoluut. Wat we eerder op de dagen terug alle klassen heen ik al jet hebben. Het is gewoon zaken om je vrije positie te creëren. En op het moment dat je daar lezen en er komen nog 2 skippen van onder, ja, die zul je een minuut ervoor ik wel aankomen. Dus wijs dan op die hit, schakel dan wat. Let desnoods het spul je wat losser of geen juist zielen dat je verder het groep kunt komen. En dat is allemaal makkelijk zijn dan die, maar het is wel een belangrijke schakel om die vrije positie te waarborgen. Ja, dat is natuurlijk de grote truc bij het scootjesiel. Het zit een redelijke mate van traagheid in. Je kunt het wat voorspellen, goed om je heen te zien, inschatten en een hoop trainen. Want die boothandeling, ik al door het alleen nog, die kun je natuurlijk heel goed trainen, zodat je in dit soort situaties je skip heel goed onder controle gaat. Ja, absoluut. En dus daarom zul ik een hoop starttrainingen op verschillende jon in de weken om gewoon echt die manoeuvres gewoon stabiel te krijgen, dat iedereen weet wat er doet. Even voor de beeldvorming of hoe stag ben je ik gemiddeld een romme 30 seconden, 40 seconden onderwijs. Dus het is net even dat je zegt, god, ik draai nog even op het laatste een klapje of ik doe nog een klapje omheen om nog eens even iets hoger op een linie te komen. Dat vergt echt een duidelijk plan van tevoren. We zorgen hier dat ze toch wel een behoorlijk aantal van een vloot zich bij het startskip verzamelt. Ik heb op een trekker trace ik heel goed zien. Het zit al op een klutje. En die skippen die nou op stuurboord van de bumperkant komen. Ik meen, naar achterin hebben we de Lietse Famke en daarachter nog de Lutger in de smeltenkop. Het lijkt alsof het wel heel druk bij het startskip gaat. Dus dat is wel interessant om even te zien. En ondertussen hebben we nog een oorlogminuut tot de start. En dan zien we dat op die trekker trace Lutger in de smeltenkop, die moet echt aan heel aan wij komen, hè, met oorlogminuut. Dus die leidt nog op het stuurboord. Ja. Die moet dus nog een keer naar bakboord draaien. Nou ja, Zo, hier zullen we Lietse aan de wand heel keurig indraaien. Van het Lietse been en Jelle Talsma Zwarmblom die giet mij. Die leidt er dan onder, maar ik wil iets voor. Dus ik denk dat
Kerle Postma daar net zo volle les van had, maar die kan nog net gong zielen, want Daar komt hij met een beetje bij rem. Gautum zal hem daar nog onder gooien, denk ik. Ja. Terwijl we in de laatste minuut zitten. En wie heeft dan de vrijgiet en wie kan er dan vrij fut komen? Dat is... Ja, het Lietse band, dat ik leid op zich naar het raam, maar er wel een heel eind van de line dus die kan wat mij betreft nog haast wel gong zielen. Nou, zijn we krek al zijn en dan verwachten, het is er heel druk bij de tonnentijd soort leren over daar. Het lijkt alsof die aan de verkeerde kant van het stadsschip gaat. Ja, die ben echt een heel eind van de Linau. Ja. Hier de broek ophouder, Jester maar. Nou, dat is 30 seconden. Dan kunnen ze de score wel ongelukkig, lijkt mij. Lijkt mij, ik zie hier links in beeld van mij de Abbegeesters komen. Die lees ik al heel eind onder de line. Dus. Ja, Alicia aan de Waardster, die zullen we daar heel dicht bij de line. Daar onder de Zwanneblom. En helemaal in de vierde bij de bovenwindse ton, bij de pinnaat, zullen we het Lietse Famco starten. En hier is Sander Meter bij de vriendschap. Die is mooi op gong. Bij het startschip mooi op gong. Hij gooit hem even del. Dat hier nevens mij het hoofd makkelijk. Volgens mij net iets hoeft, nee. Maar die is wel mooi fut weer. En zo weer helemaal onder op de line het Lietse Famke, denk ik. Ja, zo die de tonen hel. Dat moet ik zien wij, maar... Sander Meter is mooi fut. Ja. Dit is dan een van de klassementleiders, Harm van der Weijden, Nijendij. En daarboven de Welvaart, Sibbe van der Veer. En zou ik al zeggen, Sander Meter heel mooi voor het. En naar gong. Hij joeg hem nog even del, krijgt van het startschot. Misschien had hij er wat extra gong creëerd. En dat is juist ook heel goed op de lijn van de skipper, dat hij toch krijgt iets meer gong rent. En zat wij het zeggen niet dat hij zegt hoeft, hè? Hij kwam qua timing volgens mij prima uit. Maar goed, je wil het risico net nemen. Dus je hier wel mooi in beeld dat de Boppers de groep hem echt wat heger heeft. Dat is deze groep, maar de vriendschap, de Welvaart en de Nijdij. Die heeft hem echt wel een stukje heger als de groep onderin viel. En daar zitten dan het Lietse Famke, Gautum en Jelle Talsma met de Zwanneblom. We zien hier in het midden het Abbegeers discussie. Die is ik wel vrij fut. Ik zie het een aardig eentje van de Linau. En de tijd dat leren gaat helemaal bij het stadschip Oostdag. Krap voor de Welvaart, voor de avontuurdel van Joost Terpstra. Maar deze skip is er toch wat achter voor naar de stad. Zien we hier midden in beeld de Welvaart met Jibbe van der Veer. Ik al de koers naar stuurboord kiezen. We hebben het krek hoe de Lutgerine Smeltenkop hier nou rugs in beeld. Hoe stuurboord komend, dan zie je toch dat die aardig rom achter het hele veld lang komt. Die had het in net redden kent om daar op die zijn plakje te creëren. Nee, de Lutgerine Smeltenkop die gaat daar achter de Nijdijdel. Zo de Nijdijd dan trossielen of zo die ik de gok werken om mij te gaan die kant uit. En dan hou je bak wat slag hou je straks over richting de tonnen volgens mij. Ja. Sorry, toch ik de Abbegeesters midden in beeld echt wel een klimmende lijn pakken. Die zou het krek al zijn, die wieren wat aan de lettere kant, maar die snijden toch in alle vrijheid in het midden van de linie toch wel redelijk vooruit. En dan is het natuurlijk haast eens keer hoe komt die onderste groep ten opzichte van de Wien uit richting de middelste groep. En eventueel de groep die nou natuurlijk kiest voor een stuurbordklap. En naast een bakbord op een boei komt. Ja, want die Wien die komt net helemaal exact uit dezelfde richting op alle hoeken van de maar toch Jens? Nee, dat hebben ze krek ik al mooi bij de B'tje en kent. Er zit best wel wat verschil in. Dat begon in de start van de B eigenlijk al met een heel groot verschil in drukveld. We hebben echt zeggen dat Triad Warpen daar echt en drie gebroeders daar echt van profiteren. Bovenin de markt, die hebben voor de vergelijking naar de Lietse A te maken. Die ben ik onderin starten, waar de Lietse Famke en de Zwanneblom et cetera nou ik lezen. En die kwamen daar heel goed bij hoe stuurboord. Dus dat is me krek even een vraag hoe dat Aasen terugzet. Want als dat wel het geval is, ja, dan kent volgens wijze dat die onderste groep echt wel redelijk fraai voor het veld langskomt. Ja, die onderste groep die daar in een soort van treintje ziet, dat is de Zwanneblom, Jelle Talsma, Lietse en de Walster hebben we erachter. Gautum leidt er nog voor of tussen, denk ik, met het Lietse Famke. Die zitten daar ik in de hoeken. Ja, inderdaad, ja. Maar Abbegeer hier midden in beeld, die had hem, dat is ik grappig om te zien, die had hem heger als de onderste groep. Dus die zit waarschijnlijk daar ik waar in een oren. Ja, en die ziet er dan wat bij wij, hè, bij die qua hechte ik wat. Ja, en dit is een lekker gevoel, hè. Op een gegeven moment viel dat het schipje wat hing gaat en dan komt dus een windje in.
En het wordt nog eens wat rommer, het wordt nog eens wat rommer. Terwijl we zorgen dat Jelle Talsma met de Zwanneblom hier door de wien gaat. Ja, die wil toch die oren komt natuurlijk. Ik werd die skipper zitten die wat heugen zielen. Maar ja, dan zie je er achter wel naar. Nou, dan krijgen we de eerste situaties waarbij we inschatten kennen hoe ze mij maar goed komen. De APG'ers zien in het midden, maar Sander Meter, daar volgens mij ik nog steeds bij. We zien hoe dat mij maar goed uitkomt. Dat is nieuwsgierig, want dat liekt het in ieder geval de kop van de wedstrijd te worden. Ja, ondertussen zo weer de Friesland voldraaien. Die zit toch wat in de smarge wien van het Lietse Bern. En die gaat in diezelfde kant uit in de richting van het Gemaal eigenlijk. Hier mooi in beeld. Er komt ABG op bakboord en dan komen de Gautemus en het Lietse Famco stuurboord. Die liet je daar toch van langs te komen. Waar Jelle Talsma erachter langs moest. Nee, Lietse Famco met achter ABG langs. Ja, met de Gautemus in de Vadel, dan maken ze wel een voor een kort natuurlijk. Ik qua hechten in dat kruisweg. Ja. Of is dit Lietse en wat? Nee, dit is Lietse Famco. Ja. Ja. Hij komt hier lang op ziel, dus die kerst ook, dat hè? mist me net. Nee. En hier mooi in dat gat dutsen. Dat ze dan krijg je een verdelking en dan krijg je van het Lietse Bern. De beide lemsters, het Lietse Bern, het Lemmer en het Lietse Famke. Hier is de stuurboordkant van het veld. Dat is de Tiert zult leren en de welvaart. Ik ben vrij betierd die kozen voor de stuurboordklap. Ik ben Olle. En daar zit Joost Terpstra ik bij. Ja, zit ik in die hoek. Die leidt een stuk heuger, zou je zeggen, maar ik wil wat achter. Dus dan zo'n je haast eens dat je ongeveer gelijk lezen ten opzichte van de bovenwindse boei. Nou, en dat is het leuke. We beginnen natuurlijk in een trechterraas naar hier naar hetzelfde punt bovenin. Dus daar komt het hele switje weer bij elkaar uit. Nou ja, dat is natuurlijk de grap van dit hele spultje. Waar komen ze haast ten opzichte van elkaar? Waar komen ze uit? En dat we natuurlijk de kortenslijn en de meters maken. Hè? Ja. Absoluut. Terwijl we hier zorgen dat ABG een beetje boven de vriendschap uit lieken te klimmen. Dus die hebben daar hartstikke best aan. Terwijl het misschien nog wel even mooi is om ik voor het oerzicht even hoe te schakelen naar de Sion-route van Joert. Hier hebben we een mooi beeld. Ja, baan 1, de Oppendelbaan. En we starten, we gaan naar boven naar de Boppenwinse tonnen en dan geven we een liedstukje naar stuurboord, de spreader en dan varen we naar onderen en dan mij kiezen. Dan gaan we linksom, dan gaan we rechtsom. En dat is leuk, maar dat is ook wel weer spannend, hè? Want je hebt haast natuurlijk de mogelijkheid om aan te vallen. We hebben in de vorige wedstrijd zeggen dat je alle op dezelfde manier om dezelfde boeien moesten. In de onderin het veld een keuze tussen links of rechts. Dus als je verdedigen willen, wordt het lastiger. Als je aanvallen, wordt het makkelijker. En als je de roer nijtikken wordt het kent wel. Nee, dan wil je eigenlijk tot een keuze dwongen soms, hè? Dat. Ja, absoluut. Ja. Nou, dan hebben we de Abbegeester. Gaat van Lietse aan de Woudstadel en krijgt boven de Abbegeester daarachter de Nijendij Harm van der Weijden. Die liep het wel op een dusdanige hechte te lezen dat ABG je net vrij draaien kan. We zullen nou de Nijendijk draaien, dat is zo ABG gelijk. Maigen, dat klopt ik. En er is dus keer goed die ten opzichte van de boei zitten. Als hij hem wellicht al een beetje zielt hebben, want Nijendijk hier natuurlijk ABG een beetje via de dwingen kent dan dat ze misschien zelf wel wonen. Maar en met enig tussen aanhalingstekens risico. Je komt haast zonder enige ronde kom je op het stuurboord vol bij de boei uit. Dan is het maar krek of daar een... Ja, het lijkt toch dat het grootste gedeelte van het veld daar op bakboord komt. Dus het wordt er drok. Ja, en dan binnen verhoudingen onderling binnen natuurlijk een scherig om te zien waar dat... we zullen hier links in beeld de welvaart. Ik kom met Jibbe van de Veer, die had hem hartstikke best op bakboord. Ja, dat schip rent ik best met deze wien. Dat is, we zeggen hem nog net helemaal in de top. Maar ik kan snel niet ontrint dat die orenskip hem echt net met zijn mooi lopend windje. Skip kan mij wel meer wien hebben, Johan, hè? Ja, absoluut. Hij is wat zwier. Die begint juist nog hoe de voorgangers van het Jibbe van de Veer, de Maarten uit de oude geer. En die had ik altijd mooi in het subtop marseeld. Bij de eerste 4 zitten ze op Gauws even. Maar vooral de Huddeling. Dat schip, daar zit de potentie wel in. En Jibbe is ik al een aantal jaren onderwijs, misschien bemanning. Dus daar... hier is het mooi om te zien, hè? We hebben de gierle tonnen die we onder in beeld joggen.
Dat is de eerste boei waar ze naar bouw komen. Dan is de vraag hoe de groep hier nog rug zien beeld aasten waar die op uitkomt en hoe die uitkomt. Ja, en we zien daarboven in beeld, dat is nevens mij de welvaart. Die komt een prachtig mooi onderbakboord. Ja, die had de poel best. Ja. Dan denk ik wel dat zowel Jelle Talsma als het Gautam Scootje daar nog wel redelijk vrij voor het draaien kent. Tenminste, zo liep het. Hier de groep helemaal boven in het veld met Harm van der Weijden, Nije Dij en het Appegeerste Scootje. De vraag is natuurlijk als kan die hoe stuurd wordt voor het eerste groep kan langskomen. Want dat zou wel betekenen dat ze en de gang houden om de boeironding, zo net meer hoe staan of iets dergelijks. Dat zou Humfred wel wat vrijheid kennen. Maar goed, dat zou wachten hoe het daar nu komt. Ja, dan zou dat eerste groepje, dat zou dan Jelle Talsma en het Gautam Scootje wezen mij vlak daarboven en daarachter de welvaart. Die het gewoon gong had, want die hoeft nou net als dag. Dus die zullen dan wel wat oorsluiting bij elkaar vinden. Dus Jelle Talsma, de Zwanneblom is zo stakon. En daaronder draait Diana Visser, het Gautam Scootje. Nou, ze hebben een mooie afstand van elkaar, dus ze kunnen op dit moment nog geen les van elkaar. Ze kunnen vol gas richting de tonnen. En het voordeel, Johan, ze hoeven hem nou net de hel in hoe deze kant. Dus nee, dit is wel een hele relaxe slag eigenlijk. Hè? Ja. Ze kunnen in hun eigen vrijheid draaien en ze hoeven nou net de hel in. Het enige weerjaars, als je nou rennen kennen, is dat de skip hem achter je de verzorger kennen dat je misschien net vrij draaien kennen, maar dat ik de wimpels op de welvaart, zoals je ook denk ik dat ze moe bakboord ik nog redelijk rom hebben. Dus dan zou het voor de Gautamers wel betekenen kennen dat hij hem onder het groepje terug zielen ken en toch wel op vrijheid daar komen kennen. Terwijl we hier Harm van der Weijden en Abbegeers joggen. Ja, er komt inderdaad de eerste stil op het skip straks om. Sander Meter helpt hem net, Johan. Hè? Nee, dus die moet draaien. Dan is de vraag wanneer draait hij. Maar hij zal sowieso voor de Gautam draaien moeten. Maar dan komt hij heel snel die oorskippens in. En ondanks die voorrangspositie, dan is er de gong kwijt. Ja, met nog 2 kwarten draaien, meidje. Ja. Ik denk dat er de eerste nou in zet, want hij gaat het voor Gautam net redden. En dan is het natuurlijk wel nieuwsgierig als die oren 2 genoeg rond te hebben. Die nou aan zijn rug zien op beeld tevoorschijn komen. Ja. Als die er voorlangs komen. De Abbegeerster en Lietje in de Waster, die zullen we straks nevens mij. Dat is de Abbegeerster. En ze hebben hem aardig hoe stielt. Ja. Maar ja, dat is ook wel logisch. Maar in hoeverre kruis je de ruimte? Ja, want in principe is de boei, we moeten er wel omheen, maar we kunnen hem ook even vertinken. Het bloeit uiteindelijk gewoon een bakboordstuurbord situatie. Nou zullen we dat de Nije Dij er 4 verlangs giert. Ja. En daar zit Abbegeer altijd. Dan zit Abbegeer erachter. Het hier even een beetje mist. Maar ze hebben goed gezield, maar bij gong en roem eromheen. Terwijl Jelle Talsma hier als tweede om de tonnen gaat. Ja. En Abbegeer hier, die had ik wat oer, hè. Dus die komt gewoon op gang erover in stoten. Nou doet Jelle keurig in een gatje die er voor hem komt. En zoals Gautam en de vriendschap met Sander Meter, die moeten er nog even wachten. Daar hebben we inderdaad Tjebbe van der Veer, die er ook mooi van profiteert. Ja. En we zijn, kan ik wel hem nog draaien, maar dat zal hem een worst wezen in dit geval. Hij doet erin en ik eigenlijk als vierde om een ton. Kunnen we haast van concluderen zo. En als we het nou over klassement hebben, dan is het wel heel grappig dat in willekeurige geval gewoon de eerste trui en nou ik als eerste trui om de eerste boei komen. Dus die hebben een leuke strijd uit de vechtje met elkaar. Maar ik ken de rest net via want het zit dicht achter elkaar aan nog. Ja, het is een vampire. Bakboord. Herke had de lap op de dwars achter. Ja. Ja, hij moest toestaan. Ik dacht even dat er een... nee. Die is hartstikke mooi en hij vindt ik aansluiting bij Sander Meter. Sander Meter doet wat onder en achter het Gautam Scootje. Misschien is dat ook wel om te voorkomen dat ze met z'n beiden in de lucht wel belanden. Dan ga je in deze fase van de wedstrijd volgens mij nog helemaal niks Nee, dat giet je in principe al in, maar naar achter dat zien. Ja, dan zie je te gerne naar achter. Ja, en dat is wel gezellig, maar je hebt er niks van. Sjoerd zei het vanmorgen wel mooi, daar ben je vooral heel wurg van als dat gebeurt. Want dat is iets waar je totaal net op zit te wachten. En dat is, je wil zeker in het eerste deel van de wedstrijd, wil je zien dat je maar je eerste groepje dat je fut komen kennen. En dat jouwt je in principe lucht en ruimte voor de rest van de wedstrijd. Want de rest bloeit wel aardig aan elkaar plakken. En als je dan met zo'n eerste groepje fut komen kennen, dan dat show we hier mooi voor de wien. Harm van der Weijden en Jelle Talsma die ben fut al naar bakboord gijpt. Dat doet de vriendschap nou ik.
En dat doet het iets van ik. Dus die gaan vet dadelijk het ruime sap op en pakken de ronde die ze hebben willen. Ja, en ze moeten dus voor de duidelijkheid... ze moeten de ondertuin, daar kunnen ze kiezen. Dus ze moeten toch een beetje met z'n allen richting de gate. Als ze er al een beetje boven komen, dat hele niks, vooral vrijheid is even belangrijk op dit moment. En dat je in het strookje bloeien, dat je het vakje mooi volvaren kennen. En we hebben dus oude dagen voor de wien echt wel een hoop op hameren. Dat het belangrijk is om je positie te pakken. Dat je binnenkant boeien hebben willen. Nou ja, dat geldt hier natuurlijk een beetje minder, omdat je de keuze uiteindelijk altijd hebt om nog een switch te maken naar de orenboei. Maar iedereen moet in principe bij de bovenboei al een plan hebben voor welke ze beneden pakken willen. Ja, maar dat voelt me wel op bij de Open Delbaan, bij de gate, hebben we toch wat minder situaties doen dan bij de Olympische baan. Weet je, al je om diezelfde tonnen heen water. Ja, er zit gewoon inderdaad bij die boord-aan-boord voorrangsregels meer. Hè, omdat je alle keer om 1 tonne gaat. Ja, dat is, deze is relatief simpel. Oftewel, bovendien wordt het mijn bakboord super duur. Dan heb je de spreader, daar gebeurt net heel vol. En onderin iedere keuze, ja, dan binnen tactisch meer keuzes, maar puur reglementair, altijd goed is nog minder situaties. Ja. Nou, hier zullen we toch de achtereind van het veld, die had inmiddels ik de tonnen rond. En correct ervoor zeggen we de koprenners, die zullen hier duidelijk in beeld. Jelle Talsem met de Zwanneblom en de Nijedij, Harm van der Weijden. Terwijl Jelle hier een slag in de rond keert liggen meer. Dit is, dan is het mij een rietsel hoe, wat en waarom. Want dan dat... Dit bent dure meters in ieder geval, los van wat er gebeurd is. Ja, het lijkt mij net dat dat bij een boei gebeurd is, want dan zoen je ze dan hier dat al eerder kent. Dus zo dat misschien no crack nog voor de wienplak voor de ja of de nee. Ja. Hier de Van der Vaarten uit het Lemmer, bakboord erop. Dus die achterin ik zeker volop terug. Ja. En de regels binnen hetzelfde, in de voor- of achterin zielen. Bakboord is het voorrang. Het kanon. Ja. Ze kwam vroeger min of meer uit van Sleert. En toen dachten ze dan een kanon in zeil. Ja, het is, daar hebben we het oude vandaag. En ik graag hoor gaan door die festiviteit. Terwijl we inderdaad zorgen dat de Zwanneblom een rondje draaien met een net. Nou, dan ben dat toch pijnlijke meters. Want het is helemaal een veld voor de wind met gang op jou komt. En dan moet je even nog door de wind en een rondje meidje. Ja, dat zijn wel hele pijnlijke meters, ben ik bang. Ja, en de Nijedij, die leidt toch, die leidt dus nou relatief vrij voor, maar relatief, dus ik dan maar, want Adelgeer die zullen er ook vlak achter zitten. Ja, dan is het voor de Zwanneblom is het ik wel een dingetje natuurlijk, maar die had een 1, een 2, een 10 en een 4 zielt het nota. Dus die had al een 10 steen. Ja. Ja, stel dat je daar nou nog eens een keer een check voor punten bij krijgt, dan nou ja, voor net sinds dat oer is, maar dan wordt het wel een drege dobber. Dan kun je echt geen fouten meer permitteren. Maar goed, waar ben ik nou maar krek los? Ja, maar goed, na Joert maar hebben we de minste resultaat bij de oude. Ja. Hè? Dat, maar ja, had je dus al zo'n 10 in de plakje, ha? Ik denk dat zij hoopt hebben dat dat die 10 wijze voer. Ja. En dat is nou natuurlijk even nou wachten hoe dat zich verder ontwikkeling gaat. En nogmaals, mij die gate binnen ik mogelijkheden zat. Ze kunnen een koers kiezen, ze kunnen vrijheid kiezen. Je kan nog voor een tussenslag gaan, dus die wedstrijd is nog net klaar, absoluut net. Nee, daarna je daar zullen we hier nog vaar op. En de Apengeesters koetsje, Henk Franken, die had wat, die is krek een beetje omheug, moet ik zeggen, zodat hij wat achter ons in je bloed. Maar voorlopig gaat hij er nog net voorbij. Zullen we aan de rechterkant daarvan, nou hier prachtig in beeld, in dit geval de linkerkant. Hebben ze de Gautemers helemaal op links, het bakboord. De Welvaart daarnaast, Abegeer daarnaast. Dus jullie zijn eigenlijk met z'n treien praktisch naast elkaar. En dan zullen we naar je dij, zullen we er echt wel een stukje voor lezen. En dan is het natuurlijk een schierig. We gaan naar die 2 giele boeiend daar, 2 giele puntjes in je scherm daar. Dat is de gate onderin. Ja, dan is het natuurlijk op rug zeker wel interessant met het Lietse Famke en de vriendschap. Dus daar komt... Dat kan best wel zo wijzen dat we daar met een skipka 4 of 6 zat we hier mooi in beeld zorgen. Ja, dan zien we dat clubje inderdaad. En die komt er ook al. Ja. Lietse Famke met zeil op bakboord. En dan is dat Sander Meter even bij het zeil op stuurboord. Ja. En die hebben dan toch wel wat last van elkaar. Dat
gaat gewoon boven de zeil zitten, dus die zal net zo heel vol naar elkaar leiden, denk ik. Zullen we de Gautumers helemaal achter in beeld toch met een bak vrije wien daar wel opkomen. En als je dan in hun geval de verkozen hebt dat je ze, ik wil het liefst om die linker tonnen, ja, dan heb je dus en de goede kant kozen en de kant met druk. En met wien, dus je echt de snelheidsverschil met die meesten is nou heel mooi ten opzichte van elkaar. Die hebben het er vrij luxe. Mooi vrije wien, het is juist helemaal rechts in beeld. Die hebben niemand achter hun, geen les van orde schippen. Dus de vrije daarin is wel tot nota wel lonend geweest. Zoals ik, boord aan boord, of misschien al wel voorlijker lezen ten opzichte van de Nijedij. Dus die liet hier een hele mooie haal te dwan. En zo dan de Gautumer om de linkerton of om een rechterton gaan? Ja. Dat is, ze zitten natuurlijk wat aan die linkerkant. Ik zoek eens omdat je jeder in dit rak al de keuze maken hebt om echt van nou links te komen in vrijheid. Dat het misschien wat nu weer is om helemaal naar rechts naar hoe te stekken. Aan de andere kant, ze creëren zichzelf misschien ook wel wat rond om dat wand te kennen. Terwijl we nou volgens mij Ja, ze gip je nou het zijde stil wordt, dus ik denk dat ze... Zal het in alle vrijheid naar links gaan? Ja. En het is juist bij meer skippen nou, dat er een guide komt, dus ze begint toch wat te ziekjen. Ik deze skippen in de achterlijn, die ben natuurlijk ook al een mooi stukje in het vaderwinste rak. Dus het is wel eens even tijd om de keuze te maken. Ja. Pas een vierertje, die ga je bij die drokte. Ja, dat is dik, hè? Want die vrijheid die wil je natuurlijk ook houden. Dus het kan wel links of rechts beter wijzen, maar je moet ook even zien dat je een beetje stichtelijk om zijn boei komt met je hand. Dus daarin is het soms, ik kan wel eens prima om te zeggen, ik kies even de oren en dan doe ik een heel licht stikje en dan klap ik hem wel bij mij in de hoek en werk heen wil. Maar dan komt hij in ieder geval in een boeironding aan de goede kant uit. Terwijl het hier echt wel liekt dat de Gautumers echt een voorsprong nemen. Dus zoals gewoon voor de wien dat die er echt heel mooi voorbij droegen. Ja, dus de zo'n die toch maar het schip Safle Gong had, dat ze er mooi omheen zielt hadden. En die hebben natuurlijk ten opzichte van het klassement, die ben wat stroef begonnen met een 12 en een jochen. Maar daarna hebben ze een 1 en een 2 zielt. Dus daar gaat die ik de minste uitslag van ouw. Dan bloeit er in hun geval nog wel een jochen steen. Maar stel dat je het nog een keer in de top varen kennen, dan jek je het toch echt wel aan bij de kopgroep, denk ik. Ja, en maar net te volle voor het maar nog 12 wedstrijden, dus ik kan nog even flink knallen in de lemmer. Ja, klopt. Dus het is aan de ene kant leef je van dij tot dij en wil je de beste resultaten van Joert wil je hebben. Aan de andere kant binnen het inderdaad aasten nog maar 12 wedstrijden. Dat is nog maar net zo heel vol. Dus dan moet je toch, ja, je moet er net te vol op letten, maar je moet er wel een uitdingen bloeien. Ja, want als wij naar de wedstrijd joggen hier, Diana Visser neemt een behoorlijke voorsprong. En van mooi voorop gaat de Nijedij toch in één keer in de verdediging. Maar die zult alles op mouw komen. Ze krijgt wat een liedse tugje dan een aantal van die skippen ervoor. Het is ik wat een ander tugje. Ja, ik heb misschien een verschiltje meidje. Alleen was het heel mooi dit van de Wiense Rakschenkoers is dat Gautum echt kozen heeft voor puur de vrijheid aan de buitenkant van het veld. En hier mooi in beeld bracht, dat levert ze gewoon echt al een redelijk royale voorsprong op. Want de rest moet allemaal nog om hetzelfde boeien. En ik denk dat als ik de zeiltjes hier zag, allemaal hoe stuurboord, dat iedereen, of in ieder geval meer een deel, ik voor de bakboes boeien giet. Ja, en dat verwachten we zeker bij het Gautumerskoersje. Die draait al een hele twitje, die kant uit zo weer. Ja, die kennen hem echt mooi oplijnen. Hè? Die heeft alle rondte. Dat wordt natuurlijk aanstaan voor Nijedij. Wordt dat een skerig, of de welvaart bedoel ik, excuus, van die is de Nijedij voorbij gegaan. En dan krijgen we nog een interessante situatie, denk ik, tussen de Abbegeestes en Nijedij. Als die nog binnen de zone boord aan boord komen kan, mij de Nijedij, die totaal in de leid van de schip achter hem. Dus ja, maar dat kon nog wel eens. De Abbegeestes koetsje had nog wat gong, dus nevens mij redden ze dat op. Ik denk het want even hoe de scheepslengte sprutsen, die ben natuurlijk bij de Lietse A net zo heel groot. Dus de marge weer in je dering speel je, die is vrij gauw makkelijk op het lijst.
Maar goed, dat is maar krek even, dat ik heb van nou hier net beoordelen. Maar het liekt erop dat hij er dat hij Ja, en ertussen hoe ze zit. zich hier gedragen is dat, komt het ik zo uit. Dus dan gaat Arm van der Weijden van Ian en Fjouwer voor de wien lijkt het. Ja, en daar profiteert dan ik de welvaart weer van. Die we toch nog net zo vaak zien van de week. Maar goed, het waait wat meer. En dan zien we hele orenverhoudingen. Gautum dus op Ian. De welvaart met Jibbe van der Veer op 2. En dan zullen de Abegeers net rijden gaan. En daaronder op een vierde plakje, maar wel in een mindere positie de Naidij van Harm van der Weijden. Maar dan komt het Lietse Famke natuurlijk ook al weer om. We zien de eerste ik die de stuurboord boei pakken gaat. Het lijkt me de vriendschap van Sander Meter te wijzen. Ja. Lietse Famke die is... Oeh, je komt een situatie aan tussen het Lietse Famke en sorry dat ik die... Nee, dat dat moest had ook ik. zijn, Doe denk maar. ik. Nou ja, dat inderdaad. Het Lietse Famke liep dat hij hem ertussen zet bij de Naidij. En nou ja, daar hebben, dat is net reglementair, net de bedoeling. Maar dat past, dan past het. Ja, ik denk dat ze elkaar daar wat in leven litten, want de Abegeers die een krek op die het boord aan boord, dan kan ik me haast net voorstellen dat het Lietse Famke van Sanne en achter dat ik aan boord komen is. Maar Nee, want als je heel via de tonnen onderhel je, dan maakt je het van jezelf lastig. Maar dan kan je ertussen, hè. Dan als je de cirkel draaien, dan kan het bij wijze van het hele veld ertussen. Maar dat wie je net er nog aan zeggen krijgt. Dus misschien is het gewoon slimheid van Herken. En het Harm en Gotje van dat zo kennen. en misschien litten ze elkaar ook wel in leven. Je weet er natuurlijk onderling nooit wat er uitpraten wordt op het wetter. Dat heb je natuurlijk ook wel eens. Dat je in een situatie komt dat je denkt, jongens, laten we dit even met elkaar oplossen, want daar hebben we beide wat aan. Dat gebeurt natuurlijk ook wel eens. En dan zien we hier nou op de linker tonnen Jelle Talsma pas om de beneden boeien. De Zwanneblom, die heb ik op 11 staan nou. Dus die, af en toe een verliezer in een rak hebben, dan is mij de strafronde binnen hun dat. Ja, vlak achter Gele Pasma. Die hin van de week ik al een street. Toen ziet de Zwanneblom er ik net echt bij. Klopt. En, kwamen ze er ook net echt nog in, hè? Dus dat is natuurlijk wel nieuwsgierig. Ja, nou misschien baantechnisch wel wat meer rond. Hier het o zo knusse achterdekje in beeld. Nou. Het is een van de smoeksten, denk ik. Ja, dat, ze hebben dat nadat Jelle het skip kocht had van Agen Veldboom, hebben ze de roef nog wat naar achteren zetten. Nog een beetje. Nog wat, dat is Ja. origineel. Ja. Dat is wel heel gezellig. Origineel is hier en praktisch is het tweede misschien. Maar Ja. nou ja, goed. Dat, Maar we weten al wel, en dat verdient alle lof wat mij betreft, dat Absoluut. Jelle echt een liefhebber is. En die heeft dat geweldig in met de Zwarreboom. Skip het heel lang van Agen Veldboom West. En je had er ook altijd mooi mee zield. Ja, we kennen al Jelle Talsma als liefhebber van originele, authentieke schepen. En toch ik wel van prijzenpakker. Ik denk dat er in de Lietse A, dat die nog wel graag, er het een vriendin natuurlijk Vriendin had er maar gewoon, ja. dat die ik nog wel graag heel in zijn reeks. Ja, want hij had alle klassen won. En één keer de Lietse A. Je ziet het Lietse Famke, daar had Pieter Jelle Stuurker op ziel. Die had toch even 2 keer de Lietse A pakt. Ja, die had ik alles inmiddels oer een vinkje achter. Dan moet ik zeggen dat Lietse Famke wel echt heel mooi, ik was in vrijheid hier pakt. Hier weer mooi in beeld, hè. We zien de eerste helft onder de dichtstbijzijnde kant van u zitten. En boven in beeld zien we de andere helft. Dan zien we toch dat het merendeel voor de linkerboei kozen heeft. Ja, dat is... Ja, maar wel opvallend inderdaad dat Zwarreboom met het Lietse Famke, dat hij vrij snel hoe stak nog binnen, hè, in die bakbordslag. Dus waarschijnlijk toch de ronding op links als een beter eegpunt hebben, maar toch het liefst de klap door de kant opwollen. Tenminste, zo liep het al. En daar achter die beide skippen, hoe Stuurber is dat nevens mij de tijd het leren. Die daar achter de gaat. Die is ik vanuit die orenkant gaan, die ik als zien ongeveer opschreeuwen. Misschien wel even leuk om even mee te nemen tot wanneer we het valgje kon de onderboei, de ronding. Gautum op 1, de welvaart op 2,
Abbegeest de schuitje op 3, Nijedij op 4, de Vriendschap op 5, het Lietse Famke op 6, de Avontuur op 7, Broekophouder op 8, Lietse en Waadster op Jochen, het iets zult leren hier we op 10 en op 11 hier we de Zwanneblom. Daarna is uw oerzicht een beetje trekken, maar de keer mooi aan de linkerkant in beeld kun je dat mooi meisje. Een beetje afhankelijk van wie, waar, wanneer, toch om welke boeigang links of rechts, maar over het algemeen zit het redelijk op volk. Maar de Jorien links in beeld dat de Zwanneblom nog op 3 stiert. Dus die is net geheel actueel. Daarom is het toch altijd mooi dat je nog even meeschreeuwen. Ja, een ouderwetse analoge bestand van Jens. Ja. Krijgen wij een mooie toevoeging even op zeker dat inderdaad in het scherm de bovenboeien geregistreerd worden. Dus daar krijgen we dus haast nog even een update van wanneer we weer op naar boven binnen. Maar dan houden wij mooi beneden bij. Dan maakt je het mooi compleet. Ja, want er gebeurt genoeg in die rakken. Ja. Voor de wien ik vooral, hè. Dat is de grap. En de spreader die hem even verbredert. En daarna de keuze dus links of rechts. Ja, dat ben gewoon... meestens is altijd in de cruiserakking dat gebeurt het. Maar daar krijg je er gewoon echt een tal van mogelijkheden bij. Meestal voor de wiensrak en een gate. Dus dat is... ik vind dat als liefhebber en als zieler en in dit geval om en uit te zien, is dat het mooiste wat er is. En wanneer het enigszins ken, zoek je het door het. Maar dat moet ik altijd maar weer kennen. Zo, de Friesland die gaat strak achter de Zwanneblomdel. En ik mooi vrije wien, de stuurbootslag. Ja, just toch nou, ik zat wat links in beeld zien kennen dat ze hem toch op bakboord redelijk goed hebben. En de klap hier op stuurboot rond de midden in beeld, dat kiet net per se richting de tonnen. Dus ik zoek dat er op de rechterkant van de mar en dus de linkerboei onderin dat die goed geweest is. Hier, Dat bedoelt mij dat ze de hoek ten opzichte van de wien, dat ze toch oors zielen. Ja, het is juist echt hier de rommelklap mij druk. En dat zal ik gedeeltelijk alweer richting de boei wijzen hier. Ja, dat heeft gewoon voordeel. Het is gewoon belangrijk hè, dat je zo volle mogelijk het liefst naar de boei tassielen. En dan maken ze in ieder geval de meest effectieve meters. Hier de auto scootsie, die heeft al wat meer rond op het achterdek. Hè? Ja. Dat scheelt dan wel. Dat scheelt wel, ja. Ja, dat schip is 2001 ergens in die buurt in het opbouwt van Kees Jonker uit Montsijn. Die moeder een wedstrijd zielen en die had toch een oren keus maken hè, in die tijd. Wat minder origineel, maar ja. Voor wat praktischer. Ja, hier zien we de Doeken van Martena, die gaat door stag. Die wil eigenlijk net meer achter het Lietse Bern zielen bloeien. Die zie ik de vrijheid op. En enkel ben je achterin dan nog, denk je de street, ik heus wel trouw. Ja, iedereen strijdt natuurlijk voor zijn eigen klassement, maar ik zijn eigen tussenstand. Dat is ook mooi. Een van de liefste skipjes, de Doeken van Martena. 14 hele meter, hij is naar deze vaarbewijs nodig. Iedereen kent er met zielen. En, dat is een hele mooie, eigenlijk een hele mooie boekenverlaaster. In Drachten bouwt en ze komen eigenlijk uit van Drachten. Dus hier is het koud met scootje. Hier is wel redelijk op naar de tonnen, denk ik, qua richting. Ja, ik denk dat ik heel dicht bij de tonnen uitkom, dus ik heb onbedriegen de renners hier natuurlijk. Hier het Lietse Famke, die krek achter Harp van der Weijden. Langs hier, dus bij zijn krek een beetje voorrang hier bij de boer Lietse Famke, dan zul je nou toch dat Harp van der Weijden die bakboordschap toch even heel langs is. Dus ja. Het jouwt ook wel aan dat die bakboordschap voor het algemeen wat gunstiger bij is. Dus er komen natuurlijk nog wat skippers in, het Lietse Famke. Dat zit er straks in misschien. Want uit diezelfde hoeken hebben we, goed is de Welvaart ik nog en Abbegeert denk ik nog. Ja, maar die zitten wel heel lang verder, maar nou, dat zou misschien straks komen kunnen dat ze toch onder die skip draaien matten. Hier ik mooi hè, skipje mooi in balans. Beetje scheef, maar
wikt net, het kiet net schever, het kiet vlagen waarop het op elkaar blijft giet. Nee, het lijkt een beetje loefgieren, want ze drukt de hele tijd wat ze in het helm houdt om, maar misschien dat krijg ik even in een vlaagje, hè, dan krijg je het heen een keer. En een beetje is op zich net erg, hè? Ja, ik zie wel een hoop, maar dat is het echt scootserschipper geweest. Een beetje loefgierig is net heel erg, denk ik, in de trip. Nee, klopt. Dan heb ik het gevoel dat er een goede controle had, dat ik die hichte wat pakken kist. Want voor de duidelijkheid, loefgierigheid jouwt aan dat het schip automatisch uit zichzelf een beetje naar de wind tabbelt, hè? Ja. En vaak als de wind wat harder is, een beetje meer wind komt, dan komt die wind in een orenhoek in het zeil. Dus dan kun je soms krijg wat meer hichte pakken. En hichte betekent als je bij de tonnen bent. Ja, dat is het hele speeltje inderdaad in het Annewiense in het cruiserak. Je wil zo gauw mogelijk, maar zeker de kortste meters varen. Dus het schip optimaal aan de wien en het liefst met een meest rendabele en goede snelheid. Nou, ja, dat is het hele speeltje van een cruiserakziel. En dan moet je het liefst de goede kant en kans even op. Zullen we de welvaart? Nee, ik zeg de welvaart, maar het is de avontuur. Ik word een beetje in de waarbrug door de Het zeilteken, hè? Krijg ik al een beetje aan. Ja. Dus maar dit is de avontuur, het hege skipper Joost Terpstra. En die komt maar van heel heeg bij, zal ik het. Hè? Dus die Jana Visser hier al bij de tonnen is. En het zeilen bak wordt en het hier in de buurt, dus die doet je wat. Ja, die giet hier een knappe tik uitdeel, denk ik. Dus zeker in afstand. En dat had ze eigenlijk in het Vaderwiesrak, had ze daar de basis van lijn. Ja. En werd vroeger de oude scootjeskippers volgens dacht, nou dan kunnen we even roken in het Vaderwiesrak. Even een checkje draaien. Ja, even wat drinken misschien. Nou. Ik kan beter opletten. Ja. en dan maar even een hoek net roken. Maar het is belangrijk om daar verder minder bij te zitten. Dat is zeker met deze baan nogmaals. Dat vallen wat in herhaling misschien. Maar het is ook zo belangrijk om elke shift, elke wienvlaag te pakken die ik voor de wien pakken kan. Je show het gaat inmiddels. Hè. Dat is, Ja, maar ik kan wel stellen dat Diana Visser nou echt een hele grote voorsprong maken had. En van de rest liep je ze al je een beetje op elkaar. Toch in deze tweede boven in zijn tonden was dat wel een hele belangrijke. Want ik denk dat daar wel een groot deel van de rest van de wedstrijd bepaald wordt. Denk ik, ja. En Lietse A is toch meestal wat een kwarte wedstrijd. De streeftijd van de commissie is 90 minuten. Oorloeren. Maar ja, we hebben wel een valse starthand. De tijd tikt wel terug en we willen ik wel heel graag om jou te draaien in de grote A-klasse zien. Maar ik zie dat ik toch altijd hoop dat het comité ervoor zorgt dat voor elke klasse inderdaad wel dezelfde goede zielbare tiert naar voren komt. Dat zou natuurlijk zonde wezen omdat de Lietse A om jou te rijden starten met dat we hier wat kwarten zielen. Dus ik hoop dat ze er inderdaad mooie yildige en het liefst zo lang mogelijke wedstrijd uithalen kennen. Ja, dat is zeker weer. Maar die voorsprong is het voorsprong van de spreader heb ik al romgoei maken. Nou, daar komt Abbegeerste scootje. Welvaart in zijn kielzag, maar daar had hij hem toch voorbij zult, hè, in het cruiser. Ja. En dat ik goede zaken ten opzichte van zijn concurrent. Hè. De Zwanenblom hebben we krijg op 11 genoteerd. Het is natuurlijk een scherre goede jaars bij de bovenboeien komt. Maar die doet hier een goede haal. Ja, heel berekenend. Hij is een accountant. Ja, dat is 1 en 1 is 2. Ja, dan. Hoe berekking is prutsen. Ja. Bovendien absolute liefhebber, zei het juist er al even, maar het is man, zie ik al jaren. Maar de bieten van je ophouden. Ik ben enthousiast, zie ik elke tongensduwen op heeg. Dus tussen de grote jongens denk ik dan. Ja, die zie elke tongensduwen tussen de grote scootjes. En dat is ik wel eens. Ik vreeg hem een paar weken lint toen we in de laatste keer dat ik nog even een keer mij mocht. Want jongen, is dat nou altijd leuk? Ja, met Seth Jens, het is heel simpel. Als ik die man maar een beetje bijhouden kan, dan wij het in principe wel aardig. Nou ja, dat is, zo simpel is het misschien ik wel. En dat jouwt je dan misschien ook een goed gevoel. Maar je moet toch even je eigen concurrentie en fut denken. En dan gewoon trainen op je eigen ding. En nou vaart Joost Terpstra, ik op Tongestuun op Heeg gewoon hoop. Dus er zijn dan wel een paar meer Lietse A's die daar varen. Maar die man moet echt uitgaan van hun eigen krachten. En dat is ook wel weer mooi. Net volle naar Jordens. Nee, dat trainen, dat vertelt het zich misschien al wel uit, hè, want ze zijn er heel knap bij. Ja, ja, en het is toch een ervaringssport, Sion.
En dat is, iedereen mag er ergens beginnen, dat is, zei je dat natuurlijk, maar Absoluut. een protte vlieguur, meisje, zeggen we dan. Absoluut. Terwijl we de welvaart op treien bij de bovenboei komt. Dus die consolideert ik mooi. Ja. En volgens mij is Lietse Famke, die gaat daarachter om de tonnen. En de broekophaler zit er echt heel knap bij, hoor. Dan hebben we de Nijedij nog op Fjouwer. Dat we die net vierten. Nee, inderdaad. Hier mooi in beeld. Echt de grote voorsprong voor de Gautemus. Ja. Appegeer dus op 2. De welvaart op treien, Nijedij op Fjouwer, Lietse Famke, de broekophaler. Dan komt Lietse en de Waardster. En dan zien we toch ik de luchtgediende smeltenkopper er weer tussen. Die had ik een mooi sprongje maken. Ja, en daarachter zien we volgens mij dan de Vriendschap en de Zwanneblom. De Vriendschap is een stuk hoger. Je kan hem zo met tonnen heen wippen. Je zoens is een keer er maar in. Of Dan zitten we net de spreader te zien. Ja, dat weet je. dat zou ik kennen. Dan moeten we nog iets verder. Ja. Maar goed, dat zij beter opletten dan wij. Nee, we zullen wel naar de bovenboei. Dus ben het al uit rust. Maar ik net wij zei, die gaan even op bakboord. Nou, daar profiteert Jelle Talsma natuurlijk van. Ja. Want die denkt, let maar gaan. En dit kon wel eens belangrijk zijn voor het klassement. Hij lijkt net zo goed in deze wedstrijd. En toen deze twee, dat je tal het elkaar het lastig maatje. Een paar er ook bij. Is dit een afrekening van jij er in een wedstrijd? Of is het misschien iets te bekrompen van mij om te zeggen waarom ga je godsnaam staan bij die boeiwei? Want je eigen klassering gooi je mij toch wel een beetje te grabbel, ben ik bang. Ja, want toen zeiden ze dat, we kennen die tonnen voortdenken in de bakboordstuurbare situatie. Maar Ja. zo letterlijk moet je dat misschien ik dat nemen. In ieder Nee. geval, wat brengt het je, is dan de vraag. Zo je nou, ik zit maar wat, als je in het 12 is en er komt zo'n situatie en je ziet om de winst in de wedstrijd, dan iets zijn van of het sportief is of net, ken je gebruikmaatje van een situatie. Altijd nou heel slim is, terwijl je mij, wat is het? We zitten inmiddels op het plakje Johan en Sien, denk ik, 10 en 11. Ja. En we zien je Rick in beeld dat en de Tiert zult leren en de Friesland er ondertussen dan de Trogziel binnen. Ja. De juist in één keer 3 plakken kwijt. En dat is nog één, maar de juist ik de aansluiting met het voorste groepje best kwijt. Dus Ja, ze komen nu toch wel dicht bij de achterlijn van het veld. Want die oren die zie ik gewoon troffen zelf. Ja, in mijn eigen zonde. En ja, nogmaals, daar ken ik iets voor van wijzen dat je denkt, god jongen, daar is me correct te pakken gaan. Maar dan nog is het dan de overweging, wat Sander stiet volgens mij, ik kan het iets heel min in het klassement. Die stiet mij nou op liek aantal punten met Diana Visser. Op plak zo'n 23,Jochen. Ja, die zit er net iets heel vier achter. Dat denk ik, ja, want dan kan je volgens mij beter. Dan kan je volgens mij beter gewoon braaf aansluiten. Maar goed, Ja, want Justin had een hele goede idee al. En dat, we kennen net in de Hollandse van. En ik net de gedachten rieden. Nee. Maar ik zou het net heel slim. Nee. Want daarmee is juist nou ik echt een voorfield en een middenfield echt ontstaan in 2 clubs. Dus dat, die aansluiting best. Ja, de eerste zo'n bij Vot, volgens mij. Zo kunnen we het wel stellen. Ja, dat lijkt het mij ik. Zeker omdat ik al even het iets zielen. Dat is. Ja, dat is dan wat het is. Het zal een overweging op dat moment geweest wijzen. Die zullen we... De 2 Famkes. De Famkes is ja, die maakt even een opzichtelijke meidje. Dat lijkt het wel wat zo stag hier. Ja. Maar weer de andere kant uit, want daar mag je heen. En nou toch ik maar weer. Ja. Die kwam krek net helemaal uit. Pieter Jansma, hij doet ook al heel lang mee. Hier zien we de man en de vrouw die drachten. En de orendrachters erachteraan. Ja, en dan gaat het voorste field. Kist ik mooi nou op dit drone shot zijn. Het voorste field gaat redelijk jip voor de win. Voet dadelijk richting die tonnen. Dus just echt dat die ben echt aan het strijden om nog plakken daar vooruit te komen richting een eventueel een podiumplak. En de just hier helemaal mooi in beeld. Just die tweede groep, die just echt vooral op elkaar zien. Dat begint wat te loeven, dat begint nog wat uit te dekken, dat begint elkaar nog wat in de gaten te houden. En er is
Ian die er in alle vrijheid en blijheid een heel eind vooruit zielt. En dat is... En dat is Gautam. Hier vol in beeld. Het speelt breed uit. En voor de wien, hè, dat maximale breedte in zijn oppervlakmeidje. Terwijl we zorgen dat de avontuur met een reer vlagje zielt. Zodat dan... dat weer natuurlijk de man die me kan krijgen wat opzochten. Of in ieder geval bij me eruit kwam. Ik geloof net dat het avontuur de vriendschap opzocht. Maar wellicht had het wat bij me te meidje. Ja. Bij de vriendschap show we geen vlagje. Dus nou ja, goed. Dan moet dat maar even aanwachten. Ja, dat is... En dit is lekker, hè? Verder weer in het gatje, hè? Met deze omstandigheden. En je ziet er mooi op koers. Het zeil ik nog steeds mooie stuurboord. Dus dan ken ik nog redelijk jip zien hoe die in koers. Nou, dan is het aardig voor elkaar. Ja, we hebben ook wel verrassend de broekophouder. Die zullen we bij het voorste clubje Rox in beeld. Die had een mooie aansluiting. Hij ziet het van de vrije wien op. Hij ziet het net de oren skippen op. En de vraag is, kunnen ze dat volhouden? Want hij had al wat foutjes maken van de week wie van der Wal, gisteren maar. Maar dit is natuurlijk prachtig om zo bij de vooraan mij te zien. Ja, absoluut. Ik wil misschien een leuk verhaal. We hebben in ons beroep als zeilmaker ik wel eens een lezingje of een verhaaltje vanuit je ervaringen. En toen ik met Wierbe voor de eerste keer de schipper van de broekophouder in aanraking kwam, zei hij: Jens, hoe stoer voor u wel eens een verhaaltje aanwollen. Nou ja, zo gezegd, zo gedaan. Mooi verhaaltje. We zitten nergens in Oud Hak bij de heid van Wierbe op het Hiem. En ik vertel een beetje hoe het wel en wee van scootzielen, hoe dat gaat. Maar ik weet in mijn termen en in mijn verhaal iets verder als het niveau van de bemanning. Die vooral dachten dat ze een hele leuke weekend met een soort feest beleven zoen. Dus we weer een uur aan het vertellen. En dan zei die man: ja, doe ze dan een hele tijd door een gaffel. Zei hij: maar wat is een gaffel? Nou, toen ben we even wat veromschakeling gaan. En dat is op zich wel heel grappig om aan te gaan dat de meesten dus vanuit een enthousiasme mij willen. Maar op dat moment nog geen idee hebben van wat ze te wachten stiert en überhaupt hoe het speeltje en alle facetten in het scootje gaat. Maar des te leuker is omdat ze nou toch in 2 jaar verder binnen. Dat je met een hoop oeren en leuke begeleiding volgens mij van buiten nou dat ze toch mooi meiskarrelen. Dus dat jou de kan dat de tijd en de investeringen in kennis daarin ik loont. En dat is toch wel heel leuk om te sharen, vind ik. Ja, ze hadden eigenlijk net schroomd om help te vreden, was dat zei. Absoluut. We zullen we gauw eens wat meer ervaren zielers aan boord. Dus dat is heel verstandig natuurlijk, dat je wat hulp vreden van moeten houden. Nou, en dan vinden ze hier toch even de aansluiting hè, bij de kop van het peloton, om het zo maar te zeggen. En er zit er voor hun, denk ik nog wel wat in. En dat gaat meer om het feit dat zij op stuurboord redelijk de rondte zocht zelf. De rest zit wat bij elkaar en in elkaar. Dus het is maar krek even de vraag. Wat zij haast en ik nog op een goede positie bij die onderboei uitkomen. Ja, dan kan ze er maar samen een beetje tussen liggen. Terwijl Gautam hier alweer oplijnt naar de linkerkant van de gate. Ja, en ze kan vrij zielen. Mooi de tonnen onderhouden. Mooi perfecte boel jongens snijden. Dat is eigenlijk het enige wat ze uit waarom afveren. Ze zijn helemaal les van je dingen. Alles wordt er gewoon op zetten. De hals gaat wat om. En dat is de hoeken, daar werd dat... Mooi rustig aan. Zit toch ik ten opzichte van de finish van de B. Dat de wind toch wel weer een beetje minder worden is. Ja, want toen hadden er al behoorlijk on, hè, op het laatste. Ze hangen er even behoorlijk in. En, ja, klopt. Wij dachten nog dat je een spektakel bij die lietse skipjes. Het is zeker een spektakel, maar... Nou ja, en omdat echt scheef is er nog net. Nee, dat valt reuze mee. En dat wist ook misschien beter dan dat ik het weet. Maar omdat ze natuurlijk wat liedjes binnen en in verhouding toch wel aardig zeiloppervlakte hebben, zo zei ik eerder aan de reefgitaar wijzen dat het echt erop begint te waaien, denk ik. Of ja, bij sommige skipjes is dat wel de echte wat smellere skipjes. Maar ik weet dat wij, met wat nou het liedse famke is, wij zijn altijd vol bravoer als wij reven matten, dan gaat het net erop. En dat hebben we lang volhouden. In mijn eerste dilemma ben ik al omslaan. Dat wie ik mijn enige keer.
Dus toen winnen we te overmoedig, maar dat Ja. hebben we altijd lang volharkend. Ja, nou ja, dat is wel mooi. Dat is ik mijn koor kennen, terwijl we hier zorgen dat de broekophouder inderdaad links in beeld echt de vrijheid koos net. Ja, dat betelt zich uit, hè? Nou is het alleen nieuwsgierig, waar gaan ze tussen en wat gaan ze dwan? Ben ze vrij voor op, ten opzichte van het Lietse Famke en de Nijedij om de bakboord stonden te pakken? Of ze jongens, die hele griebes, dank je de koekoek, wij gaan rugzouw. Maar dat is nog wel een heel eindje, denk ik. Ja, en dat wie toch een beetje de mindere slag, volgens mij. Degene die daar krekken die kant op gongen, ben daar net heel fantastisch bij kwamen. Nee. Dus maar krek even hoe die zich positioneren. En dat is op deze camera dat lastig te zien. Ik weet net dat er van boven nou heel misschien kan wat is. En dan door wat je maar dat is prima. Maar als je toch de broekophouder. Ja, ik denk dat ze de veilige keuze maken zijn de rechter tonnen, toch? Hè? Ja, liep het al op. Appelgeer giet er nog wel, die pakt nog wel de linker. Ja. Als je ook inderdaad de broekophouder hier naar rechts gaan. En we weten net als het wonen of net, maar... Ja, prima hè. Dat je met krek koer, Ja. de afweging van je keuzes, past dit net. Ja, ze hebben wel op vrijheid in principe het gat tussen de drie voorliggers met hun dichtmaken. Ja, dan is dit wel een gevolg. Nou ja, dan wil ik net zeggen dat ze helemaal die hoek in hoeven. Hè, want uiteindelijk komen ze nou gelijk met de abbegeersters om het tonnen. Dus ze hebben daar net iets wat bij verleden. Nou is het voor hun wel zaak om op de juiste momenten weer, als je dat willen, een klapmeidje te kennen. Ja. En dat is natuurlijk als gedeeld nummer 12 maar boei, heb je daar weer alle rond te zien. Nou, we zeggen het van de week op Starum bij Jelle Talsma, dat hij dus wel heel duidelijk zijn keuze uitwong en agressief in de roemerak voor het Lietse Famke daar kwam. Dus misschien had hij wat meer ervaring, dat hij dat wat meer dwarren. Ja, dat is zo kennen, ja. Zo, nogmaals, het leuke aan deze baan is dat het gewoon heel dicht bij elkaar bloeit. Ik voor de wien, zo hier binnen een paar minuten tiertje weer 8 jonge scootjes door de gate game. Ja, dat jouwt aan, omdat ze weer verdeeld hoe elkaar de aan de wiense rakking in, dat jouwt aan dat het gewoon heel leuk zielen is op deze manier. Ik zag dat er hier nou weer op bakboord gong is en dat liep het me dan de Gautemus te wijzen, nou midden in je beeld. Ja. Nou de rug in beeld hier. En je voor de wie nog de Zwanneblom. Die moet nog een stukje. En die moet net alleen nog een stukje. Die shot ik aan de linkerkant, of aan de rechterkant van hem, maar voor u is links in beeld. Een club van Trijfjouwer die eigenlijk ongeveer op gelijke zicht en nou naar die orentonnen gaat. Dus die heeft toch wel een probleem. Ik heb het voorzichtig zitten. Dit soort leren die wordt misschien toch het ouders een avontuur. Samen heen je wat slap. Maar de wienwater komt minder, hè, zei het elkaar. Nou, dan liep het al op, ja. Zo mooi dat die B-klasse er terug scharrelde. Die beelden krijgen wij net. Maar ik denk dat we minstens zo'n leuke wedstrijd hebben met alles wat er gebeurt. Hier ik draai ik naast me hoor. Dat zal toch haast op een bepaalde manier ieder voor zich om een boei komen met. Hè? Ja. Zo, hier de auto met zo'n weer bakboord best wel een heel eind bij de cruiserakking zitten. Ja, ze zijn vrij snel op start komen, hè, zeiden ze het ook. Ja. Is dat toch wat een veilige keuze, dat je net de extreme op zich wil, hoe dat het misschien wezen? Ja, ze hebben daar in die zin een ganse volle te verliezen. En het mooie is wel, dat je hier, degene die nou hier op bakboord al zielt helemaal bovenin beeld bij het eiland zit, die had hem gewoon, ik hartstikke rom. Hè? Even voor je in beeldvorming. De boei leidt hier aan de twee boeien liggen hier rechts in beeld. En als we dan een lietstikje in die bakboordsklap zitten, of in die stuurboordsklap zitten, excuus, en je kan vrij snel naar bakboord. Ik denk, had ik het station, dat ik redelijk gauw van nou die lijn weer op de koers van de tonnen zitten. Dus dan is het heel simpel, de kortste meters, eerst even die minder klap in en dan die hele goede bakboordsklap in. Ja, dan moet de rest die rechterpoort pakt, die moet nog maar zien dat ze daar uit die hoeken wij komen. Nou verwacht ik wel dat
het Gautum scootje straks nog wel een stuk stuurd zullen wat naar die tonnen toe. Ja. Want en dat is logisch, want ze zijn een heel stuk verder sterk dan de vorige ronde. Wat ze hier in Goeiedag, denk ik, is net helemaal maximaal de raan op ziekje. Mocht die wien nog eens een keer, het Sjoerd van Monnico, mocht die wien nog eens een keer een beetje krimpen in die bakboordsklap, dan heeft ik nog de rond om hoe stuurboord weer een keer in de goede haal te komen. Dus in die zin bloes gewoon redelijk mooi in het midden van het veld. Plus je verdedig je mooi. Hè. De rest komt redelijk gauw achter je aan. Ja, de broekophouder, die je rug in beeld, die zielt hem die orenhoek in. De verdedigt eigenlijk op alles een beetje. Ja, ja, en hij zielt eigenlijk parallel aan het Gautum scootje, maar een heel stuk leger. Dus hij maakt zijn stuurboordslag nog een stuk langer meidje straks. Sjoch het hier op de wimpel bij de Gautumers. Die wimpel jouwt aan waar de Wienwij komt. En we sjoch hem redelijk wat klimmen. Dus die liet het gewoon in de klimmende klap te zitten. Nou, hoe lang zullen ze nog, is de vraag. Wij krijgen het idee dat de finish er wel eens in lezen koer. En de Lietse A, en ik de orenklasse trouwens, die finishen dan bij de bovenboei. Dan lijkt het skip de Dref 1 met een blauwe vlag erin. En die lijkt dan volgens mij wel onder een bepaalde hoek ten opzichte van de bovenwindse boei. Dat klopt. Terwijl inderdaad dat inderdaad de finish direct inleidt. Ja, en die hoek, dat is... ik vind dat wel eens een beetje nuver. Die hoek waarin het erin leidt. Ja, maar het jouwt nog wel een stukje street volgens mij. Klopt. Hoe dichter als je bij die tonnen binnen, dus, hoe jij er al je finish. Je hebt de boei echt de boei echt als meetpunt. Waar je normaal sprutsen een finish hebt, dwars op de wien. Tussen waarschijnlijk een rubberboordje en een boei. Hè. Dat is gewoon een heerlijke finish. En deze finish leidt echt... Ja, de boei is de maat. Nou goed, dat is zo dat je giet. En dat is ik prima. Het zal in ieder geval voor het eerste plakken net voluit mij hoe de finish erin leidt. Nee, maar we hebben van de week wel eens vaker zo. Dat zeker wel uitmaakt die positie van het finishskip. Dat weer een spannende finish west. Vanmorgen nog, in de C-klasse. Exact. Hè, ja, hetzelfde verhaal. Een mooi voorbeeld. Ze zijn onbedreigd. Nee. Ja, ze met nog een stukje, maar dit zou de tweede duivelwinning wezen voor Diana Visser en haar bemanning. Dat was hartstikke mooi dan. Ja, en hij tweede plak van Juster. Ik zei iets wat stroef begin, maar er is gewoon een serie van 3 wedstrijden met 2 eerste plakjes en een tweede plakje. Ja, dan kan je toch maar rekening houden met elkaar, denk ik. Ja. Het zou wel zijn, hè. Van nou, je giet het minste resultaat giet trouw. Dus wij krijgen een outtrekwedstrijd. Het minste resultaat kun je nog futstrepen. Nou ja, in hun geval hebben ze een 12 en een Jochen. Dus er bloedt nog wel een relatief hege uitslag staan. Ja, die Jochen die doet dan met de kennis van doet hij wel een beetje zeer misschien. En als je jezelf een gekmaatje liet, dan is dat geen probleem. Maar je weet dat je net fout meer permitteren kunnen. Klopt. Maar het geldt natuurlijk ook voor de oren skippen in de top. Ze hebben al die wel eens wat een mindere klassering al deze week. Klopt helemaal. Terwijl weer ik zag dat... Ja, het Lietse Famke helpt hem ook heel mooi op trouwens. Ja, dat Harm van der Weijden met een nije dijder ik wat terug liep te zakje. Omdat we links in beeld liet zien en wat zit ik al sjoggen. Die had hem ook al wel een einde heger. Dus die verliest ik al een paar plakjes, denk ik. En dan ben we er uiteraard nog net. Maar die Licie en Watson, die had hem daar heel best. Ja, en die komt ik denk omdat hij des heug waar komt, dat hij haast in één keer die finish onzielig. Nou, hij is er zelf even om die tonnen maten, maar die kan een heel mooi vrij trossielen. Het leuke is dat hij natuurlijk krek was zonde om een bovenboei kwam. Dus die stelde dat hij hier, ik denk dat er virtueel een plakje voor jou 4 misschien lijkt. Dan pak je toch nog 2 mooie plakjes. Of het wordt nog mooier, maar goed. Ja, nou dat soort wel eens mooi zijn. Ze zitten toch in de achterlijn deze week. Hè? Het skip van Sjoerd Kleinhuis uit Januari. Sjoerd Kleinhuis, aanvoerder van het vleugelklassement van de Lietse A-klasse.
Ja, en daar komt ik net niet meer om. Is dat heel overtuigend? Ja, Die, dat is een beetje de Ulbeslager van de Ulbeslager Lisa van de A-klasse. Lisa A, ja. Nee, dat rent er heel vier uit. Hoe lang is Sjoerd schipper geweest, jongen? Wist je dat zo? Nee, weet ik net uit de Holle, maar dat had zeker 24 jaar was volgens mij. En als ik dat mis had, dan krijg ik straks wel een appje dat het oor zit. Ja, maar in ieder geval heel lang. het lang niet. Ja. En als je al lang in de voorrij in zielen kennen, dan, ja. Nou, dan kan je 24 jaar kijken aardig wat bij elkaar scharrelen, denk ik. En plaatselijke bemanning uit Jerwoord. Tony Kleinhuis er ik bij altijd voor de tactiek. Nou, dat heeft ze geen wiener. Ze hebben altijd bord voor ons hield in de jaren 90, 2000. Zo, hier de Abbegeerste joggen, die gaan nog rom voor het Lietse Famke langs. Dat betekent dus ik automatisch een beetje door te zeggen dat het Lietse Famke in die stuurboordklap, die had hem net heel luxe. Nee. Die had hem echt net heel luxe en het show dus ik wel aan de Lietse en Walster, die daar hoe bakboord gewoon heel rom aanzien komt. Dus het wil echt wel zeggen dat die klap daar... Ja, maar het Lietse Famke had wel keuzemakers hier misschien wel even trossielijk, hè? Klopt. En dat binnen natuurlijk de lastige keuzes. We hebben natuurlijk ze krek hoe de broekophouder die ervoor koos om helemaal om in de rugtergate terug te varen. Ja, die moet dus helemaal naar uit die hoeken komen. Terwijl de bakboordsklap zeer gunstig is, moet hij dus helemaal naar hoe stekken. Ja. Die stuurboordklap. Dus ik vind versissingen altijd wat vervelend en lastig. En we zitten hier op het skip, op een finiskip, die vlaggen is die heel rom van een bakboordslag. Ja. Dus die broekophouder, we hebben ze rond om een keuzes. Maar ik denk dat dit net de allerbeste van Joet West is. Ja, en ik hier de Lietse Famke, ik denk dat hij toch misschien wel aaien van zijn hield kiest. En die voelt toch wel tussen die orenskippen en de tonnen komen. Toch wat in de verdediging in het laatste stukje van de wedstrijd. Dat zou dan nog een verklaring wezen. Dat ze controle houden op dat handje van Skip wat er nou richting die finish zit. Maar goed, dan had Diana. Ja, dat is het eerste plakje. Heb je niks met hem uitzien. Toen hadden we daar machtig. Ja, die hebben het voor de wien, wat we eerder al zijn, die had voor de wien echt een gat maken. En die had dat hartstikke best dienen. Dat is alle respect. Hartstikke mooi, gefeliciteerd. En dan gaan we nou even naar Maaike van der Hoek. We zoeken nog even een stukje van boven van de finishlijn. Is er toch nog een heel skofje naar de nummers 2, dus ik... dan denk ik dat we ondertussen toch naar Maaike kunnen. Ja, zet hem op. Diana Visser, het had tweede dijoewinning te pakken met het gouden muskoetje in de Lietse Aaier op de Tjoekemaar. Lokweenske, team en bemanning en vanzelfs Sander Meter is hier weer aan boord stapt. Leuk dat je bist. Ja, hallo. Ja, toen hij krijgt in de C-klasse ziel, toen hij deze wedstrijd even besjoen. Nou, wie het een duidelijke overwinning van Diana of kiezen nog wel een behoorlijke strijd? Nou, die aardig aan voor, toch? Ja, behoorlijk. Maar wie dat in het begin ik al zag? Nee, ze lijn net op hier. Ik had het de start helemaal zien, maar volgens mij heeft ze wel een paar goede klappen maken. Ja, dus bij Goer Dien zet ik een bekende adviseur aan boord. Ja. Rinus de Jong. Daar ik net onbekend. Nee, ik heb hier maar Rinus Sielt, toen we op lang waren. Jij voorkenist en ik zie voorhouder. Dus ik ken hem een beetje. Ja, kist in Sielt-tactiek en ik een beetje? Nee, net echt. Net echt. Hij luisterde toen nog naar Bijnd. Ja. En dan alweer trouwens. En alweer, ja. Inderdaad, want dat is zijn adviseur Biede Jouwer. Doosielst op scootje de takkomst. Ik weet net dat het een beetje kwart door de bocht is. Ik zei het niet correct, ik al. Een beetje een opleidingskoetje van de SKS. Kan ik het saneren? Ja, een beetje wel. Wie het proberen wil, kan bij je zielen. En aan mij is dit hier de taak om het te proberen. Ja, want ook is een Meter, uit de skippersfamilie Meter bekend in de SKS. Uit welke tak komst ook? Ik ben de zoon van Johannes. Johannes is de zoon van Hitser. En die werd van Lodewijk Meter. Ja, van het Huizemerskoetje. Van het Huizemerskoetje. En het is ik die dream om daar het helmhout over te nemen in de takkomst? Nou ja, dat zullen we dan wel. Eerst gaan we het hier proberen. Ja. En tot nu toe is het een mooie eerste hier, toch? Ja. Want hoe gaat het? Mooi de takkomst. En die het gaat steeds een beetje beter. Je het vijfde plakje ziet. Juist lijn we redden toen we de wedstrijd Albrechtsen. Dat was wel een beetje jammer. Maar
we hebben de smaak een beetje te pakken. Ja. Wat, jullie hebben een scootje wat een beetje bij elkaar zocht is. Kun je daar wat over vertellen? Willem Slager heeft een scootje gekocht van de Zuidwesthoeken. En die had er wat spul bij schuild. We hebben het oude grutziel van Snits, de oude mes van Lauwert. En er zitten nog wat vakjes bij. En daar mag je het mij proberen. De zwurden van Huzum nog. De zwurden van Huzum nog, van alles wat. Ja. Maar die hebben het wel aardig in de gaten hoe dat scootje rent nou. Ja, steeds een beetje beter. En ik denk dat hier met dit waar op dit wetter het wel goed gaat. Ja, nou zo dus ik op Huzum stappen kan, dat hier kent. Dan is een heel Schiphol wat helemaal voor elkaar is. Wat lijkt het hier dan mooier? Ik juist om even in die IFKS te beginnen. Mooi, gewoon wat bij elkaar zocht is en dat zelf uit te vinden. Of hier ik wel op zo'n gelikt scootje stappen woon? Nou, het koe allebei, maar ik denk dat dit wel beter is voor mij. Ik kan meer leren, want dit spul is er is nog net mijn shield in deze combinatie. Dus nou kan je een beetje zien hoe met het spul erop staan. Nou, en dan leert er meer van, denk ik, dan als het doorneemt van inheid en al jaren bij dezelfde standen zielst. Ja, en dan neemt misschien ik wel bemanning hoor. Nou, heeft die bemanning ik zelf bij elkaar zocht? Ja, ik denk, ik ben al een vriend van mij, maar ik ken heel veel mensen die net zield hebben mijn scootjes, maar wel affiniteit met scootjes zielen. En we hebben nou 4 mensen van Huzum mij aan. En dat zijn dan de ervaren mensen die te oren een beetje kennen leren ik. Ja, nou heeft u zelf ik wel wat ondervinding in het scootjesiel, ik wil in de IFKS. Waar heeft u al hier aan boord zitten? Want ik begreep dat ik wil boord heeft maar dat Gautemer scootje. Nou, ik heb hier mijn andere zielt op een Gautemer scootje. Dat was in de eerste hier. En toen naar de Fok. Dat is wel een mooi scootje, die gaat wel snel. Ja, en dan hebben we het voor Andries Brouwer. Ja. En die op Langwarze zielt in de SKS. Een mooi scootje dus in de Lietse A-klasse. Ja. Ben er meer die hij wil in het eigen springen? Nou, mijn aandacht dat de Klauwers altijd wel. Er zit een soort bemanningsleden die werk mij op Huzum zield heb. Dus die gun ik een hoop. Nou, met een beetje beter dan Joert, maar dat komt wel. En Sander Meter van de vriendschap, die is toch familie. Ja, dat mag ik wel een beetje gun worden. Ja. Nou zullen we hier de eerste alle jaren door de finish gaan. Maar er zit wel nog wat romte tussen. Wat is daar nou op van deze wedstrijd? Nou, dat net elk skip hetzelfde de trim heel goed heeft. Die ene had een beetje beter staan aan de oor, vooral in hichten. Ik denk dat de eerste 4 het beter onder controle hebben dan een oren. Maar voor de rest... Mooie klasse? Zeker. Een soort scootjes. Is dat wel leuk. En een hoop wisselingen toch? Ja. Dat dus in de Lietse A, maar ook in orenscootjes in de IFKS heeft een mooi zield. Nee, alleen nog in de Lietse A met Gouten. Alleen in de Lietse A met Gouten. Nou, dus on het Helmhout, hoe is dat? Ja, heel oors, maar wel heel leuk. Het is, ik zie het altijd aan het fok en dan is toch op een heel oren manier bezig met het zielen. En nou moest een beetje bepalen waar ze heen eerst. En ik altijd scherp wezen op welk vlaagje, hoe komt. En ik vind het wel heel leuk om met deze ploeg voor mijn vrienden het avontuur aan te gaan. Ja, dat was nog wel even volhouden. Zeker. En het is leerzaam? Zeker, ja. Wat leerst er bijvoorbeeld alle jaren om aan het Helmhout te zitten? Het lijkt mij heel oors als de fok. Ja, het is ook wel oors, maar wat leerst eigenlijk alles. Hoe snel moet draaien bij welke windkracht, de trim van het scootje. Wat voor effect heeft het als het tuig er te strak op stiert of de fok te strak is. En dan heb ik een beetje met mijn bemanning uitzieken hoe ik beter kan sturen en zij beter mij kunnen helpen. Ja, en waar is die adviseur? In Heid. In Heid? Ja. En dat gaat goed? Ja, zeker. Ja? Goed. Ja? Je hebt wel een goede communicatielijn tussen elkaar? Ja, zeker. Hij kan mooi een beetje om zich heen naar de vlaagjes en dan zei hij, nou we kennen dit of dat dan. Nou, en dan had ik weer een keuze in een meidje. En het is ook een voordeel, ik heb het zielen leert van hem. Dus dan is het net als een heel oren visie hebt op het zielen. Dus dan is het gauw uit. Ja, nou heeft er al 2 weken niet in de SKS mooi zield. Ja. Hij heeft nog net zien nog? Nee, hij zit er nog wel blij uit. Ja. Maar gelukkig is het maar 1 week voor hem. Hè? Ja, dat is weer nog fris. Ja, de resultaten, daar ben je dus tevreden mooi in de C-klasse. Is de uitdaging of is de concurrentie leidt de lat heger dan start hier is?
Nou, ik wil je net verwachten dat we echt bij de top 4 of top 6 zitten. Maar ja, ik heb wel iets meer hoop dan de eerste dagen. Maar ja, zoals gewoon de binnenpeer, scooters uit de A-klasse degradeert. Ja, en die hebben volle nije spul erop zitten dan dat wij hebben. Dus dan is het altijd wel een beetje goed starten, goed fit komen. En dan ja, verdedigen op de oren. En dat is Joerte, dat lukt. En de oren dagen net. Nou, dus dan gaan we nog 2 dagen dat proberen. Ja, nou hij is natuurlijk wel heel lang al zielt in de SKS als bemanningslid. Is het nou heel oors om in die SKS te zielen als in de IFKS? Ja, wel een beetje. Maar dat komt denk ik vooral een beetje meer scootjes. Maar zoals wel in de startprocedure dat het bij de SKS toch wel en ik het bij de IFKS A-klasse dat meestal wat jaren op de startlinie binnen. Het wordt wat drokker. Het is een beetje meer rond in de C-klasse. Dat is denk ik het belangrijkste verschil. Ja, dus fijn voor jou om een opstapje misschien naar de SKS. Heeft dan een beetje voor eigen wanneer dat wezen zal? Of is dat echt nog iets dat je denkt van nee, dat is voor letter. Ik focus me nou eerst hierop. Nee, dat is voor letter. Ik heb hier verkozen, ben er blij mee. En we zullen door. Ja, nou ik wens je die heel soort succes. En we zullen die morgen weer aan de start in de C-klasse. Ja. En benijd naar die resultaten. We hebben nog 2 mooie dagen te gaan. Zeker. Succes. Dank u wel. Sander Meter wie dat skipper van de toekomst dus in de C-klasse. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemer scootje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB
KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AIT. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen,
ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Troenrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wisselt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Een hele goede mintje van nou Ichtenbregen, die 12 Ichtenbregen, die wedstrijd hebben we juist aan. En nu gaan we naar de reguliere wedstrijd. Naast mij zit Jaap Jongsma, welkom weer. Dankjewel Jens. En wij gaan jullie weer even verslag doen van de Gruta. Ze kregen al een hele mooie wedstrijd in de Lietse A-sjoen, vond ik. Er zit een hoop in. We hebben qua baan een Lietse wijziging ten opzichte van die wedstrijd. Ze kregen hier met de op- en deilbaan stuurboord om en we hebben nu de op- en deilbaan bakboord om. Dat houdt in dat wij dus beginnen met een cruiserzak en dan hebben we bovenin de eerste boei met een zo'n bakboordronde. Dan hebben we een Lietse spreader op het zaakje even uit kunnen te helden. En dan gaan we verder wien naar de gate. En dan kunnen ze kiezen tussen de linker en de rechterboei, boeiennummers 3 en 4. En dan vervolgens weer naar boven enzovoort. Tot er op een gegeven moment oukorten wordt. Etcetera, etcetera. Etcetera, etcetera. Dus leuke ze krijgt weer te zien dat hij met die gate, dat het echt een hele oren en leuke wedstrijd brengt. Hey, de Lietse AEK. Het bloeit levendig, het bloeit verschillend. Hier zullen we de banen krijgen heel mooi op kaart. Ja. Ik zat al even in het lijn. Nou moet ik zeggen dat deze baan rugsom is. En wij gaan de baan linksom varen. Dus zat er hier in beeld stiert het is net helemaal correct. Maar de eerste boei stiert hier dus rugsom, maar die gaan we dus linksom. Dus wel even goed om in de gaten te houden. Ja, voordeel van de gate, vooral onderin, dat er meer ruimte is voor skippen die bij me kunnen liggen. Als je met z'n allen op mijn hoop liggen, dan heb ik nog de keuze om op het laatste moment door de tonnen te kiezen. Om in elk geval vrij bij het merkteken te komen. Dat kan een kortere route inhouden en dat jouwt eigenlijk het effect dat de klassen langer bij me kunnen bloeien, dus op een hoop. Als je altijd achter me kan ruimen om hetzelfde merkteken, dan rekt het peloton vaak uit elkaar en dat jouwt dan een heleboel ruimte in het veld. Nou, met zijn gate hou je het zaakje redelijk compact, maar dus ik weer bepaalde kansen. Dat krijg ik mooi te zien, hè, bij de Lietse A. Het bloeit gewoon heel lang heel dicht bij elkaar. Het is juist wel dat op een gegeven moment de koprenner er aardig uitrent. En dat is op zich wel weer te verklaren en logisch, want die had op een gegeven moment de les net meer om hem heen. Maar we gaan zien hoe het haast met de Gruta gaat. Ja, nou ja, om eens even in kaart te brengen wat nou de meesten aan boord doen. De meesten zijn misschien wel benijd van, we hebben nou nog een kwartiertje voor de start. Nou, al het wedstrijdwetter is nog vrij voor de A, dus je kan eens even het zaakje vanuit de start besjen. Je gaat waarschijnlijk eens even het eerste cruisezaak varen. Dan heb je een beeld van een mar. Dat hebben ze natuurlijk al, want het is de Just Rixiel, dus dat zal op zich net nijs opleveren. Maar er zit wat meer wind ten opzichte van Juster. Dus dat richting.
een andere richting inderdaad. En dan kan je eens even zien hoe je bij een bovenste tonnen uitkomt. Hoe de patroon van de wien is, hè, want dat is natuurlijk essentieel in het verhaal. De wien is nooit constant en die heeft vaak een bepaald karakter om na een aantal minuten van links weer een beetje naar de rug te draaien. Als je dat dan ontdekken kan in zo'n eerste stikje voor de start, dan heb je alweer even wat voorinformatie wat je als een gebruiken kennen in de wedstrijd zelf. Want we hadden al even jaren zijn, terwijl we hier joggen, de rode cilinder met nummer 1 erop. Jou dan dat we op een delbaan zielen en de rode vlaggen stiet voor een eerste boeironding bakboord om. Maar we hebben het Jedrik al even nog aan, vanuit die start, ja, dat is eigenlijk voor de held van je wedstrijd. Hè? Als je daar goed uitkomt en je het spul onder controle, is een goede start gewoon heel erg belangrijk. Ja. Zoals we vanmorgen schenken, of tenminste ze krijgt bij de B-klasse, winnen al aardig wat te vroeg starters. Ja. Om nou even misschien uit te lezen hoe dat werkt. Elk skip is ingeschreven met een bepaald terugroepnummer. Dus misschien even voor de meisgroeiers. De Emanuel het nummer 1, als terugroepnummer. Jonge Jasper het nummer 2. De Waaksdom het nummer 3, Raderoek het nummer 4, de Oren het Laboren het nummer 5, Jestermar het nummer 6 terugroepnummer, dan het de Grutte Geert nummer 7, de Strieber het nummer 8 als terugroepnummer, Grutte Pier nummer 9. En zo heeft iedereen dus eigenlijk zijn nummer dan hebben we het Sien en Eeltje Baas, we hebben 11 de Grietje Obers, we hebben 12 hebben de Utestriet, we hebben 13 de Staveren, 14 de Redbad, 15 de Deviatie en 16 de Sterke Jerke. Dus dan heb je me even een beeld van wat de terugroepnummers is. Ik heb ze net al gaan onthouden, maar voor de meeschrijvers, hè? Dank voor deze bijdrage. Ja, voor de meeschrijvers. Ik heb nog even het klassement, Sjenlitten, hoe het er nota voor stiert. En dan zullen we dan wel, wat we juist al even geconcludeerd hebben, een redelijk interessante kopgroep. In dit geval op deze kaart de Sterke Jerke met Jochem.Jochem, Eerste Maar ik met Jochem.Jochem. En dan stiet hier Eeltje Baas met Jochetje.Jochem. Maar, als we nog in een wedstrijd zielen, krijgen we de ouddrekwedstrijd erouw. Dat zou betekenen, stel dat de Makkermers weer mooi voorin zitten, dan gaat er na deze wedstrijd 11 punten ouw. En dan sluiten ze toch aan bij de eerste groep. Dus zo hier ik even de tweede kaart onder leiding van de Grietje Obers op Jochen, de Waaksdom op Sien, Oret Labora Sietsenbroers maar op 11, de Raderoek van Simon Kalsbeek op 12, op 13 Jim de Koopmans met de Deviatie. En dan komen we toch wel even een beetje in de gevarenzone. Zat je in Bieters 3e week om een promotie-degradatieverhaal in de IFK's. De onderste treien zoen in dat geval degraderen naar de B-klasse. En daar staan op dit moment Alfred van der Pal met de Redbad met 48 punten. De Grutte Geert Wietse Heerschop, die wil stijgende lijn te pakken. Het maar na een dreig begin stiet hij nog wel op een 15e plak met 50 punten. En de Utestriet van Gerrit Huisman het 54 punten. Oftewel, we hebben de wedstrijd in de wedstrijd. Natuurlijk in de voorhijn, uiteraard ook in het middenveld. Maar onderin is het echt spannend. Terwijl wij een bescheiden toetercarrière voor 10 minuten. Dat houdt aan dat wij nog 10 minuten voor de start zitten. De 10 minuten is eigenlijk altijd het aandacht zijn met een vlag omheen. Dat mensen weten dat er haast nog een 4 minuten zijn achteraan komt. En dan begint het grote spel om de positionering op de startlijn. Ja, want dat is natuurlijk elke dag van belang. En je hebt natuurlijk nou iets meer druk in de zeil. Dus de skippen hebben wat minder tijd nodig om van de ene kant van de lijn naar de andere kant te komen. Ik dat, moet je weer even timen en dat moet je weer even resetten in de zin van deze omstandigheden. Dus dat is, krijg weer even een beetje oors dan de oude onderdagen. En ik denk dat een heleboel wel blij binnen dat er een krachtje meer stiert. Ten eerste is het prachtig om te zien. En ten tweede zielt het krek wat noffelijker. Want je hebt altijd een druk in de zeil en je kan
je valt net in de stiltes en dat is altijd heel vervelend. Ja, het houdt ook aan dat je globaler door een hele wedstrijd gewoon de Wienik wat beter en constanter hebben. Dus dat wil ik betekenen dat het de eventuele factor een geluk of in ieder geval een hele skiftende wien of in wiekracht verschillende wien. Dat je dat ik een beetje uitsluiten kan maar even een krachtje meer. En dat zul je in discussies wel het vaart gewoon wat harder, het is beter manoeuvreerbaar. Daar ben ik een oorsoort situaties. Het is net meer dat alles op elkaar drukt en dat je daar de ellende van hebt. We zul je mooi de startlinie in beeld en ik wil heel mooi, dat zul je in een B en een C dan wel eens iets oors. Dus je staat eigenlijk iedereen al heel erg centraal rondom die startlinie verzamelen. Om toch ik maar de signalen op te pikken van hoe stiert de wind ten opzichte van het schip? Welke positie wil ik pakken? Waar is het plak het gunstigst? En uiteraard, ik wil even rekening houden met de eerste boei. We beginnen dus bakboord om. Dus op het moment dat je uw bakboord naar die eerste tonnen tag in hebt en het voordeel. En je kan hem op die manier aanzielen. Ten opzichte van de vorige rondes wie het stuurboord om. De eerste dat ze de boei net hoefden te heljen. Nou moet je uw bakboord moet je mol heljen. Dus dat had ik wel een oren tactiek mij in gedachten. Dus dat zijn alle even dingen waar je rekening mee houden met. Ja, nou even de redbaat in beeld. Die staat op het moment op een 14e plek. Nou ja, die jongens is natuurlijk vol aangelegen om een goede pot te varen. Want als je dat degradatie spook wat binnen handbereik krijgen, dan wordt het op een gegeven moment oors varen. En dat zullen we zowel voorin zijn in de kop van het klassement als de komende dagen bij de laatsten. En dan de beginnen aansten wat oren wetten beginnen in te gaan. Daar hebben we de hele week sinds spelen Jens en ik er al een beetje op. Een klassement varen is toch wat oors varen dan dat je een weekendje varen met een Prieske. En dit duurt zo'n wedstrijd lang. En het is natuurlijk zaak om inderdaad zo lang mogelijk mee te doen voor de hoofdprijs. En in het omgekeerde geval is het zaak om, dat bij die laatste plekken bijbloeist. Dus dat houdt in op zee varen, maar ja, wel dat je die resultaten binnenhengel je. Ja? Ja, de scherpte moet er natuurlijk altijd wel wijzen. En dat is natuurlijk de balans waarin je acteert als ploeg. Je moet eigenlijk alle kansen die er komen mee aangrijpen. Maar je met je handen, ik weet net hoe speel je. Dus dat is het grote spel om het klassement. En nou je dan... Gezondheid. Dank u. Er komt nog in, dus praat maar even. Nou ja, we zorgen hier de vlaggen. De rode vlaggen, dit houdt in dat we bakboord omgingen. Nou, je ziet de cilinder met nummer 1 erin. Dat is die op de delbaan nummer 1. Dus dit is gewoon informatie die is duidelijk voor de zielers. En die hebben optische zijn, nou de chauvenij. En je hebt geluids zijn. En dat is een stukje service, wat Sjoerd van de week al een keer verteld heeft. Stel het geweer hapert een keer, dan is de vlag hier. Ja, het optische zijn is bepaald. Nou, we zitten vlak voor het 4 minuten schot. Dus dat is over een 10 seconden, dan gaan we zo langzaam los met de voorbereiding. Daar ben je al mee bezig, maar dan gaat het al met technisch zo meteen. Wat ik voor mijn geproest even nog zeggen wil, is dat je aan de kop van het klassement heel mooi zien kennen. Terwijl hier de 4 minuten hing het. En nou, of het nou toeval is of net, maar Jerk geen schat, maar bij de vlag ging het wel. Dus we beginnen op de vlag houden. He, maar de nummers 1 en 2 in het klassement hebben nou net een mindere wedstrijd zield. Dus dat is iets wat je zo lang mogelijk uitstellen willen. Stel dat het op de laatste dag nog eens echt zo spannend bloeit als dat het nou is. Dat je echt gelijk steekt met elkaar. Dan is het maar beter dat je de goede hand hebt daarin. Ja, in geval van nummer 2, de Eeltjebaas, die met al een 11 meetellen. Zo de Joert een mooie uitslag varen, dan kennen die 11 ouwelijken, dan komt het wel bij de eerste 2 mooi in de buurt. Alleen nog, die 11 hing het hem wel boven de holle. Mocht er nog eens een tactische speeltje in gedachten hebben voor de finale wedstrijd, dan kennen er net alle kanten op. En dat de eerste 2 nog net een mindere dan in geval Jester maar een fjouwer, in geval Sterke Jerke, minstens 5.
Dus die hebben nog wat, die zitten heel safe en een heel steady serie aan het zien. Zij hebben dus alle keer draadjes door de uitslagen in, maar ik in het klassement. En dan is het aan de andere kant, ik ben heel simpel. Het is een wedstrijd, het is een wedstrijd zielt. Het gaat om één uitslag. En dat men gewoon bij mij moet zien dat dat de beste wordt als wat je kennen. En dat is het belangrijkste wat we nou. Terwijl de I-vlag er inmiddels ik weer inhengend. Goed om te weten, de buitenomregel. Die is dus weer gildig. Ze krijgt bij de Litsa, bij de eerste start even schenken, dat het Lietse Famke midden op de line eigenlijk dwongen waren om omheen te gaan. Nou, dan zit je mooi beroerd, want dan heb je er niks te zien. En dan moet je dus of helemaal op de pin waarom, of je moet er helemaal om het startskip waarom. En dat is eigenlijk de wedstrijd min of meer voor de eerste plakken wil dienen. Ja, dan moet je, dat is natuurlijk een soort extra dwangmiddel van het comité om de mensen die te volle risico nemen, om die toch wat uit te straffen. En dat ze eigenlijk gauw mogelijk in één keer fut kennen in Chinaal. Dat is eigenlijk het doel. Maar sommigen meer rappig. En we zien nu ook al een twee skippen bij het skip aankomen. Die hebben nog 2 hele minuut, maar die liggen er al erg op tiert, hè? Ja, die liggen er erg op tiert. Dan oren mogelijkheden en eventuele dwangmiddelen van een comité binnen nog de U-vlag en eventueel de zwarte vlag nog. Maar goed, dat komt eventueel misschien straks. En als het net komt, dan is het beter voor iedereen. Dus we focussen ons mooi even op de start van nu. We zien hier een heel mooi treintje, alle keer op stuurboord, wat langzaam indraait. Maar we zien ook helemaal aan de rechterkant van je beeld dat Makkem daar op bakboord al leidt. Dat zou betekenen dat hij echt wel van de start bij de pin gaan willen. Dit is helemaal mooi. Dit hele treintje gaat dus aast nu bakboord nog, of gaat op stuurboord nog indraaien, zodat ze aast nu bakboord starten kennen. Nou is het wel zo dat bijvoorbeeld een grote pier, die leidt daar nou wat, terwijl de toeter gaat voor uitstel. Dat betekent dat waarschijnlijk de wien aardig een slag om geweest is, of het Noorderreden. Maar in ieder geval, deze stad is er voor nou uit. Ja. Om nog even terug te gaan, we zien de Grote Pier en de Sietse Broers, maar daar nog in beeld. Die liggen daar net lekker om een aantal jaar dat je op stuurboord indraaien willen. En dat kan prima, dat is een hele mooie actie. Hou dan wel de hichten naar de line goed in de gaten. Want dat je en nog indraaien moet en je komt op een gegeven moment onder je voorgangers uit. Ja, dan wordt het heel dreig om er überhaupt bij te komen. Want je moet op bakboord en nog op snelheid komen. Ja, dat is gewoon een heel lastige. Als je nou ik hoe stuurboord bij volval. Nou ja, het moment van starten zal we nooit weer hoe dat gewoon weer. Maar erg luxe heet dan op dat moment net. En je ziet ook in dit shot heel duidelijk dat al die skippen, we kunnen er min of meer wat beter houden. En daar komt misschien dus 1 of 2 winnaars uit, maar de rest van dat hele peloton, dat kleeft dan met een vast en die hebben vaak net de optimale start. Dus het is soms ik leerend wezen om de onderkant van de line te zieken, terwijl misschien de wien daar net het gunstigst is, maar als je vrij fit komen kennen, dan kan dat in bepaalde gevallen nog wel meer opleveren dan in het pelotonsje bij het stadskip, waar nogmaals 1 of 2 maar winnaar wezen kennen. De rest is verliezer. Dus daar zit risico aan. De grap is dat je in dat soort situaties normaal sprutsende klassementsleiders net zo in die drukte. Nee. Nee, want dan ben je wil graag regisseur wezen over alles. Kom je in dat gedrang terug, dan ben je afhankelijk van oren. Dat is nog correct wat je net wil, want dan ben je net meer zelf baas om te dwalen en litten wat je wil. En dan wil je zielt, nou en dan is het, dat is eigenlijk een gevoel wat je net hebt wil. Je wilt in alle tijden wil je de regie in handen hebben en zelf bepalen waar je lissen willen en waar je starten willen. Ja, dat is natuurlijk het hele speeltje waar we het er al een paar keer over hier van die positionering voor die start. Dat is ook zo belangrijk om daar een plan te hebben met elkaar. Ik het plan in met elkaar te bepraten. Of het even romkoppel je naar onze oude de SKS te geren op het scootje van Heerenveen. Je komt even voor de start met een idee. In mijn geval zit ik voorop.
in die geval zit je achterop mijn zitten. We hebben duidelijk met elkaar over praten. Jim betekent de positie. Waar wil je hem starten? Waar show je hem de beste positie en waar wil je hem hinnen? Nou ja, dat praat je met elkaar. Dan ben ik daar mooi van op de hechte voorop. En op een gegeven moment kom je natuurlijk hoe langer, hoe dichter bij de lijnen. En dan heb ik met 20 meter verschil aan de voorkant van het schip... heb ik weer meer eigen en ben ik dichter bij de lijnen en de oren skippen. Dus dan kun je dat in samenspraak weer mooi oernemen. Nou ja, en waar het achterdek in dat geval voor het eerste deel leidend is, pakt het voordek het laatste deel oer. En uiteindelijk met het hele gezamenlijke plan dan leidt het tot een goede start. Maar dat plan heeft iedereen, denk ik. Ja, nee, dat plan heeft iedereen. Alleen nog, het is wel vaak, het wordt natuurlijk, wat Krek vertelde, iedereen is samen met zijn eigen startprocedure bezig. En als je voor jezelf wel uitpraten kennen wat je plan is, dan is dat duidelijk. Eventueel heb je misschien nog een plan B, maar mij is het net te moeilijk vooral. Zo is iedereen natuurlijk met zichzelf bezig. En als je van tevoren dat al zo duidelijk mogelijk kunnen meisjes voor je eigen team, en vooral ik even de meesten die dat dan even bepalen, jou dan een stukje rust. En dan kan je er nog wel eens een beetje van afwieken. Maar dan stiet het, de fundament van de start is bepaald. En dat jouw dikke rust aan boord. En dan, nou ja, in uw geval ging dat vaak redelijk oké. Nou, ben hem redelijk knap fut en schip rint. Dus dan heb je nog weer een beetje extra, zei je dan. Dus dan kun je het uitdwingen op een gegeven moment. Dus dat jouwt een heel goed gevoel dan. Ja, en dat is het. Die ene skip kan, dat is in deze vloot natuurlijk. Ik zou die ene skip kan misschien wat heger aan de wien als de oren. De ene rent misschien weer op een wat rommere koers, weer wat hudder. Dus er zijn allerlei zaken die je meenemen in je startprocedure. Hè. Je moet het leuke aan dit speeltje is, ik ken ook je tegenstanders. Ja. Wie van elkaar de kwetsbaarheden, maar wie ik van elkaar de sterktes. En als je inderdaad, terwijl wij Inus Eke, wie in het krekhoer dat je zelf de regie hebt willen, die zit ik Inus Eke. Mooi bruggetje, Ramiro, dank je. Wij gaan er eventjes uit naar je wachtscherm, want het schijnt dat de wien aardig om is en dat er een compleet naar je baan in lijn wordt. Dus wij jou maar even een oer naar het wachtscherm en dan ben wij hopelijk zo gauw mogelijk aan weer bij je waarom. Zo is het.
Goed, dames en heren, kijkers en luisteraars. Wij gaan weer verder. De startprocedure is weer in gang zetten. We zitten in de laatste 4 minuten. En dat show je me nou mooi in beeld. We hebben weer nog steeds baan in. Dus dat is de op het del linksom. En de I-vlag ging het ikke weer. Dus dat betekent dat de vroegstarters buiten de merktekens om, als ze te betierd zijn, weer achter de lijn komen moeten. Yes. Dan is de baan redelijk rap omgooid. Neffens dat de wien ik redelijk rap omging. Dus dat is altijd wel mooi als je daar als comité zijn ik alert op binnen. En op bewapend binnen. Dat ben, om maar even aan te gaan hoe dat is je werk hier. We hebben een startskip. Met een startboei. En we hebben een boei in de pinhand. Daar laat ik een rubberbootje bij van het startskip. En daar liggen ik nog in de baan een aantal rubberboten. Dus ik kan alles, wanneer het ik maar gewenst is, versleept worden ten opzichte van de wien. Dus daar, wat je denkt, god, er liggen bij boeien en dat giet zal het giet. Terwijl wij op het skip toch wel zorgen dat hij nog steeds wel redelijk van rust komt. Maar we willen in de laatste minuut zitten. Ja. Dus dan is het zaak om die lijnen wel langzaam in kaart te krijgen. En dat is wel... nieuwsgierig. Hier liggen de starmers, hier liggen daaronder. Dat zal de sterke jerken wijzen. Denk ik. Of Jim de Koopmans. Het is inderdaad de K. Wij zien al geen onderboei meer hier. Dus dat liep er toch aardig op te wijzen dat in ieder geval die te betierd binnen. Zul je eerst de maar helemaal onder op een line. Wat we krijgen alleen maar zijn, hè? De klassementsleiders just in principe normaal sprutsen net in de drukte en in de chaos. Maar het lijkt er toch aardig op dat de schip hier bovenin en hier bovenin in de midden toch aan een rappe kant binnen. Dan ben ik benijd dat ze hem, hebben het vanmorgen al even doorgaan op het startschip goed in beeld krijgen. En daar gaat het schot. En dan zullen we vet namelijk de algemene terugroepen ik alweer omheen. Dus deze start... Er komen nog 2 schotten achteraan. Deze staat die gaat eruit. Ja. U zit weer even hier om alles opnieuw weer te installeren. Want ze hadden met de baan alles bezig binnen. Zei dat op dit machtige schip ik. Alle camera's, alle meesten, de koppen maar even erbij. Dus dat is, het is een hele organisatie. Maar het is wel grappig om te zien hoe dit mooie team hier aan boord alles op elkaar oude stemt heeft. Zodat het allemaal functioneert. Die zorgen zo'n traject waar we nou in zitten, ik had een soort cruiserak, die met op het juiste moment even de juiste keuzes maakt met z'n al. En het is inderdaad krek wat zeist. Het is indrukwekkend om te zien hoe geolied deze machine aan boord rint. Waarvoor alle credits. Prachtig mooi wordt het in beeld gebracht. En het is een geweldig mooi item wat heel veel mensen plezier brengt en wat prachtige mooie beelden oplevert waar iedereen van genieten kan. Nou, hoe mooi is dat, hè? Ik geloof dat we juist had ik het goed begrepen, richting de 30.000 joggers gaan binnen. Dan moet ik zeggen, dat ben wel een aantal hoe ze een hele dag in de verschillende klassen. Dat vind ik wel een hele hoop. Dus dat is wel echt mooi aan het jou te kan hoe breed de IFK's en de zielerij ik onder het publiek leeft. Want dat zijn dan mensen die via het YouTube-kanaal inschakeld binnen. Maar daar zit ik nog een mooi protje volk op het dik en rondom het wetter. Dus het zijn dan net iets de virusievers die dit allemaal meid zien. Ja, klopt. Om daar even op in te springen. Had je dan ik eens even op zijn mars joggen. Dat is voor de joggers misschien net helemaal duidelijk, maar hoeveel boten daar omheen liggen, de valschepen, de kennissen, de liefhebbers. Het is een echte Tour de France caravaan. Het gaat van plakje naar plakje. En dat is een hele logistieke beuren. En dat is altijd wat indrukwekkend om te zien hoe dat verrint. En wij waren zelf in de Lemmer en het dok. De eerste skippen voeren vanmorgen weer richting de Lemmer om het volgende plak aan te doen. Want zoals je hem weet, van morgen en overmorgen is de grande finale op de Lemmer. De Lemmer. Voor u is een thuiswedstrijdje. Ik heb mooi op de fiets gegaan. Ja.
Het was mooi. Ik heb weer Joons ik op de fiets waarom. Net Lekker belangrijk. man, lekker hoor. Terwijl, denk ik, over een aantal seconden het 4 minuten zijn alweer komt. Want de vlag van de algehele terugroepen, die is alweer strutsen. Dus dan zal wij weer naar de 4 minuten gaan. Dat is nou. En dat is nou. Goed, dus je het rookpluimkik vanuit het stadsschip komen. Dus we starten op 14:48. En dan is het nou wel grappig dat er juist onderin aardig druk is. Ik denk, en dat weet ik net helemaal zeker, hebben we het Chen kent. Maar omdat het aardig druk weer aan de bovenkant van de linie, kan ik me niet zo voorstellen dat de onderboei van de start misschien ook wel een beetje omheen gebracht is. Om toch die verdeeldheid op die linie weer wat waarom te krijgen. Ja, want Jens, hik ik even op in. Vaak doet een comité doet zijn best om de pinhand, de boei wat het visten van het startschip oud is, om dat een beetje gunstiger in te lezen, om het zaakje te verdelen. Ja, klopt. Sjoerd leidt het vanmorgen al mooi uit. Voor degene die het vanmorgen net jet had, zou ik het proberen om het ongeveer correct mooi te lezen. Maar op het moment dat die line echt heeks erop leidt, ja, dan ben je eigenlijk in het bovenste deel van de startline dusdanig gunstiger. Maar het risico altijd 1 of 2 rijden misschien wel door de line lezen. Dat is vanuit het startschip de hele lijn net meer beschenken is. Dus er is die oerzicht daarin niet kwijt. Dus het houdt een stukje oerzicht, het houdt een stukje rust bij het startschip. Maar het houdt ook een stukje keuzestress voor skippers en bemanningen. Want hij kan er soms best nog wel bovenin lezen. Dat gebeurt ook regelmatig. Maar dan is het wel de keuze van jongens, waar kom ik uit en waar wil ik heen. Ja, want dat hebben wij natuurlijk bij de Lietse boordjes als je een precieze rug in de wien lezen, de startline, dan is het toch een aantal is altijd geneigd om bij het startschip lezen te gaan. En ik denk dat ik een bepaalde soort natuurlijk instinct is. En ik denk dat je, als je wat verdelen, de pinhand een beetje heger is, dat je dan gedwongen wordt om een vrije plek te zien en dat het verdeeld door de hele lijn. Want een startline is vaak het aantal skippen een keer oordeel. Dus dat zou zeg maar een 450 meter wijzen. Dus daar passen ze al in, maar dan hebben ze er al een 10 meter tussen, om het samen te zeggen. Dus als ze er al een kiellinie in lezen, dan is het redelijk vol. Dat houdt wel aan dat die positionering, dat het gewoon uitermate belangrijk is om mee te beginnen. Maar dat jouw tegelijkertijd, ik aan dat er eigenlijk altijd oeral een gotje is. Ja. Nou, maar dat leidt alle keer toch wel, dat zie ik het me toch als een magneet vol op. Dus er is in principe altijd wel wat rond, hè. En dan is natuurlijk de grap, en dan ben we rennen een cirkeltje weer rond, om jezelf in een positie te brengen dat je die rondtik hebt. En dat je zielen kennen wanneer je wil, dat je zelf de macht hebt om de keuzes daarin te maken. We zien hier dus ik weer mooi in beeld dat iedereen op stuurboord weer aankomt. En toch ik langzaam haasten, zoals het hele karavaantje weer naar bakboord draaien. Even om aan te gaan, rugs in beeld. Zien we de oranje boei, de rode boei. Dat is de pinhand boei. Goeie met een gaten houden. Dit is de onderste boei, het 4e fut van het schip. Dat is de onderkant van de line. We zitten nu in de laatste 2 minuten, zoals vermeld. We willen op 14:48 starten. Dus je zorgt alweer dat al die skippen gestuurd wordt langzaam naar dat skip tassielen. En dan gaan ze van het skip lezen waarschijnlijk al een paar over bakboord. En dan draaien ze aarzel langzaam alle keer in. En dan moet je de goede timing hebben. En dat zou hier al gebeuren. Langzaam gaan ze omheeg. Langzaam gaan ze richting de bakboordskant. En zo zal iedereen de draaihaast inzetten. Hier de waakdom heel bezwaar gaat de Raderoek. Die met een akkoord uiteraard ik vrij varen. We hebben het Scott voor de laatste minuut. En in die laatste minuut met al deze skippen dus nog Troddevien. En het liefst ik nou maar een beetje gang hoe bakboord voet komen kennen. Hoe lang duurt dat, Jens? Nou ja, ik denk dat je maar een goede draai en je dwarrel je en je klapper je nou tot wat heen, maar dat is in principe sowieso een hele minuut kwijt best. Ja, eens. Dus dan zou zo'n sterke Jerke hier, ja, die heeft nog een hele minuut en dan zet een mut nog door de wien. Dus dat is voor iedereen wel belangrijk om het op die manier clear te zetten. Ik heb helemaal onder in beeld, ik nog iemand die nog indraaien moet. Ja.
Die komt wel heel dicht op de linie nu. Dat liep me makkelijk. Als ik het zag aan het zeilteken sjoch, we zullen de Grutte Pier daar vrij goed lezen. Ik had de onderste helft van de baan. Besjoggen ik dat Jester Maar hier vrij is. Die het rondom te zielen. Daar gaan we jongens, ja, bijna. En dan ben we fut. En dan is de Grutte Pier is goed fut, liep het mij. Als hij de zeil nog handelijk kent. En dat liep het mij een individuele valse start van Makkem. Zal even zien wat voor nummer het is? Haast net oors. Zo'n nummer 10 wezen met. Ja. Ja, daar hebben we zoiets very goed in. Ja, oeh, dat is wel een joer voor het klassement van de Makkemmers. Het wil net zeggen dat het oer is. Alleen die moeten dus buitenom waarom. En die moeten daar, ik kan maar eens, ja, maar de leidt ik aan je onder. Dus die moeten daar, ik kan maar eens wijs in te komen. Dat is misschien nog wel de grootste uitdaging. Ja. Die mij dus een oor net hinderen. En die moet daar, ik kan maar wijs in te komen. En dat is, zullen we nou gebeuren onderin beeld, aan de rechterkant. Dus die had de vrijheid ervoor. Nou ja, dan lig je onderin, dan ben je redelijk gauw weer... dat ik geluk ben ongeluk, ja. Hè, ja. Maar dan met er vol op stuurboord achter het hele veld langs. Ja. Dus, het gardien is aaneengesloten van alle backboardskippen. Dus hij heeft op dit moment nergens een godsje bij de tussentrokken. Dus hij zal achter de staveren in dit geval langs moeten. Maar die zal haast wel verdraaien. En dan vind ik een goede start. Grutte Pier onder op een line. En dan vind ik Jester Marie bovenin ik redelijk goed fut. Die heeft de vrijheid, die kan mooi zielen. Dus over de sterke jerken. Die leidt er ik onderin, maar die had het net heel luxe. Nee, en we zullen toch ik weer de debutant, Hergo Himster. Die zit keurig in het richtje. Als hij de hechte houden kan, dan is die ik weer keurig futje. En die, de Go zit nog onder de Grutte Pier. Ja. En daaronder dus de sterke jerken nog. Dus die had wel een positie gekozen onder op een line. Maar de vraag is dat hij daar heel lekker en vrij zit. En hoe lang houdt er de vrije wien? Dat is misschien nog wel de grootste vraag. Dan zie je de Makkemmers in de stuurboordklap, noodgedwongen, achter alles langs. Ik ben benieuwd waar het God is. Ik denk het haast net dat het helemaal achter de redbatters laatste aansluit. Dus je van boven nou daar kan er net tussen. Dus dan zou er daar achterlangs moeten. Hier zie ik de lengte op een line, hè? De Grutte Pier. Het komt eigenlijk alle keer in je lijn achter elkaar aan nou. En dan zie je dus dat die Grutte Pier onder op een line starten is. Die heeft eigenlijk al nou misschien wel 10, 15 en misschien wel meer scheepslengtes al op bijvoorbeeld een Jester Maar die bovenin starten is. Zo draait die wien dus naar links. Ja. En dan houdt het in, omdat het naar links draait, dat is gunstig voor de schip die onderin staat binnen bij de pinend. Want zo'n die regen, dan vaar je eigenlijk heerks vanuit de start, dus vaar je naar de eerste merkteken daar in de richting. En dat is natuurlijk de kortste wei. Je ziet we hebben inderdaad helemaal onderin het veld de Go, maar daaronder de sterke jerken en de Grutte Pier daar rond boven. Zo'n vakje met slap. De Pier door de wind, denk ik. Dan is het natuurlijk de vraag, en die inschatting zal ze zelf hopelijk maken, hè. Ken ze dan verder de rest langs die daar nog aankomt? Dus zorg ik dat de Go, die het daar samen met de sterke jerken, ik kan wat meer wien. Dus de druk liet het ik nog wel iets een beetje meer te wijzen aan die kant. We zien die backboardskippen, dat die dreigen om elkaar dus hichten te houden. En dat je ook natuurlijk snelheid verliest. En dat toch... Komt de Grutte Pier in beeld? Sorry dat ik... Giet het zaakje uit elkaar. Grutte Pier je vrij hoe stuurboord voor het zaakje del. Die heeft een geweldig lekker eerst stuurboordrak. Weet je, zo van genieten kennen als je vrij de verlangzielen kennen. Want als die goud is, dan is de wedstrijd vaak in goud. De Go en de sterke jerken zetten hem nog iets terug. Wij kennen het helemaal bekend hoe vier die van de leelijn uit zitten, maar ik denk dat ze daar nog net winnen. Maar ze hebben beide zo'n reden om die bakboordklap zo lang mogelijk tot te zetten. Ik denk dat sterke jerken, ik wacht het misschien wel op de Go. Als zij jerderen gaan en de Go draait hem dan boven, dan hebben ze er ik nog last van. Dus dat is misschien ook wel een speeltje wie giet als eerst. Ja. Voor de duidelijkheid, iedereen van nu die kant hoeft het boei net helje te kennen. Dus je hoeft net maximaal terug om die boei te kennen. Dat is wel iets strategisch eegpunt wat belangrijk wezen kan.
zo ik de grote pier hier mijn rond en gang eigenlijk best wel ik hoe die orengroep weer herinnerd. Die heeft gewoon de vrijheid, hè? Eigenlijk zelf creëert, maar uiteindelijk ik benutten toch best wel wat ik altijd door heb. Die belangrijke eerste stuurboordklap start wij. Nou, die is in hun geval in alle vrijheid. Ja, wat zo in het gedrang van zijn start, dat is natuurlijk inderdaad, wij komen heel belangrijk, maar zo'n stuurboordklap, die duurt, nou, wat zullen we zeggen, een minuut of 5. Als je die vrij varen kennen, zonder van oorles te hebben, ja, dan maak je meters. En datzelfde had de streetbarrière eigenlijk die leidt iets achterlijker, maar ik heb het idee dat die op hichte, dat ik wel bijsloffen ken. En dan komen je daar zijn rugs nog de sterke jerkens, zeker wij en de go. Dus dat is haast om het weer toch maar even weer in de stand te houden. Nieuwsgierig hoe dit uitpakt. Ja. Hier hebben we de hele orenkant van het veld, maar de Waaksdom en de ST. Die zitten toch helemaal op de orenkant. Nou, die ben beide, ik net uit wilde die kant uitgong. De ST lei onder die eerste maar uit mijn holle bij de start, dus die had de vrijheid heb ik net helemaal aan. Nou hebben we Krek Wosjenken dat deze klap in de Lietsa van deze kant in het laatste kruisraak wel heel goed weer. Nou, natuurlijk intussen die wien wel weer wat wisselen. Dus terwijl we hier de goal zullen. Dat is weer de onderkant van het kruisrek. We hebben nou de buitenste kanten dus aan. Dit geldt hetzelfde hè, voor de Adien en het NC-team, de Koudemers, Lemsters. Die hebben het hier gewoon lekker. Die varen mooi vrij en laten maar lopen. Zowel dat de sterke jerke is, hè, die zit je links in beeld. En die heb ik snelheid. Dat heeft het trouwens eigenlijk altijd wel. Ja. Zo de Emmanuel Rugs in beeld, die er nou achterlangs gaat, die gaat dus nog wat verder. En dan moet ik me net vergissen dat Jester Mariër ik nog zit. Ja, met witte snuitje. Met een witte snuitje. Dus ja, dat weet ik net hoe die erbij komt. Nou, net heel luxe. Die liep bovendien best nog wel redelijk goed te wijzen. Maar goed, zit uiteindelijk wel... Die eerste skippen trouwens aan de orenkant, die bin alweer hoe het bakboord draait. Dus die helemaal rugs in het veld komen binnen. Als we dan een beetje naar links dat binnen draaien bij de settingtuur. Die zit alweer in de bakboordklap. Of we nog iets naar links draaien kennen. Kevin ze Sjen. Ja, de Makkemers achter alles langs mutten. Dus ik helemaal naar die kant. Ja. En in die strook komt nou haast, omdat ze vrij de oerstek pakken kon, komt natuurlijk in die strook haast de grote pierik weer. Ja. Dus dat is nieuwsgierig. En de Staveren zit hier denk ik nog links van. Dus we zullen dat haast, ja, zo die is daar al, die vaart er op bakboord. Dus dan wordt het, nou krijgen we haast een beetje meer tekening in de street. Maar het veld, let op me in, het veld is al verschrikkelijk uitbekend direct. Van al grote gaten in vele gaten. Grote gaten, ja. Hier de grote geert, achter de sterke jerk aan. Toch weer imponerend, hè? Wat die jongens van de sterke jerk Sjenlitten. Die hien toch net een ideale start, maar die pikken wel aan bij de kopgroep, denk ik straks. Dus we zullen direct zien als ze richting de eerste tonen komen. Nou, moet ik zeggen dat die jongens die daar op bakboord wij komen, dat die hem eigenlijk helemaal net iets verkeerd. Hè? De grote pier die draait je nou ik. Ik denk toch dat hij een vrij goede klap ingaat. Dan is wel de vraag even hoe ze ten opzichte van elkaar haasten uitkomen. Of vertekent dat ken ik nog. Sterke jerken hier, maar macht en rust. Ja, en gang. Vertekent wel wat, jongens. Maak hem eens draaien. Maak hem krijgt hem helemaal net op de wind. Het fokje is nou pas vol. De backboardklap is onder wij net heel positief op dit moment. Ik ken ze weer verhoren, maar de stuurboord, mensen die hier in deze stuurboordklap zitten, die varen toch richting de boei. En
ja, we hebben het al geleerd, hè. Je moet naar de boei thuis zielen. En je hebt wel eens een shift te meidje, mijn shift te meidje, dat je dat net altijd niet kennen, maar vaak de klap naar de tonneta door die eerst maar, want dan wordt het een stukje overzichtelijker. Wie draait er op bakboord? Achter sterke jerken? De pier. Ik dacht dat die krek al op bakboord lijkt, maar dat minus net zo. Ik heb de striepen nog verdel. Ja, dit is een heel eind verdeeld, denk ik. En dat is, of in ieder geval de sterke jerker. Dan had hij hem toch heel knap naar voren klommen, want dat lijkt inderdaad net heel luxe. Maar we zullen me toch wat onderuit kniepen en gewoon zijn eigen plak opeisen. Dus dat is eigenlijk wel heel knap dien. En omdat ze in een klimmende klap zitten, dat zullen we hier dan is ik een knikje heger als degene boven die. En dan creëert hij zelf eigenlijk een stuk rond mij. Links in beeld dus de grote pier die daar door bakboord omkomt. Hoe je eigenlijk continu dat sterke jerken in deze klap nog klimmend is, hè? Ja, die maakt het weinig meters. Die zitten echt in een goede klap. Het ik wien. En ik weet net wie er nou boven zit, maar ik denk dat het er net zo volle binnen. Dan wordt de grote geert nog wijzer dan. En de Grietje Obers, denk ik. Ja. Je showen. De boei in beeld. Duidelijk. En voor de duidelijkheid, we moeten linksom, bakbord om. Ken ik merkteken 12 wezen. De gele boei is volgens mij de bovenboei. Oké. Ja, sterke jerke draait in. Just het verschil leek maar de lijn van de go, dat wie redelijk op één lijn. Ja. Daar ben je toch in een hele goede klap is je daar onder troskarrelen. En ik denk dat het ik vind dadelijk wel een gotje is wat ze hier meid zien gaan. Just dat ik vind het skip weer mooi linig draaien, vind de gangen weer in. En zo gauw mogelijk die meters meidje richting de boei. Zo hier de grote geert die er draaien zit en de go die daar in mij gaat. En als we dan naar de wimpel bovenin bij de sterke jerk joggen, dan zou ik dat ze wel iets van hechte oer hebben daarin. Dus dat als de Grietje Obers daar op die op gang is, zoiets is dat er hem helje met de ken. We noteren de sterke jerken. Toch wel heel knap van de man. Eigenlijk klassementsleider. Tot nu toe had er een 1-2-2-5. Nou, wie doet je wat? Mooi gevechtje, het tweede plekje. En de go hier dit houden, die het op die het winstje verlangs houden. Dat wordt net zoals dat zaas een voorst bloemen van deze treien, maar het is in ieder geval een geruststelling dat ze eromheen komen. De Grietje Obers op 2. En dan in ongeveer gelijke volgorde de Grote Geert op treien. En de Strietber op Fjouwer. En dan mij zaas verder weer uitvinden hoe het echt is. Zullen we daarachter, hoe bakboord, denk ik de Grote Pier aankomen. En ik al juist de Mariëre, hoe stuurboord. Maar dan leidt Herre Hooghiemster nog boppen. Ja. Ik moet even in de wachtkamer. De Grote Pier dus op 5. Dan krijgen we Herre Hooghiemster van Emanuel opzij. Zitten ze er weer bij. Ja, keurig. Hartstikke Netjes. knap. Dwarp eerst maar op zon. Dat is mij de sterke jerk op Ian. Is dat voor die man nog een mooie striet, denk ik. Om er nog wat bij te komen. Dan krijgen we de ST. Vrouwen Jantje op 8. Zullen het de Raderhoek op 9 worden. En dan liep het daar Sietse Broers maar als het zien erbij te komen. Had hij daar nog tussen kan. En dat liep het te lukken. Komt Ober hier nog. Stuurboord aan.
Ja, dat is Weinig niet ronde. lekker. Dat is Weinig niet ronde. lekker. Zal achter de redbuit langs moeten. En dan missen we toch ik de makkemers. Die dus Ja. de dure fout bij de start net op helje koen, tot nota. Hier dus de oren uit Labora op 10. Zullen de jonge Jasper op 11 wijzen. Frenscher op 12. Hier met de Koopmans. Terwijl hier het grote gijpen verder wien al begonnen is. Vet namelijk de vrije koers pakken. Hier eerste maar en Emanuel. Ik al verder wien beide de zeil nu stuurboord. Ja, over de stand geloof ik met de links en werm ik net. Dan leidt de Eeltjebaas kont op het moment. Ja, dat is even incasseren. Dat is een dure. Want die van de goede orde, hè, die hebben al een, zoals ik eerder memoreerde, al een 11e plekje. Als je er nou een zegje of een vijfje bij krijgt, dan begint die kan je futstepen, maar dan telt hij 11 om mij. Dus dan giet het hut in de punten. Met de aspiraties voor het bovenste plakken. Ik heb voorlopig even de ijskast in, denk ik. Ja. Maar goed, de wedstrijd is correct begonnen. En zoals we altijd zeggen, er komen nog genoeg kansen en pak ze. De bal is rond. Zo is het. Parijs is nog ver. Lemmer is ver. Ja. Hier is zo het liefdeduel. Ja. Tussen jonge Jasper en Frenscher. En wat gebeurt er dan? Dan wordt die vak net meer staan, maar de vader zei dat de wien van de andere kant komt. Dus dan heb je een probleem met de vakkeloert erin. En dan remt er. En als Jim een beetje verstandig is, dan laat hij hem naar beneden rennen. Dat hij de vrije wien eronder langs zet. Hier de vooreind, jongen. Dan zien we toch dat de go hier maar in ieder geval tegelijk hechten met de sterke Jerke leidt. En dan hebben we de grote Geert er vlak achter. En dan is het nieuwsgierig even bij de street waar daar is. Want die eigenlijk samen met de go en met de grote Geert kwam die om het eerste merkteken. Die dat toezicht kennen eventueel de track and traces, de ridder al wel mooi aan. Die zal de krek nog iets achter liggen. Ja. Dus die man ben ik al even aan het loeven verder wien. De go moest wat omheen om een grote Geert erbij te houden. En dan is het in het oerzicht altijd even lastig. Maar dan moet je de goede dingen nemen, man. Je wil wel je positie verdedigen, maar je wil eigenlijk wel heel gauw weer de snelste meters varen. Dus dat is altijd weer de overweging die je met elkaar nemen moet. Is het meer het risicowurg om zo'n loef wel mee te gaan? Of denk je nou? Wat we nou ook duidelijk zorgen, en dat is ergens een heel beetje jammer, dat iedereen het zeil over het stuurboord heeft. Dus mijn oren worden, dan komt de wien eigenlijk een beetje van links. En je wil eigenlijk graag zien, met zijn op een helbaan, dat die de strak plat lekker inleidt, dat je naar rugstagijpen kon. En ja, dat doen ze net. Dus dan de wien heeft een beetje de neiging om van de linkerkant te komen. Nou, dan is het zo. Maar dan leent het dus net om te gijpen. Shot ik wel in de wimpels, hè, zij de vakken redelijk voorstingen. Dus de wien is eigenlijk weer een beetje aan het verhoren. Dus voor de commissie een uitdaging om het zaakje er goed in te houden. We zullen hier dat juist maar even in een stukje naar boven neer het om zich vrij te varen. En nou, Lieke de gang wat te hebben, hè? ja, en dan zal de grote pier proberen om het gotje misschien uit te dekken, maar dat komt er net, denk ik.
Dus die Jester Mike kan je wel eens even een haaltje doen. Die had dat is alle toch wel vrij. knap. Dat zeggen we natuurlijk vorige wedstrijd bij de Gouten muziek. Mooi op tiert. Zien dat het in die wien komen kerst. En dat is de bevoorraden kerst. Maar de golfjes voor de kop van Jester Mart. Terwijl we hier zeggen dat de street bij de loerde hartstikke kwijt is. Als dat ding te los komt te staan, dan wappert het er helemaal van wij. Ja. En dan is het in je ding, dat is die schoot aanloeken. Ik heb misschien al naar beneden boeren, maar dan moet je de schoot aanloeken. Want anders komt die loerde net weer aan de goede kant voor de start langs. Had ik in je hand, dat die wien helemaal draait, hè? Ja. Zomaar naar de vleugel. Zie jij eigenlijk de vleugel helemaal van achteren te hebben. Nou, dan komt de sarom in. Dus die wien die heeft een hele slinger makken. Ik ben benieuwd hoe het comité, die zal haast in de blauwe boeien er wel inmikken. Zo net? Zeker, als ze daar de ruimte voor hebben. Want we zitten hier helemaal links in beeld natuurlijk. Zo het eiland ik al lezen. Ja. Dus dat is eigenlijk een beperking in de regel. Als die wien echt helemaal zou omgaan is, dan zou bewijzen van nou ongeveer het eiland richting de wien wijzen. Ja. Je zult een ST, vrouw Jantje, die had zelf de vakkeloer eruit. Saaromheder, of zijn schaalder eigenlijk, zo vier die van links komt. Dus die zult gewoon mogelijkheden om zonder loerte omheen te varen. Dat jouwt dan dat die wien inderdaad draait is. Nou, het is voor iedereen hetzelfde gelukkig, dus doe er wat leuks mee. Het lastige is doe er wat leuks. Maar het lastige is natuurlijk wel dat je aasten een cruiserak krijgt, wat als de wien bloeit geen cruiserak is. Nee. Dus dan is het nieuwsgierig over een blauwe boei praten gaat. Maar dat is misschien haast nog wel lekker nieuwsgierig altijd zo terug gaat en misschien nog iets verder gaat dat ze de wedstrijd er überhaupt inhouden, ja of nee. Want op het moment dat je er net een eerlijke Inuïnse baan op na je horen kennen, dan moet je afvreten hoe waardig het hele verhaal is. Maar misschien draait het windjaars niks maar weer om en dan zitten wij in spanning en sensatie te maken om iets wat er net is. Maar het is wel het risico, hè, met dit variabele windje wat zich voorspelt. Ja, klopt. Je ziet nou ik, hè, de rugs boven in de hoeken, zie je het skip lezen, een skip van de alressage, dus dat is ongeveer waar het merkteken leidt. Nou ja, dan gaan ze nou weer wat jippen varen, dus misschien komt het ik nog wel oké, dat de wind al weer een beetje waarom draait, hè, want de wind kan naar links draaien, maar hij kan ook weer naar rechts draaien. Dat vertelt hij vaak net. Maar het gebeurt vaak wel, dus ik ken best ook wel weer dat de raasten weer in de juiste richting komt om de baan lekker varen te kennen. Zo de ST die toch helemaal in het midden van het beeld helemaal positioneert naar de linkerkant van het veld. De boei is helemaal aan de rechterkant van je beeld. Die zullen we net, maar die zullen echt in een heerlijke lijn bij de boei wij op dit moment. Maar wel om een duidelijk plak voor de wind te positioneren. Nou, weet ik net hoe slim dat is. Want de rest liep het redelijk voor het lapje weer te gaan. En dan is het toch haast wel wat een splitsing bij een achtergroep en een voorgroep. Maar Ja, ik zie in een split second dat de Makkemers, die hebben al 2 inhellen. Ik denk dat die op plakje 13 af 14 lezen op dit moment. Maar we zouden direct even zien. Hier de Tertelakoers. Tertelakoers. Op zijn Fries, de koprenners. Ja, de koprenners, hè. Sterke jerken lijkt het wel een beetje meer druk, een beetje meer gang te hebben. Het is natuurlijk voor hun er alles aan gelegen om het liefst voor die onderboei nog een lead gotje te creëren. Dat je in alle vrijheid even lekker fut kennen. Ja, wat natuurlijk voor Wietse Heerschop, moet ik het even goed zeggen, heerlijk is dat er een mooie aansluiting heeft. Want er zit natuurlijk 15 in het klassement met 50 punten. Voor hem zit de Redbad met 48, dan de deviatie met 44. Dus om bij de eerste treien te zitten, dit team ik wat rond te verschaffen richting de stut van het klassement. Dus wat dat betreft, we gunnen hun dat ik, maar we gunnen iedereen het beste trouwens. Ja, in principe gunnen wij iedereen alles. Ja, we zijn net zo min. Dus op het tonsje. De linker, wel te verstaan. Ja. Daar zal een riekelijk gebruik van maken worden, denk ik. Omdat we eerder al zijn dat die wien die kant ik opdraait. Is het soort een logisch iets wijzen dat het grotendeel van het veld zich daar nestel wil. Ja, want normaal gesproken zit hij onderste gate Heeks op startlijn.
Nou, je kan je voorstellen, als die wien in dit geval helemaal naar links draait is, dan heb je fut vanuit die linker gatepositie, heb je fut al een stukje hichte, wat je pakken kennen. Nou, dat is een stukje voordeel wat de sterke Jerker nou ook doet. Dus als die aasten de bakbordklap inzet, dan is dat van Haarlem. En dan heb je eigenlijk niks te zieken aan de rechterkant van de gate. Dus ik ben wel benijd hoeveel skippen van de zegtjen de rechterkant pakken. Doorsto daar dan niets? Jawel, voorspellingje aan te wegen? Nou, heel rituaal. Maar dat van een zegtje? Ja, dat zal in geval van nood wezen. De giet de eerste gijp al. De giet de eerste al. Dat is al hier, daar ben wel op een held uit. Ja, maar ik heb wel waarom gijpen. Oh, Ja, wie is net, jongen. Nou, dan moet ik het erin. Ik denk het net. Goed. God, dan is dat is ik wel. Hebben een wedstrijd in een wedstrijd. Ja, de eerste helft van die voorspelling is op nummer 3 al gijp. Jawel, maar de binnen dan komen ze zat, hè? Klopt. We zullen wel weer even dit even notuleren. Even opnoteren. Dat is fout Fries, maar ik noteer het even en ik schroei het gelijk even op. Dat is een sterke Jerker, blijft op 1. Dan hebben we de Go Astrois, keurig. Probeert ik nog uit die achterhoede bij te komen, dus ik voor hun is dat een hele mooie tussenstand. Dank je de Grutte Geert, dat is een van de 2 dan waarschijnlijk, die rugs omgeeft. Ja. Dus dan noteren we die als 2 maar even, hè? Verdien gevoel. De rest komt dan wel heel erg van links. Dus dat, ja. Ja. Wat je hem links in beeld joggen, dat is de tussenstand van de bovenboeien. Dus wij screwen even mij wat de onderboei standen binnen. En de bovenboeistanden komen uiteraard naast weer in de linker kolom in beeld. Dus liet je hem daar net te beïnvloeden. Dan hebben we de Streetber. Streetber giet weer bakbord om. Fjouwer. En dan show je, ze gaan eigenlijk dagelijks haast om een tonnen. Dus dat is dan wel, dan wil je dwongen de Streetber zo de stuurboordklap pakken. De Gruddegeert, de bakboord, die is weliswaar helemaal vrij. Dus die zet de aanval in eigenlijk. Oh ja, nou zo'n Gruddegeert, hè? Even, terwijl ondertussen Jester Maras 4 komt, denk ik. Ja. Maar het jij er in de week gewoon hoe de risico's, wel of niet, wat doe je? Zo'n Gruddegeert zit hier een lijst, light redden. Is het dan wurg om als enige in misschien wel een hele vloot die rechtergate te kiezen? Ja, of ben je dan zo overtuigd dat het... Dat ken natuurlijk ik. Hè? Ik bedoel, hij kent natuurlijk prachtig het ongeluk bewijs dat er een rommels eerst op mijn bovenboei komt. Dan zie je, god, wat mooi dat hem die gak weer hè. Ik vind het in dit veld wel... ik vind het wel een uitdaging om met zo'n klassement als enige de andere kant op te gaan. Ik ben bij de eens, Jens. Ik vind de pakt een bepaald risico. En dat houdt in dat die... daar staat Wolf voorspeld. Dus we zullen zien hoe dat uitpakt aasten. Terwijl de orenheld van die voorspelling nou ik richting de rechtergate gaat. Ja. De Emmanuel. Ja. En dan mag ik toch hopen dat het je weer bloeit. Ja. Maar dat gebeurt net, Jens. Dus mijn voorspelling die is helemaal waardeloos. Dus goed, ik zal me verder deze een beetje stilhouden. De wien is waarschijnlijk draait. Ik probeer me hier naar u te redden. Ja, en dan sloeg ik die rugterik pakken. Vooruit, jongens. Dan is het helemaal net zo gek eigenlijk. Nee, ik snap deze meest geen weer. Goed zo, ander onderwerp. Even zeggen, we moeten dan wel even het zeggen bij de Grutte Pier. Sloeg ik op als size. Ja, dat kent inderdaad wel. Dan komt de Emmanuel denk ik op zo'n plus minus. Die zit op mijn orenboei nou. Dan hebben we de ST op 8. Dat zal al net zo volle schelen maken worden. Zo hier de eerste Madders en de Streetber daarvoor. Zo wat ik dat de Streetber een iets hegere lijn aan de bien varen kent. Zo liek het voor wat het waard is. Grietje Opus. En de sterke Jerker nog altijd mooi op kop. Die just ik
de lijn aardig terugzetten op stuurboord. Ja, nou doen ze toch een oordekoers dan hun eerste rak. Ze zijn redelijk onder op de lijn starten, de sterke Jerke. Hebben ze die bakboordklap voor een groot deel al maken. En de go ik, hè? Zie je dat ik? En de go ik. Dat is dan toch een reden voor de jongens om, vooral op het moment dat ze bij de gate winnen, wie de winnen eigenlijk wel van de goede kant om die linker gate te pakken. Je ziet nou ook dat een heleboel mensen nou weer op bakboord varen, dus die wien is ik weer omgang. Dus je ziet eigenlijk van bovenuit dat hij nou weer zo wat terug van achter komt, omdat de hoek van de bakboordskippen ten opzichte van de hoek van de stuurboordskippen, dat is nagenoeg gelijk. Ik denk dat die bakboordklap ietsjes heger rent, dus dat het dan een heel beetje verdraaid is naar rug staat. Maar de wien... komt de wedstrijd ten goede, hè? Ja. Terwijl we zeggen dat Makkem die doet inmiddels dit clubje pakt heeft en die gaat nou om de linkerpoort. Dus die heeft er 4 pakt. Ja. Ik scroei hem op als Joram, maar ik weet niet of we daar helemaal goed bij zitten. Dat weet ik het helemaal zeker. Hier de sterke Jerke die inmiddels alweer de bakboordsklap in is. Nee, het lijkt hem ook een redelijke romp te hebben aan de wimpel te zien. De wimpel bovenin het schip. Die wimpel die jou dan bij de wien bij komt. Het is voor de bemanning goeie om dat in de gaten te houden, maar het is zeker ook voor de stuurman en degene die voorop zit goeie om dat in de gaten te houden. Want die bepaalt uiteindelijk een deel van je koers wat je ziet. En daar hebben we het van de weekend verder gehad. We batchen maar iets wat we net zeggen. Ik vind het altijd grappig om te benoemen. Maar je viel het wel, alleen een wimpel is een instrument waar je net zonder kennen. Hebben die vertelt al hoe de wien waait, uit wat voor richting. En de rest doe je met de stand van de zeil. Daar kun je natuurlijk ook wel wat informatie uithalen. Maar de wimpel is in de eerste blik even omheen. Dan weet je ongeveer hoe je in de groove varen, zoals wij het dan zeggen. Je wil graag onder de goede hoek de wien in je vak komen litten. En als er op de juiste manier in die vak komt, dan rijdt de rest hem wel. Maar vooral de entreehoek, daarvoor in die vak, dat is belangrijk dat die wien goed aansluit en dat juist onder de juiste hoek erin valt. En daarmee dus ik weer of op schootje of op stuwen. Dus dat is een belangrijke samenhang tussen de vakkenist en voorhouder en de stuurman. Die hebben een hoop communicatie over en weer en die kennen me kunnen lezen wat ze doen. Wat natuurlijk haast een heel nieuwsgierig is om te zien hoe de geredigeerd helemaal uit de inhoeken komt. Juist omdat die wien wat waarom lijkt te komen in de oorspronkelijke hoek. Dan komt de geredigeerd dus uit een hoek waar ze krijgt de nummers 1, 2, 3 uit de klasse uit de wedstrijd tot nota, uit de start waar je kwam. Ja. Is dat dan genoeg om er misschien wel van langs te komen? Of in ieder geval aansluiting te houden. Maar het is voor hun te hopen dat ze net al te vier bij het hele veld wijszakje. Terwijl we hier zeggen dat de man toch ik wil wel redelijk in de klimmende klap liggen te zitten. De bakboordklap. De bakboordklap. En dat zou betekenen dat de geredigeerd hem weer wat minder heeft. Maar goed, dat oerzicht hebben we hier net. We zien wel dat er ik wel druk zit. Ja. Je zit wien. Skip lezen er een beetje scheef in. Dan stuurt het ik noffelijker. Dan kun je de zwudden te plek zetten, want daar hebben we het eigenlijk nog nooit over gehad. De zwudden die zorgen ervoor dat een schip net naar zijde fut zetten wordt. Om die steun te aan in plaats van een kiel het een scootje zwudden. Wat natuurlijk heel wichtig en belangrijk is, dat bent waar we die hetzelfde betekenen, dat in balans leidt. Dus een schip wil in dit geval is eigenlijk wel wat naar links, door de druk, dat zwut houdt op zien. En dan moet er eigenlijk rug terug sturen. Eerder wat te volle dat er naar beneden wil, dan zal het zwut wat naar voren moeten. En omgekeerd ik. Dus dat is een verschrikkelijk belangrijk item, wat je eigenlijk voor de wedstrijd al super deluxe van kan hebben. Om zo neutraal mogelijk te sturen, in een vlaagje met eigenlijk een beetje omheen komen. En de rest met het eigenlijk uit zijn eigen sturen. En dan, je kan dan ik wel eens even het helemaal een tijdje loslitten, dan weet je dat het in balans leidt. Zeer belangrijk. Prachtig shotje hier. Wat ik nou interessant is,
aan dit shot, waar we nog verder naar links joggen, dan zou daar eventueel misschien die gedrukt nog komen met hem, maar die show, daar komt er in beeld. Ja, daar is er. Ja, dat heb ik net heel... die zit toch echt, die vaart heerst wat op een sterke jerk hier. Ja. Die komt er... dat ken net uit. Ik waag mij nooit aan voorspellingen, ja. Nee, maar, dat doe ik wel. Ik denk net dat het er iets mee wint. Nee, maar ik doe je wel... nee, ik doe je niks met op de zitten. Let me stil weten. Nee, maar om even serieus. De sterke jerken, die backboardskippen, die hebben hier goed. Kijk, ik zei naar de skip wat je een beetje onderleidt. Yes, de maat, denk ik. Ja, die had hem iets minder gunstig. Dus deze treien hebben hem oké. Nou liep het de vak van de Go toch een beetje naar binnen te komen. Maar het is de hoeken die zij ervaren ten opzichte van de rest, die jou wat mij betreft toch wel aan dat ze hier redelijk aan de goede kant zitten. Mooi gezicht, hè, zo. Thailand in de midden. Prachtig. Thailand? Thailand We zijn in de even. midden. Shush, let op. De Go gaat een klapje maken. Die heeft al En les van. rugs in beeldje over de geredigeerd komen. Die komt als eerste match in. En dan kunnen we nou concluderen dat het een klap met risico geweest is. Wat hem net net volle goeies brengt. Want hij komt van het tweede plekje jou. Nou, dat houdt het net. Zat nou liggen. Maar dat zat eigenlijk een goeie patiënt. De Go die pakt de hichterklap nog een keer. Want die ziet wat onder de sterke jerken. En die heeft natuurlijk... ik rond er nog steeds om die sturvelklap in te zetten. Giet voor de streep belangs. Geen enkel probleem. Dus die kan ik bepalen. En die heeft hem weer heerlijk. Weer van die heerlijke wat als scenario's. Hè? Maar als de geredigeerd mooi aansluiten hier. Hè? En dan hebben we door risico-overwegingen. Wat doe je? Ja. Daarmee doe je niks echt verkeerd. Nee. En nou jou je toch, en ik denk dat het nog relatief meevalt, ja, want hij is in ieder geval de streetback kwijt. Ja. Maar het is te hopen dat er daarvoor het volgende clubje toch wel langs kent. Maar bist er toch 1 of 2 kwijt. En dat is net het enige. Dan is de aansluiting met die koprenners ik kwijt. Ja. En mooi om te zien hoeveel rond er weer in het vooreind zit. Hè? Die voorste skippen die ben los, die kunnen het bepalen. Die kunnen gewoon dwaan en litten wat ze willen eigenlijk. Ja, die kunnen even rustig afwachten wat het windje doet. En die hoeven geen overhaaste beslissingen te nemen. Wat vaak net de beste beslissingen binnen. Nou, het sterke jerkem hier qua richting dan nog wel een heel eind beter als de Go, lijkt het. Dus die zit echt wel weer in een overstrookje te zitten. En daarachter hebben we de eerste maar dus die ik door de wink in. En stel inderdaad dat dit nou weer even de klimmende klap is waar de sterke jerk in zit. Daar ligt het al wat op. Dan komt Jester Mara's en ik in dat gedeelte van de vlaag hopelijk voor hun. En dan kun je toch in een mooie 2 klimmende klappen naar de boeit aan. Maken ze de A net al te volle meters en B is het in de positieve lijn van Wien. Maar goed, de grap is Jen dat er hem nou nog net heeft, hè, daarachter. Maar goed, het eerst maar zien hoe ze bij de streamer uitkomen. Maar deze man heeft het wel net zin. Die ben los. Lekker. Die ben los en die hebben het prachtig. Eigenlijk mooi, hè. Skip giet net heel scheef. Oftewel alle voortgang die erin komt, dat brengt het skip vooruit. Net scheef, maar vooruit. Dat is wat je wil. Dat alles omzetten met een snelheid. Zo min mogelijk helling. Gewoon hoe ruchter het skip, hoe beter de zwitten rendabel binnen. En ze binnen als kampioen geweest, ja? Zo weet ik weer. Ja, zeker. Nou heb ik net het complete historisch besef, maar ik denk dat het 1 of 2 keer geweest is. Ja. Mensen zijn net al kampioen in de C, kampioen in de B. Lietse A. Lietse A. Ze hebben een nusje bekers al op het... Ze hebben het hele rijtje hebben ze al een keer gehad. Maar, ik heb van de week in de kranten... de hongerige bloeit. Ja. En dat is ik mooi en knap. Want ik geef er maar aan. Je kan iets bereiken. En dat zijn de grauwstes ouder dan de SK als ik. Je kan aan de top komen. Maar aan de top bloeien is misschien nog wel een grotere uitdaging. Maar... inmiddels om eerste boei. Eén ding hebben we voor mij zeker iets is. En dat is dat het de voorsprong er net minder op worden is. En ik denk dat je een heel belangrijk
God maken wordt richting het verdere verloop van deze wedstrijd. Wat natuurlijk wel even interessant is, Jester Maar, ze krijgen op een 4e plekje. Dus Sjen, wat toch een van de belangrijkste concurrenten is op dit moment van de Sterke Jerke, voor de top van het klassement, of die ik een plekje woon heeft. Dat zullen we haast wel daar eens even Sjen. De Go bloeit nog keurig op 2. Dat is ik keurig, doet ik goede zaken in het klassement. Terwijl de Sterke Jerke fut al gijpt. Loert is niet al aan bakboordskant in. Dus dan zal het zeil haast naar stuurboord gaan. En dan hebben we rechts in beeld de Strietber en Jester Maar. En de Strietber heeft hem boven Jester Maar parkeerd. Die komen dan wel op stuurboord bij de boei uit. En er komt nog geen op bakboord haast. En dat... Dat moet ik geredigeerd werden. Wat ik mij net vergis. Die heeft hem dan helemaal oerstutsen. Ja. Dus die komt dan uiteindelijk toch weer in die bakboordsklap. Dat klopt. Hij is helemaal oerstutsen, komt toch in die bakboordsklap en dan liep het er toch wel weer aan te sluiten. Zo, Jester Maar hier achter Del. En ik denk dat de Strietber hem verder... Ja, dan moet ze net te lang wachten. Nee. Maar risico, hè? Slaast hij zelf voor de kop. Risico. Ik weet het nog dwam, maar ik ben al Dit hard aan de ken het. linkerkant. Dat ken het. Oh, jongens. Even heel simpel, hè. Mocht Wietse Heerschop mij de geredigeerd nou ik maar een beetje uitwieken moeten om de Strietber vrij te varen, dan het de Strietber het protest aan de komt. Oftewel, er lijst echt die lat in handen van de zinstander. Je kunt ook mooi zijn wat de risico-inventarisatie is van Jester Maar en de Strietber. Hè? Jester Maar kans hebben in het kampioenschap. Tinkt er waarschijnlijk net een seconde hoe hij om hem daaronder te draaien. De Strietber doet het wel. Nou, als het kan, dan heeft ze mazzel. En hoe ze dan heeft de volle risico genomen. Ik zou nou net dat hier wat gebeurt. Nee, het lullig is, omdat je maar onderdraaien, ze komen ik net op gang. Dus je bent eigenlijk, neem je het risico een beetje. Ja, uit goede uitvoering is er natuurlijk niks aan de hand, maar eronder draaien is altijd een beetje riskant. En ben je letter op gang en komt er een schip hoe je heen. En dat is nou net alleen nog de geredigeerd die er heen komt. Maar dat is juist ik Jester Maar achteraan komen. En die heeft ik een beeld in mee gang. Omdat die Jedde koos net om er achterlangs te gaan. Die zal hem nou aasten, denk ik, in het gat aan de onderkant proberen. Die heeft wel de gang. En als er de binnenkant weer krijgen kent ten opzichte van de Strietber. En valt mij met de Strietber aasten, dat is een juiste koers. Dat is net onder de boei. Nee. Als er het gat er binnen krijgen kent, dan leidt er binnenkant boei. Ja. Even de goede orde. Maar Jester Maar heeft de fok al los. Ja. Dus die zal weer opleiden willen. De eerste 6 binnen exact hetzelfde dan de vorige route. Dus dat is bij de onderwijze tonnen. Dus dat is ik wel grappig om te zien. Jongens, zo krap als er achterlangs hier. Ja. En nou is het denk ik Jester Maar op zijn beurt waar die de buitenbocht de andere kant op kiest. Omdat de krappe lijn daar is. Of gooi ze hem gelijk in het gat. Dat lijkt het te tweede te wijzen. Die moet ik grijpen. Die moet ik wel, want die wil beslist binnenkant boeien houden. Geredigeerd kan het grijpen. Nee. Want Jester Maar leidt eronder de oerbakboord. Dus die heeft geen keuze. Klopt. En dan kwam de grote pier daar achteraan, hè, op 6. Ja. Eerste 6, even iets tussenstandje. Sterke Jerke eerste, de Go als het ware. Grutte Geert, even gooi, toch nog krek op 2. We zijn het al, dat is een prima keuze. Ja, dat zijn we wel, hè, zeggen wij wel. 4 de Strietber, 5 Jester Maar en 6 de Grutte Pier. Dus die ben steeds dezelfde die het uitmaakt, maar het peloton leidt dicht op elkaar. Dan hebben we de Rade Roek daar achteraan. Die heb ik wel eens ophellen. Dan komt de Emanuel daar achteraan. En de ST komt daar achteraan. En dan hebben we de Makkermazal. Op het zingen. Hier de ST. Ommerboei als nummer Jochen. En dan komt op het zingen.
De Makkamers. Je zag het nou nog links in beeld. De vorige ronding, dat wie de allereerste boeien dus als zegende. En die klimmen dus heel mooi op naar een plak. En ook ben ze net alleen nog heel mooi opklommen. Maar ze hebben ik nog een field vast zich waar ze ik nog wel wat mee kennen. En gaat mij achter. En gaat mij achter me, ja. Oftewel, genoeg potentie. Aansluiting, zeker. Nou zitten ze weer binnen hun outtrekwedstrijd, want hun mensen wie een 11. Ze zitten nog zie in de plakje, dus alles wat ze nou naar voren gaan, dat telt winst. in de pure winst mij. Ja. Dan zien we toch een groot gat richting de volgende club. Terwijl op de track and trace mooi te zien is dat het eerste deel toch aardig met zijn trein en last lieken te komen, omdat de rest bij elkaar in duel komt. Hier zien we nog even heel mooi dat het laatste stuk van het peloton die er nog aankomt. En dan liep het aasten de redbad te wijzen die de rij sluit. Hier hebben we de Uiterstriet. Ja. Als 11e. De Ora uit Labora op 12. Dan draait Ulbum daartussen Tredje met de Waagsdom. En dan mis ik die jonge Jasper ik nog, denk ik. Ja, die hebben we nog net jongen. Dat klopt, want die komt er nog aan. En dan komt Jim te derk nog onder. Die heeft nou een kluif om de boei te helpen, denk ik. Die zit haast in de Ja, de les van Ulbe en krijgt haast die jonge Jasper terug winnen. Dan weer Striedber, Jestermaar en een grote Piers joggen. Met het achtervolgende clubje. En hier is het op de track and trace mooi te zien dat het eerste groepje van treien mooi de koers leeg houden kan. En dat de rest eigenlijk continu met elkaar in duel is. Dus de kortste meters ben voor de top 3. Ja, en zo lees ik als dat al klopt, de ton lees ik ook redelijk op een leelijn, hè? Die eerste. Ja. Lees ik zelfs nog wat onder. Die kennen wat mee eigenlijk. Hier je hebt de Koopmans bij de deviatie op een innerlijste plakje. Dan hebben we de Redbad die de rij sluit. En dat is, als we dan toch weer even naar een klassement joggen. Ja. Dat is niet heel lekker. Nee, en het geldt eigenlijk voor vrouwtje Oorzinga Meijerik. Die heeft een keurig klassement. Alleen die heeft een size, een disc en een twa. Nou ja, die disc die look je natuurlijk altijd nou. Die mag je gelukkig uittrekken. Maar dat zou betekenen dat er nou een vijfje bij komt. Deze viertje, dat die erbij komt. En dat ben wat jure punten. Sorry dat Sterke Jerke weggeipt is. Hier zit zijn broersma, Ora et Labora, Hegen maar schuutje. Blijft het tolen het plakje. De Grudde aan de kant van de Waagsdom. En je zou je, ja, nou hebben we het al even vanmorgen even hoe wat Sjoerd ik zei. Dat Loeven en dat omheeg, ja, en dan lees ik nog achterin misschien al. Ja. Nee, het helpt vaak net op. Nee, je maakt je wel meters. En je wil graag kortste paard naar beneden, maar je liet ik net lui hoe je heen gaan. Alleen door het gewoon net, krijg je de redbad, is eigenlijk prima. Stokker hier naar rugs en wegwezen. Afgijpen. Maar in ieder geval het kortste paard zielen. Ja, dat is een mogelijkheid in dit geval. Je kan een beetje naar rug schakelen met de drone, dan zou je even zien kennen waar die oordenskippen binnen. Dan is dat dat show de jongens natuurlijk wel, wat hun richting is. Ja,
Dus er binnen mogelijk zat om wat naar rugstad te gaan. Geen enkel probleem. Prachtig om te zien, hè, dat de schip de rondtik op ziet je ik verder wien. Om de vrije wien te houden. En altijd de baan die van achter komt. Hè. En een cruiser show je altijd naar voren. Verder wien show je eigenlijk meer naar achter dan naar voren. Want uiteraard de wien komt dan van achter. En interessant om te zien van wat de wien doet. En nogmaals van de weekend wordt jij memoreerd. Ik die wien in het verder wiense rak. Skift van links naar rechts. En als je daar voordelig op inspeel je, kan je daar ook een hoop meters mee pakken. Lees de kortste wijvaarden, dus zo meer mogelijk meters vaarden. Dus daar zit eigenlijk liever tactiek in als in de cruisezaak. Dus dat biedt ik dat biedt kansen. Zorg ik hoe het zo'n rubberbordje varen met om die jongens daarbij te houden. Dus vergis je net in de snelheid van de skippen. Ik mooi om te zien, hè, de Verderwiense skip, maar hoe breed het veld uitgaat. Het is dus echt, met die gate onderin, echt meer dan genoeg kans om die eigen koers daarin te bepalen. Terwijl we helemaal boven in beeld zorgen dat de sterke Jerko weer richting de onderste tonnen gaat. Dus die had het vrij goed van elkaar. Ja, en die zetten weer de stuurberklap in. Logisch als je de backboard gate neemt. Zal de Go daar ik heel mooi op aansluiten. Ik denk dat die ik nog wel dit Gotcha op zijn achtervolgers had. En hier het clubje achtervolgers daarop. Ja. Bij Streetber links. Die grote pier hier in beeld en krijg ervoor het scootje van Jestemar. Ik het toch of het Jestemar het windje er lekker in van boven. En van boven bedoelst je ook? Van rugs. In dit geval. In tegenstelling tot het vorige rak waar ik wie net aan voorspellingen. Nee, snap ik. Want dat is net zo heel goed uitpakt. Je show hier ik het heerschapmansje die vaart mooi eigen koers, wietsen. En het toch wel weer een mooie uitsluiting, hè, maar die met nummers 3, 4 of 5. Dus wat dat betreft 3, 4 of 5, 6. Dat bloeit een mooi gevecht. We zorgen dat boven in beeld de Go, de orenboeiling, liep te pakken. Die heeft het zelf weer op bakboord. Denk ik wietsen, maar die geregeerd nou ik hinnen. Ja, dat is echt interessant, hè, wat er nou gebeurt. En de verdeling is ik beter, hè? Maar de zeil, ja. De held vaart op stuurboord, de held vaart op bakboord. Ja. Ongeveer. Dus, en de meesten op dit moment op bakboord, dus dan zou je eigenlijk denken dat er weer wat van rugs komt. Ja, terwijl de Go toch weer omgrijpt. Dus die pakt toch de linker. Een kort grijpje. Ja. Arjen kennende kiest er wel vaak voor de aanval. Zo ken ik hem tenminste. Is ik altijd mooi om naar te zien dat je aanvallend zieler binnen. Maar ik denk dat Arjen voor het tweede plekje tekent. En dat zou gewoon geweldig wezen. Want dan dat jouwt een mooie boost in het klassement. En ik... een goed gevoel en dan smaakt het biertje wat lekkerder, hè jong? Ik denk dat Arjen en Wietse daarin qua type zielers wel een beetje vergelijkbaar binnen. Jawel. Ja, als er een kans komt om aan te vallen, altijd gretig naar meer. Druistig. En dan is dat op zich prima. Alleen nog, nou ja, we hebben het er al over aan, hè. Je hebt wel wat te verdedigen. Zeker dat je in de achterhoede ik wat zitten. Maar goed, ja, dus dat voorlopig... meer dan prima. Er zitten hier natuurlijk met een heleboel mensen naar de Sjen. En wat is het mooi dat er zulke jongens binnen. Absoluut. Die het avontuur ziet je en het welbekende geluk een kaas geven. Ja, maar dat is ook mooi en dat is prima. Dat moet ik wijzen. Maar hij doet het nou net aan. Hij pakt dezelfde route als een sterke hier. Nee, ik zoek inderdaad, als ik Arjen weer zoek lekker volgje. Want je hebt van niemand verder iets te duchten en in de wetenschap dat de sterkerken en de meesten daar aan boord ik net heel snatterig binnen zal die het risico ik kent helemaal op daarheen te gaan. Dus alles overwegend zoek ze sluit lekker aan. Zo is het. Kom hier dus op bakboord de grote pier, de Streetber, Jestemar en de grote Geert aan.
Ja, dat is een mooi gevechtje. Een plekje krijgen. En dan denk ik toch dat de geredigeerd wel voor de ruchter gaat. Want ik geloof nooit dat hij daar mij en Gijp ik nog een keer binnenkant boei pakken kan. Nee. Dus die is in principe die club van Trijen een beetje kwijt. Aan de andere kant gaat er wel een boei om waar er zelf wel een vrijheid heeft. En dat is nou even een mooi aspect van deze baan. Hè. Normaal is hij de sjaak, de buitenbocht. En nu hebben we dan een backup om die ruchter gate te piken. En de vrije klap in te draaien. En dan is maar krek wat die 3 oren doen. Ja, maar kan natuurlijk zo weer dat Jester maar weer de ruchten uitdwingt. Dus die ietsje binnenkant boeien naar ik denk een plakje treien dan. Ja. En dan gaan we natuurlijk uiteraard mij nog deze wedstrijd gaan en daarna nog maar 2 wedstrijden. Zo ik weer even naar een klassement. Dan zit er nog maar één skip tussen. De leider van de wedstrijd en Jester maar. Eigenlijk niet de geredigeerd en Jester maar eigenlijk tijdig om te tonnen. Dus wij zetten dan nog maar even de GG op 2 en de Jester maar op 4. Ik ben eigenlijk en dan komt de Strieber op 5. Dan hebben we de grote pier, die gaat ik voor de stuurboordboei. Die zal dan op 6 erachteraan komen. Hier show ik de boeirondingen. Je wil eigenlijk futten dadelijk in die andere lijn van die voorgangers zitten. Het liefst een beetje heger. Om futten dadelijk daarbij te komen. Terwijl we hier de Orenpoort joggen. De Grutte Geert en de Grutte Pier. En de wind die wordt een beetje, ja wat zou ik nou zeggen, ietsjes minder. Hij lumet wat? Lumet wat, ja. Je houdt maar een hele beetje deel, zou ik zeggen. Maar wij zitten hier in het studiootje, ik zal nog even naar buiten. Dan denk ik, ja, iets minder misschien. Maar temperatuur ben wel weer aangenaam, hè? Ja, lekker. Het is 24 plus, dus het is prima. Juist weer het 24 uit. Dus ik ben medium, maar in ieder geval. Zullen we eens even hier de ST. Die komt nog even bovenaan. Hier is wel weer een windje. Die heb ik wel wat rommer, hè? Ja. Dus die komt weer wat meer van rugs. Zullen naar de wimpelmees, kan je het heel mooi zien. Rader ook, heb moeite om de loer ervoor te houden. En die zit hier in die wienbaan, hè? Ja. Best even zien hoe mooi die ST hem heeft. Ik krijg hem echt heel rommer in. En in die rommelvlaag zit dus Mata weer aan de wien. Ja hoor. Ja, dus die rommelvlaag die jongens van de wien hebben, die hebben ze hier op bakboord aan de wien alweer. Ja. Je zag mooi hè, in dit shot, hè, de richting van de wimpel. En mijn dikke bries kan je de richting van de wimpel haast in de gaffel krijgen. Maar als het wat minder hut waait, dan vaar je ietsjes rommen erin. En met de schijnbare wien, dat is de wien met de snelheid erbij van het schip, die verdraait dan wat. Dus dan kan je in principe wat heger aansturen, maar je kent heel mooi chansa. En toch lijkt het wel dat het misschien nog wel een beetje heger kan. Ja. Ja, ik krijg dat de finish erin leidt, dus dan geef je langzaam op meidje voor het laatste stuk, Jens. Ja, en dan wordt het een schierig natuurlijk. Nou, de nummer 1 zal hem wel onderscheiden, maar dan wordt het voor het klassement een schierig wat Jester maar dit laatste raak dwang giet. Die kwam dus gelijk als plus-minus treden maar de geredigeerd om de onderboei. Ja. Het is voor hun wel heel belangrijk dat dat een het liefst een treden plakje wordt. Want de go zoals ze daar net mee pakken. Zou ik haast zeggen, maar ja, voorspellingen doen wij net. Dus stel dat Jester maar hier nog net rijden is, hoe dan, dan hebben we schade beperkt houden, dan is dat gewoon weer hartstikke netjes. Ja, keurig. En dat zou voor het klassement, laten we eerlijk wijzen, ik wel hartstikke leuk wijzen dat we er mooi om strijden kennen tot op de laatste dag. Ja. Maar onbedreigd aan kop. De jongens hebben echt even terug naar de start. Hè. Die kwam net eerst zo heel erg lekker fut. Onder op een line. In een beetje smargewien van de go. Maar kon hem toch redelijk op die het oerstekken en stuurboord. Daar een hele goede klap maken en vrij zielig kent. En uiteindelijk in het juiste windje weer
waar uw bakboord weer aansluiten kent. En toen zijn ze eigenlijk heel zuinig te varen en goed te varen, al redelijk gauw op een eerste plak. En dat heeft ze eigenlijk alleen maar uitgebouwd. En dat is juist gewoon dat zij in het momentum echt de goede dingen doen. De rustige keuzes, bloei ik rustig in wat ze doen en besjoggen. De keuzes voor welke gate, wie wat waar, is ik zeer goed te verdedigen. Dus wat dat betreft heel weinig op aan te merken. Ja, en je kent natuurlijk in dat hele Verdewiense rek, dat is het mooie met zijn op- en delbaan en mijn gate. In het laatste Verdewiense rek wat je dan varen, dan weet je eigenlijk al even hoe de wind daar leidt. En dan kan ik voor je plan meidje voor het laatste cruiserek. In dit geval bepaalt het voor de meesten om linksom te gaan, omdat die bakboordklap die is vrij gunstig. En je hebt zo je leidt koers op een finish. En nou, dat is dan dat is eigenlijk net de volle risico zit eraan. Dus dat is wordt te verdedigen. Je ziet dat heel duidelijk. Ja, de man die en vooral je misschien, ja, vooral je, die zitten er vrij relaxed bij. Ik werk al aan de benedenkant met deze afnemende winden. Dat betekent heel simpel al aan de lijkant van het schip zitten. En rust erin houden. En dan hij zei nog net iets heel 4 meter gaan, denk ik. Waar de rest van het veld nog wel een stukje te varen heeft. Sterker nog, de laatste die gaat nou ongeveer om de benedenboei, denk ik zowat. Ja. Dus daar zit toch wel een heel groot gat tussen. En als je voet binnen en het schipje rond, dan moet je alleen nog tussen aanhalingstekens even de goede keuzes maken hier en daar. Ja. Wat haast ik wel vrij wis is dat de Go op het tweede plekje uitkomt. Daar kunnen we haast voor nu gaan. Maar dan daarna wordt het interessant van de vrouwen die steeds wel met elkaar in de slag binnen. Het is bij de Grote Geert, de Grote Pier en Jestermar. Dat wordt natuurlijk interessant. En ja, voor de Jestermar is het natuurlijk zo het eigenlijk top wezen als ze bij de eerste draaien komen kon. Want dan hebben ze gewoon heel keurig dienen. Ze zijn rustig blauw. Ze zijn bij de eerste tonnenlijn ze zanden. Dus ze zijn langzaam naar voren schuttelen. En dat is ik wel een kracht als je voor het klassement varen. We hebben het zomaar met de risico krijg. Geen risico nemen. En toch, als je bij de eerste draaien komt, nou dan pet je voor de man. Dit wordt nou wel interessant. Strijdberg krijgt hier het vakje wat naar binnen, maar Strijdberg mijner net draaien, want Jestermar leidt er boven op bakboord. Maar we zullen toch echt wel dat ze meer wat minder krijgen. Dus hoe graag je het wollen zoen, ze met een wachtje. En dan is Jestermar op dit moment ik weer qua positie gewoon heel goed. Want je ligt op bakboord, je hebt de macht over het schip onder je. Strijdberg kan prima draaien, maar dan moet ze erachterlangs. Nou ja, mocht dat gebeuren, dan zal Jestermar ik derde macht weer hebben om hem mooi boven te draaien. Maar goed, dat is voor later. We zullen in ieder geval dat de sterke Jerke in ieder geval bijna bij de finish aankomt. De zoek gaat vol van bijna. Maar dat veske hebben we. Nee, veske? Nee, veske. Deze zijn maar amper jet. Nou jongen, daar gaan ze. Tik maar op het dekkie. Ja, dat is mooi. En incasseren dat eerste plekje. Hey! Ja. Ah, dit is mooi. Dit is mooi. Je doet hele goede zaken, Joert. Zonder trammeland, nooit in de positie zittend, waar gedoe bij wie. Dus ja, hartstikke beste notering. Prima. Van harte lokwinske vanuit huis. Ja. Strakke pad. Weinig goed te melden wat mij betreft. En dan is de nummer 2 is eigenlijk nog wel lieke mooi. Dan gaan we even naar een klassementje op, want waar is toen de Go in het klassement? Go stiet in het klassement, even stiet op de jongende plek. Dus die doet goede zaken. Die heeft nou een 15, een 10, een 7, een 6 en nou een 2. Dus die wordt morgen waarschijnlijk in. Dus die heeft een prachtig mooie oplopende reeks. Dus dat is prachtig voor het jonge team van Arjen. Hartstikke leuk. En dan kun je
toch ik wil spreken dat die gewoon hier wel redelijk goed de onderste region bijklimmen, hè? Definitief. Zo is het, ja. Dus dat is jou ik wel een stukje rust. En dan komt samen tegen, zeer interessant, wordt even het gevecht van de Strieber met de Jestermaar. Ik ben zeer benieuwd hoe dat leidt en hoe dat laatste stukje gaat. Maar dat zal de basis zijn. Eerst Arjen zien momentum fijn. Voortje erachter, dat jouwt al een prima gevoel, want dan weet je dat je net even vijfje nog nee, als je de reis sluit, dan ben je er net. Dan ben je net thuis. Als je wint, heb je vrienden. Ja. Weet ik een beetje mij mag Jens. Wie prachtig. Ja, dat is toch wel leuk. Knikje in de scoort. Speeltjes die ik... Vies het er wel goed op staan? zin is die er mooi op. Ja. Ik vind er net heel veel verstaan van, maar het egent mooi. Nou, dat is mooi. Ik heb een jonge enthousiaste ploeg. Hè, die, gretig, ja. Die wollen ik altijd graag. En natuurlijk van het winter ik het skip op elkaar aan Zo en correct verbouwd is het. en Ja. lichter maken. En daar is ik juist, eigenlijk is het wel heel grappig dat ze de wens wie eigenlijk om mij wat lichter waar, wat beter mij te komen. Nou ben je promoveerd. Kijk aan. En dan wil je hier even zo goed kan twaallen. Lekker hoor. Dus dat zal voor hun ik een hoop blijdschap opleveren. Kan ik me zo voorstellen. Kun je toch zien, hè? Hoeveel tiert eigenlijk dus de sterke jerker er nog vast zit. Ja. Dat is toch wel minuten. Absoluut. Maar ik denk dat de tiert van de Go ten opzichte van de rest ik wel weer redelijk wat is. Ja. Dus daarin creëert dat toch zijn afstand wel. Prachtig shot uit de lucht. Kijk, zien dat ze toch wel snelheid hebben. En dan vaart er mooi tussen de lijnen van de gele tonnen en het finishskip hieronder in beeld. En dan wachten we op het kanon. Kou het eens even. Ja, maar even kou, Jari. Ja, dat wist wat worden. Kom goed. Ja, hoppakee. Ja, mooi. Ja. Broek en Jouke achterop. Suske Ilse voorop. Ja, familieskip ik, hè? Dit hier begint het met de familie aan, zei hij. Nou ja, dat heb even geleend hebben we even in de brasserie even zitten. Ik heb er nou eens even op praten. Want toen hebben ze onderling wel even wat leuke dingen naar elkaar uitsprutsen. Nou, ik weet dat het er alle keer met de meisje hebt, maar voor jou hebben ze elkaar in ieder geval goed begrepen. Leuk. Zou het zeer interessant wezen met de Strieber en dwarf. Je bent ze al, ja. Nou, het is al, het verhaal is helder. Kat in het welbekende bakkie. Ja, hier is niks meer gebeuren. Dan hebben ze hem toch aardig heen opgehouden kent, hè? Eerst maar. Ja. Dan had het hem keurig vaart hem naar het tweede plekje daar. Nee, doe maar hier, doe maar hier. En dat is super wichtig voor het klassement. Strijd begrijp ik nog een keer min ik, maar Sjen. Ja. Met nog een heel eind sturen. Dat betekent indirect ik dat Jester maar nog een heel eindje heger ken. Ja, hier komen ze al aan. Nou, man, zal ik blij zijn. Als de eerste bovenboeier zo aan boven komen, dan kun je de handjes dichtknijpen bij het derde plakje, joh, denk ik. En ik zorg even naar het klassement. Die eerste maar had als minste plak een fjouwer. Ja. Kijk aan. Dus die had nou een 2, een fjouwer, een 1, een 3 en een 3. Nee, je wordt hier naar futstrepen. Dus die hadden 1, 2, 3 uur. Dat is jorgen punten. En de sterke jerke houdt oer 1, 2, 1. Dat is dus 6 punten. Dus het is 6 en even de 0,0 is er even nou rekening, maar dat zit ongeveer 2 punten verschil tussen. Dus dat is... dat is het onderlinge gat. Ja, het zit mooi dichtbij elkaar. Ja, dan krijgen we nog 2 dagen lemmer, maar wat meer wien? Voorspellingen een beetje uitkomen wel wat meer wien. Het gaat net het waaien, absoluut net, wees niet bang. Maar even hoeven we er aan het in, had de voorspellingen al wat uitkomen, maar wel ietsje meer wien. Nou ja, dan is maar correct weer even wie daar het beste mee omgeeft. Ja, ik voor de Strieber dat dit wel lekker smakketje, want die hebben natuurlijk een 10, een 12, een 3 en een 11.
Nou, daar komt nog haast een fjouwer bij, waarschijnlijk. Dus dat vind ik best genoeg. Windje kijkt toch wel een beetje in. Ja, ik denk, na alle gedachten en de voorspellingen die de Joert winnen, dat we de hand techkniepen maken, dat we hier gewoon volledig op schema alle klassen dwangkant hebben. Zeker. Want dat ziet er... Zo zeggen het er net zo uit, hè? zeggen het er in eerste instantie zeker vanmorgen net niet uit. De voorspellingen joegen ik net aan dat er een hele hoop wien bij komt zoeken. Dus dat... Zo, dat is het weer mee. Trainen. Hartstikke idee. Handje klap. Lekker gedaan. Ja, gezond net rijden. Dat is meer dan prima. Gebroeders Stadema, Geerle en Douwe. Mijn adviseur Tammo op het achterdek. Prachtig mooi. Vader al jaren ben ik als kampioen geweest. Dus dat is altijd een geduchte concurrent in de A-klasse. Zo had het gewoon vol, hè? Nou net een minder wedstrijd ziet. Ik ben net een mindere. Zul je links in beeld de ST nog aankomen? Die had het beste haal maken. Die had een knappe trap op het gaspedaal nog jong op de lijst. Ja. Want dan hebben we hier de Strieber op Fjouwer. Fjouwer. En dan is die ST, die komt van de jongeren misschien een achtste plakje oud. Dat is niet gek. Dan ben ik benieuwd waar de geredigeerd is. Ja, de geredigeerd had de stuurboord gepakt. Ja. De geredigeerd leidt redden. Gewoon hij stagelijk maar de eerste maar om deze man die heeft nog een gouden haaldien. Ja. Ik denk dat de voest ik wel even nog heel doordraait. Just de vlag op het finish heb ik echt hoe goed er op bakboord is. Ja. Dus je de papier op de achtergrond. Je hebt een klein moment te kennen. Nee, maar wel boven die beeld nacht denk ik. Genaaid jongens, jij de bal. Ja. Oké. Keurig. Vierde plekje voor de vrouwen Jantje. Dat is net gek. Die telt mee. Zeker als je joggen wij line hebben in deze wedstrijd. En ja, dat, ze komen meer op een jongende plek bij ze wij komen. Nou, dan doe je het heel best, mijn vierde plekje. Meer dan keurig. We hebben de Grote Pier, denk ik. Dat is de Grote Pier de volgende. De Grote Pier. Zal ik blij wezen, mijn zesde plekje, denk ik. Ja. Maar je dacht, ik wil een beetje liever wat meer wien hebben, denk ik. Die zo'n in het klassement. Dat wordt gewoon keurig, hè? Ja. Die hebben een 4, een 11, een 8 en een 10. Nou, er komt nog een zesde plekje bij. Dus dat is een mooie reeks. Ik kan de man maar tevreden mee wezen. Ja. Kijk maar verder. Dan komt hier uw herren indraaien. Ja. Dan is de vraag, komt er eventueel nog iemand van de orenkant? Of is herren de eerste? En altijd zo is, doet het verdikken toch ik wel weer heel goed. Ja, eerste ronding weer de zesde, toen zesde, toen achtste en over hier pakt naar het zesde plekje. En dan is de grote vraag natuurlijk, waar bloeit de geredigeerd? Zit er nog een bier? Ja, het is zo. Misschien niet eentje, ben ik haast. Doort wel. Maar het hopen van net. Kuilen. Goed zo. Hier, die jonge Jasper. Hey. Hey. Die komt van het fietje de plakau. Ja. Jongens. Nou, zet de camera ook maar op. Wat is hier gebeurd? Ik denk dat uw vrouwtje hier... Maar... Dat klinkt nu dekwijs staan daar. Maar dat even van fietje in een... Voor mijn protestvlagen erin trouwens. Zo wij in het stuurboordwand. Hier komen ze aan. Oh ja, van fietje nog even... Ja. Wat verdikkie. Dat is toch hoor. Dat is Chris. En dan bloeit de vraag eigenlijk voor Steen. Waar is dan de geredigeerd? Want nou zullen we de raderhoekje komen. Zo'n wij me mist, hè? Nou, dan mist uw lijst links in beeld, Mr. Mick. Nee, want ik zeg maar track en trace wel. Ik denk dat er links in beeld komt direct. Oei. Hij komt links in beeld direct. De raderhoek leidt toch aardig in de achterijn.
is het toch ik terug in de frommelen. Klopt. Dan is dat dan nog wel het hier en nog gebeurd. In het laatste stukje richting finish. Ja. Zinnig. Nou, dit is, ja. Hier komt Sietse Broers, maar ik nog in beeld. Die zal hem nog net heljen. Nou, mijn opzitter misschien. Dan heb ik nog een geredigeerd net in beeld. Want je komt de redbad ik al aan. Oh, jongens. We hebben een hele lange opsnitter voor Sietse. En let op, hij mij net door de wien. Let het skipje maar scharrelen. Hij zielt in de wien, hè, nou. Het hem gewoon in de midden. Ja, wat slim is, jouwt hem haast hem. En hier onder in beeld komt de geredigeerd. Ja. Oh, die is nog 12 kwijtrekken hier, ik nog. Dus die wordt hier haast misschien wel trekje in de nacht, 12e. Vakbak, hier wel. De redbad, ik al aardig opklommen. Oh, jongens. Nu hebben we het krikketje. Nou wel weer. Dit lijkt bij de redbad eerst. Dan Ora et Labora en dan de geredigeerd. Dan hebben we op 12. 12, ja. Godverdikkie. Ja, dat is jammer, hè. Godverdikkie, jongens, jeetje. Dan lig je dus derde, vierde. Ja, joh. En dan kom je er, mijn trekje in de plak, kom je van de Marrouw. En dat zie je hier ik wel wat. Dit is, Ja, Sunnegansum heeg. ik ben Joerenpunt. En de Makkabers, jongens, die bent toch ik weer oudzakken? Ik ben oudzakken, ja. Trek je in de plak. Nou, dan in het zien die er staan hier, die bloeit dus staan, want dan wordt het trekje met zijn trek voorlopig. Hier een 11. Een 11, ja. excuus. Kleine correctie. Ja. En dan hebben we daar de Ute Street. Dit weer de Makkabers. Ja. Ja, show je maar weer, hè. Zo'n wedstrijd, het altijd zijn verhaal. En nou, het verhaal van de geredigeerd is natuurlijk een lijn wat door dit hele wedstrijd in zit. Gegokt en verloren. Ja. Maar, dat is altijd lastig, hè? Zulks, want je ben ik benijd wat de gedachten bezig zijn, hè? Hier hebben we de Ute-Street dus. En dan komen hier de laatste 2 aan. En dan zullen we een beetje mee gangen, denk ik. Ja. Dan hebben we toch een bijzondere pot aan. Met een hoop wisselingen. En dat, nou ja, we verzijn het al even dat met op een delbaan met een gate onderin, dat in principe ik de ingrediënten wil binnen om er een prachtige pot van te maken. Maar dat we dan zoveel verschoningen en net de aantal verschoningen, maar de aantal plakken ik nog zo verrooien dat hierbij in het laatste deel ik net verwachtte. Maar als positieve opstekker de ST en de jonge Jasper toch wel, bij die nog wij kan binnen. Ja, die binnen runners-up in de laatste rak. En we hebben... En de omgekeerde volgorde is toch de geredigeerd. Ja, iets minder mate makkelijk. Het lijkt op het zien op een gegeven moment. Is toch weer waarom zeg ik een trekje in de plak. Dus, genoeg om over na te praten. Wij, bruggetje. In dit zo lekkere fijne smoekenhakje sluiten wij hem hier eerst houden. Maar we hebben nog even door met elkaar. Meestal onchance. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman.
Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel.
The way she handles both at high and low speeds. And the way she makes you feel when you're out on the water. Having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Klap hoor. De tweede dijoewinning voor de sterke Jerken. Mooi skipper Pieter Gillestjoker en zijn bemanning. Het commentaar komt van Jaap en Jens Jongsma. En die zitten we naast me. Heren, mooi dat jullie weer even lekker in de boetelof zitten. Heerlijk. Ja. Alle heren, lekker. Ja, hoor. Ja, heerlijk. Jaap, je bent heel enthousiast door deze wedstrijd. Hè? Waarom? Nou, Faam, dat zal ik je vertellen. We hebben een mooie wedstrijd gekend. Prachtig waar, maar dat is net het belangrijkste. Het was een wedstrijd voor de tactische manoeuvres. En er wie natuurlijk voet al bij de start, wie er in te betiert. Een van de meesten die in het kop van het klassement stond, de Bakkemers. Dus die in bordje nummer 10 seren die staan. Ja, die moesten verder waarom. En voor de rest wie het toch wel redelijk verschil in boerrondingen. Hè? Dus er zit een boel spanning in de wedstrijd. Ja, waaronder bij Jeste Mar. Want die line in het begin, nou, net helemaal goed erbij. Maar die hebben we helemaal bijzield. Ja, die begonnen bij een zo'n plekje. De eerste boerronding, als ik me dat goed herinner je. En die hebben gewoon, was het heel mooie schenkkoers, die ziel in belang van het klassement. Die door goede dingen, maar die nemen absoluut geen risico. En als ze kiele er langs komen, dan kozen ze het paard om er achterlangs op safe en pak de punten net, de strafpunten in dit geval. Dus door de goede dingen. En dat lees je dan ik in zo'n wedstrijd weer waarom. En dat vind ik mooi om te zien hoe die jongens dat doen. Ja, dat ben zelf ik adviseur. Is dat ik een manier van zielen, want ben ik, want die door gewoon de ongeval, of die nemen wel wat meer risico. Is dat een goede tactiek om die wat meer uit de wei te gaan, die situaties? Ja, nou ja, zoals je een protest krijgt en je verliest dat, dan zeg je een zandje punten. Heb je alle minder steen, bijvoorbeeld in het geval van de Makkemers die in een 11e, stel dat die Saïds ook komen zoeken, ja, dan telt voor die 11 mei. Dus je moet er steeds voor het klassement in de achterrollen houden en dat bepaalt ik word de strategie aan boord. Dus je moet de kans nou wegen, maar ook de risico's. Ja, Jens, als we even naar de scootjes zeggen die al je maaien, er binnen een paar die er misschien wat meer achter ons hielden, maar nou wat meer in het voorrein te vinden. Ja, dat is sowieso de hele wedstrijd, de wisselingen wel heel leuk. Hè? We hebben de jonge Jasper helemaal achterin zien. Tot de laatste benedenboei nog. Ik geloof 14, 15. Ja, die skarrelt dan weer op naar een plakje van zo'n 8. Ja, ze in de wisseling geregeerd gingen om. Die lijp ik in mijn tweede, vierde, die wordt dan een plakje of 12. Ja, dat is juist, en dat is het leuke met zo'n baan. Daarom ben ik al een beetje aan het juichen dat die baankeuze erin komt. Dat ik, oh yes, dit wordt leuk. We hebben de Lietse aaien voor ik al. Ja, dan hebben we toen de Oppendelbaan en Gate. Ja, en het is juist gewoon dat het veel dichter bij elkaar bloeit. Dat er keuzes binnen, altijd keuzes binnen. En dan is de vraag wie de beste keuzes maakt. Ja. Want wat die Wietse Heerskop van de Gruttegeert net goed? Nou, dat is altijd lastig om te oordelen dat iets wel of net goed gaat. Alleen nog feitelijk, in het verslag er ik al even hoor. Zij hebben een hele hoop punten al. En ze is op een gegeven moment treden. En ze kiezen eigenlijk 2 keer voor de Ruchtergate. Waarin het risico leidt. Je gaat er bij fut, je vallen aan. Ja, je ken ik ze kniep in handjes dicht. Maar treden 4 en we misschien als ik je 4e of 6e. En dat is altijd makkelijk achterhouden. Maar nou geen sec vol punten. Nog weer een keer erbij. En dat vond ik wel mooi aan de Go. Die kon gewoon mooi achter sterke jerk aan. Prima. En ik kniep de handjes maar dicht. Je bent waarde. Prachtig. En dat is wel
een overweging die mij wel eens een paar keer opvoelt. Dat ik, jongens, ja, bloeide maar mooi. In principe de eerste, die zocht het goed. En dan is het net erg om er een keer achteraan te gaan. Ja, een hele oren. Maar dat is altijd makkelijker te zijn. Ja. En je wil er misschien ik wel wat oors proberen om er juist net achterom te zien. Maar... Dat kan, alleen nog dan is het nog altijd een keuze had je om die rug te poort te gaan om een wat kwartenslagje van te maken. Ze hebben nou eigenlijk 2 keer zo goed als maken. Dus je kiest eigenlijk finaal de oren hoek in. Ja, en dat op deze manier voor hun zo matig uitpakt, ja, dan is het wel iets om moeilijk denk ik. Ja. Wie de verrassing dat Arjen de Jong mooi de Grietje Obus het tweede plakje zielde? Het is wel nieuwsgierig. Ze hebben van het winter het skip ik helemaal op een kop gehad. Mij als doelstelling, ik en een lichter maken, mij als doelstelling om met dit waar, ze mochten altijd wel graag wat winnen, om met dit waar wat makkelijker mij te kennen. Nou ja, dan is het voor hun natuurlijk wel heel leuk om te zien dat je het en bijhouden en gewoon heel goed onder controle houden kennen. Want erop achter wat je op je jagen, dat ben ik het tenminste. Dat hebben ze er gewoon heel knap achterhouden. Dus dat enigszins verrassend. Aan de andere kant vond ik Lemmer Hoy, toen de eerste keer dat ze zielden wie het maar licht waren, ik al vrij aardig. Wien ze zelf ook positief hoor. Dus ik denk voor hun een hele mooie bevestiging. Ja. Juster wie Herhoog Hiemster, maar de Emanuel eerste. Waar wie die te vinden? Die is Sanderwen uit mijn holle. En dat is wel meer dan prima. Ik denk als je promoveren dat je als doelstelling in principe hebben leven zorgen dat we erin bloeien. En dat die man elke keer een plakje 4, 6, 7, 8 zielen kennen. Ja, dan ik denk dat die een mooie weekend heeft. Ja. Dat die heel tevreden bent. Absoluut, ja. absoluut. Ja, binnen die nog vierde dingen die het opvond. Bijvoorbeeld als ik even bijvoorbeeld een vrouwtje Oorzinga denk, Juster Twadde. Die zei goed mooi uit. Nou, zij wie wisselend, hè? Want zij in het begin van de wedstrijd zit ze redelijk achterin. 12 tredje, hebben wij genoteerd. Ja. Toen hebben wij een stukje net helemaal beeldval gekend wat zij ding. Maar het eindschot van hun wie eigenlijk heel goed. Want ze kwamen volgens mij, als me meer willen helpen, een stuk of zo'n 8 binnen. Dus dan doe je wel weer goede zaken. Hè? En ze hebben natuurlijk al een disc staan. Zien 2 seizen. Dus wat dat betreft kan deze telt wel mij. Hè? Dus dat wie een runner-up. En we hebben runners down, dan hebben we dat krijgen we aan. En dus ziet toch wel steeds wat wisseling in de strijd. En wat Jens al refereerde, dat komt voor een groot deel voor die op- en delbaan. Hè? Dat is zowel aan de wien, maar ik vooral verder wien, binnen een heleboel positiewisselingen. En daarom leent die baan zich daar zo goed voor. En daarom ik zo vrolijk in het begin krijg van het interview. Hè? Dat snap je toch? Ja, die op- en delbaan, daar ben we helemaal fan van. Ja. Die mij de elke dag wel in, altijd ken. Ja, en die moet er ook goed inlezen, nevens mij, hè? Wel mooi voor de wien. Het mooiste is, als je dat verder Wiense rak dan even in de overview van de drone joggen, dan zou het eigenlijk mooi zijn dat de helft van de skip moet bakboord varen en de helft op stuurboord. Nou, dan leidt het er perfect in. Als ze alle keer het zeil op stuurboord hebben, nou, dan leidt het wat scheef in. Maar nogmaals, dat is geen kritiek op de organisatie en op het wedstrijdcomité, want lees maar eens een goede baan in met dit grillige waar. Hebben we het alle keer, de wien komt van rust, van links. Dus chapeau maar ik wil eens even zijn worden voor de hele organisatie. Ik op wedstrijd technisch gebied. En zo lezen de baan zodanig in dat we het nou herkennen hoe de verschillen in het peloton. Ja. Nou, dat is een compliment voor de organisatie. Ja, dikke ploem. Zo is het. Ja. En nog even over dat hij er goed voor de wien inleidt. Als hij er net krijgt goed voor de wien inleidt, dan is de linker of rechterkant makkelijker om te kiezen. Is dat dan een voordeel voor de ene tonnen of maakt het dat dan net zo vol uit? Dat is een onderdeel ervan. Alleen nog wat je varen vaak een beetje onder een hoek verder wien. Dus je varen vaak net helemaal plat voor het lekken. Dus als je futgijpen kennen van naar links of naar rechts, dan giet het veld wat meer uppenkunder. En dan krijg je meer spelelementen erin, omdat ze toch wel op een gegeven moment al diezelfde boeit daar weer ommutten. Dus dan heb je meer spreiding in dat stukje. En dat maakt het wel wat spannender, zeg maar. Ja. Nou, wie Jimte Koopmans hier van de Moon, skipper van de deviatie. En die zei, mijn doel is eigenlijk handhaven. Ik moet net bij die onderste treien komen dat ik degradeer. Hij is die doel nog veilig. Hoe liep het dat nou de wedstrijd die we van Middenzield hebben? Daar valt een hele beetje mee, maar de K zit er redelijk achterin. Gruttegeert zit weer redelijk achterin. De Uterstriet zit ik weer redelijk achterin. Dat zijn eigenlijk wel de treien die denk ik de meeste punten hebben. En
Nou ja, het moet eigenlijk wel zo wezen dat je wil proberen vrij te zielen nog in de laatste 2 dagen. Hè? Dat je gewoon je dingen wil doen en dat je dat degradatiespook, raar wordt, maar dat je dat net te volle in tussen de eeren hebben. Hè? En want dat giet oude leiden en doe vooral je ding en concentreer je op de wien en op je ploeg en op het schip. En laat dat oren maar even varen en probeer nog een goede uitslag daar tussen te proppen en dat kan je krek even helpen misschien. Ja, een beetje zoals het staat gelen, misschien je het zielde dan. Ja, keurig, ja. Ja. Kunnen we al even zien naar het klassement? Misschien net helemaal. Ik snap dat je hem die net direct paraat hebben. Maar misschien een top 3. Je mag de telefoon er echt wel even bij pakken, Oors. Maar even... We doet u te hollen, zei Jens. Super, hartstikke mooi. Jens, wie zit erin? Ja, ik denk een sterke Jerke. Goed zo, ik rek je deze goeie. Ja. Ja, en dan denk ik op 12, denk ik het Dwarp Jestemar. Door ik dan wel mijn enige zekerheid te zitten. En ik denk dat Tredde, mijn oudtrek, misschien wel de vrouw Jantje stiert. Want die had 2 treddeplakjes, 2 keer Jochen, waarvan er 1 uitvalt. En er weer nou nog 4. Dus dat denk ik. Of de Makemers, denk ik. Dus het om 2 plakjes zal wel tussen de ST en de Makemers gaan. Maar de eerste 2, om te komen op die vraag, de sterke Jerke heeft als minstens een 5. Die kennen van oude het oude. De Jestemar heeft als minstens een 4, uitermate knap. Die kennen ook nog steeds oude. Dus straks, stel dat ze zo lang bij me kunnen bloeien, dan wordt het daar een 1-op-1 gevecht in de laatste wedstrijd op Lemmer. Dan kan je nog wat oren tactische dingetjes uithalen. Dus dat zullen we zien. Maar zo leidt het ervoor, zo'n beetje. Ja, want voor de wedstrijd die we hier ze hetzelfde aantal punten, Jestemar en de sterke Jerke. Dat ken ik zou wijzen nog op de finale dag. Maar dan wint degene die het... Nou, degene met de meeste eentjes, dacht ik. Is het zo. En als dat gelijk is, dan telt volgens mij de laatste wedstrijd. Wie dan voor de ene of voor de woorden zit. Ja. Nou, zo 4 is dan net. En ik denk dat het een duidelijke uitslag wordt. Tenminste, dat is toch het vaakst onder hoorn. Maar we wachten het gewoon. We hopen het zo wel spannend werden. Leuk wijs voor een keer, hè? Absoluut. Ja. Heel spannend. We wachten het al. Dankjewel voor je commentaar en voor de nijbeschorging, Jaap en Jens Jongsma. Dit weer de wedstrijd bij Ichtenbregen op de Tjoekemar. Morgen ben we er weer en dan ben we op de Lemmer. En dan? IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug. Hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.